Goedemiddag, van harte welkom vanuit het Heidenskip voor deel 2 van de NWM, de 34e editie van dit bijzondere kampioenschap. Ja, het verhaal is duidelijk. Juster ben we eruit rijnd in de ren van de dag. Dat betekent dat de kwalificatie net aanmaken worden koer. En dat er dus echt geen finale leert worden koer. Nou, de organisatie had besloten om het juster aan te breken in de hoop dat we het goed weer oppakken kunnen. En voorlopig, Hendrik Murk-Haanstra, lijkt het erop dat het een goede karwest is, hè? Ja, voorlopig wel. Ik bedoel, het schijnt in de rest van Nederland qua waar een behoorlijke puinhoop te wezen. Maar hier in het Heidenskip ja, lezen we precies in het hart van die depressie. En is het op dit moment gewoon prima leppenswaar. Dus temperatuur is oké. Het waait net al te hut op dit stuit. Dus nee, wat dat betreft lijkt het op dit moment een verstandige kar. Ja. En dat houdt dus in dat we eigenlijk verder gaan, maar we hebben juist er enige binnen. En dat is namelijk de kwalificatie. En dat betekent dat we straks op de middelste batten nog 1 sprong in de categorie jongens krijgen. Timo van der Knaap is dat. Die had hem nog net kwalificeerd. Maar ja, als hij over de 16 meter springt, dan gaat hij mee naar de finale. Bij de senioren pakken we het straks op met Rutger Piersma en Sander van Vliet in de E-groep. Dan komt er vervolgens nog een F-groep, een H-groep en een G-groep van de senioren. De complete junioren B en C komen nog in actie. De top vrouwen D, E en F ook nog. Wij nemen jou wel mee er toch in. Het doel is dat we na die kwalificatieronde, als duidelijk wordt wat de limieten leert, zo gauw mogelijk terugschakelen naar de finale. Ja, dat is natuurlijk een beetje afhankelijk van wat doet het waar, maar ook hoe snel kwalificeren ze hun, want die finales zullen dan op zijn betietst een oerstrijden beginnen, maar ja, dat kan ik wel jou verjouwen worden, hè? Ja, dat heeft te krijgen een mooi limiet springen. Door ze dat in de eerste sprong, dan hoeft het er nou sprong 2 en 3 net een uitzien. Nou, dat scheelt dan al per lepper al gauw 2 keer 3 minuten. En ja, heeft ze 3 sprongen nodig om die limiet eventueel te halen of net, dan heeft ze dus wel 3 sprongen nodig en dan kost het meer tijd. Ja. Dus ja, dat moeten we afwachten. En uiteindelijk in de ketting zo sterk als de zwakste schakel. En precies het dus ik, welke scores het wordt het straks het langst, hè? Ja. En dat liep het mij, op dit stuit het budget, denk ik dat dat de middelste batten wordt. Maar goed, dat moeten we maar beginnen. Ja. Dus laten we hopen dat er snel limieten hebt worden. Dan kunnen we vlot terug, want ja, we willen natuurlijk dan uit het klapstuk de finale. Ja, want dan is het, dan wordt het een tour, want zonder finale kan het net niet heel het kampioenschap worden. Nee. Dan hebben we geen winnaars. Dan heb ik geen winnaar. En dat zou voor de eerste 24 jaar wezen, altijd Safir komen mocht. Dan hebben we er net vanuit gaan. Het is volgens mij de 3e keer dat het op Snij. Vorige keer op Snij weer alleen de finale. Toen we dus de voorrondes worstlagen op Sneun. Nou, dat is juist dus gedeeltelijk slagen. En de laatste keer weer 2000 Santjem. Toen weer het overigens wel op de Snijtermidje een fantastische finale. Ja. Dus wat dat betreft hebben wij hoop. Het hoeft net een nadeel te wezen. Maar nee, het hoeft geen nadeel te wezen, Frederik. Nou, dus die traaien leppers klaar. Dit is Femke Brouwer. Bij de vrouwen. Op de middelste batten dus Timo van der Knaap. Ik denk dat die als eerste gaat. Ja, Timo gaat in die had nog 1 sprong. Ja, en hij is natuurlijk wel een jongen die in potentie erbij heeft. Maar hij had klauwen. Ja. En nou, hij komt ongeveer op hoogte van dat gele balsje. En dan maak je 8 junioren mee. 8 jongens, hè? 8 jongens, sorry, 8 jongens. Ja, ik moet het ook goed zeggen. En ik denk dat het wel eens genoeg wezen kan om mij te gaan. Nou, Rutger Piersma bij de topklassers. Hij heeft nog 1 sprongen, die maakt naar de 18,5 meter en dat redt er net. Nee. En dan hebben we voor de Femke Brouwer. In haar eerste sprong. En die komt een heel eind de goede richting in. Dus Femke Brouwer, die ken je wel eens goede zaken doen in de categorie vrouwen. Maar ik vrees met grote vrezen voor Rutger Piersma, want ja, hij zuurt het zelf ook wel. Ja, dan ga je er de hele nacht extra hoorn om je te reden op die 1 sprong. Maar dit weer net wat er in gedachten hier. Nee, limiet van 18,5 meter en dat het er net helle. Zo simpel is het. Dus dat wordt voor Rutger waarschijnlijk geen finale. Jammer. Voor hem. Maar ja. De wetten van de sport en zit nog een keer die NWM in elkaar. Echt voor de sport, want ja, het is natuurlijk wel een jongen die 20,5 meter lepen kan.
klopt dus een bus. Dus die hier wel Sjenwold. Ja. Nee, Maar 1680 wordt het voor Rutger Piersma. En dat is duidelijk eerste man. ja, en de 50-64 van Timo van der Knaap is natuurlijk net de limiet van 16 meter. Maar daar hien zich nog maar 6 jongens pleetst. En dan komen er de heegste 50 meter noteringen bij. Of nog maar 4 jongens eigenlijk, want Harmen Boogaard had hem uit principiële overwegingen aanmelden voor die finale van Polstok Boen Holland. Dus dan zou dat best eens genoeg wezen kennen. Dat zullen we straks even rustig uitzieken. En wij gaan er dus vanuit dat Timo van der Knaap straks de finale liepen mooi. Ja, hier zien we de scoreborden. Dit eerste boord, die 14.05, die is van Femke Brouwer. Nou, de vrouwelijke matte officieel 50 meter helje. Ja. Maar, nogmaals, het is haar eerste sprong, Joert. En dan is 40 meter een prima begin. Nou, dan gaan we over naar de categorie junioren. En dan komen we bij Arend Veenstra. En de junioren met Santje meter helje. En dat helpt Arend net in deze eerste sprong. Had wat een neuwer seizoen. Rekker zwaar blesseerd aan de pols. Er zit ik een groot stuk ijs erin. Dat blijft er ook in zitten voorlopig. Maar hij had het liepen weer wat oppikt in de tweede, derde klasse. Zet weer wat afstandjes del. Ja, en waar weet. Misschien had er een goede dag en kende die Santje meter helje. Femke Rispens bij de vrouwen. Oeh, die had een stok krek te vier staan. Ja, Want ja, dat is ik de dame die dit hier een van haar betere seizoen draait. Na persoonlijk record in Boetenpost notabene. Oer de 16 meter, nou dan moet je wel wat kennen. ja nee, ja, outsijdster. Zeker, zeker. En daar is Sander van Vliet. Sander van Vliet, die gaat echt als een raket naar de andere kant. En ook die kennen we dus troostreekje. Red het net op. De man van Polstokvereniging Polsbroekerdam. Ken haast een plakje ziekje op een bult. Ja. Nou, Nou. Gerrit Wienstrijder, ik weer. Uw vliegende oven daar op een beul. Prachtig dat die Ken haast een bakje koffie bestellen. Ja, dat is al 24 jaar, dat is mooi. Fenomeen. Absoluut. Kam je ook wel eens Mr. Bean om erin te zien? Ja, ja, nee, dat is eigenlijk een beetje zijn bijnaam hier in het Heidenschip. Mr. Bean. Dat die er inderdaad perfect. Ja, Als je het net nee. wist, dan denk je, hé. Dat is hem. Ja. Nou, de eerste bestellingen drippen al wat binnen. Zat je zeggen, is er hier en daar nog wel een plakje vrij op een bult, dus hajo, je hoort net alle volle te doen. Zo zei de riet deze kant even uit en kom erbij. Zeker, het is niet weekend, de hele weekend nog. Dit is alleen nog vanmiddag, dus ik zou zeggen, op naar het Heidenschip. Want het wordt hier vanmiddag een groot spektakel straks in die NOM finale. Nou, dan denk je misschien, hé, die komt weer bekend voor. Dat ken klapje. Want op de NWM komen ook een protte oud leppers weer in actie. Dit is Bart Helmholt. Dat is net de eerste de beste. Sterker nog, er is net één van alle leppers die erin slagen is om op dit NWM zo'n keer als winnaar op te treden. 2 keer als junior, 5 keer als senior. Dus hij had hier echt wel wat delzet. Ongelooflijk, hè? En het is natuurlijk een man die dit hier en daar al wat meer wedstrijdjes delzet had. En in Burgum zomaar even in de voorronde 81 noteerde. Ja. Nou, als er dat je doet, Nee, dan is het wel mooi, hè? dan ben je ten eerste finalist. En Ja. ten tweede, wat ken er dan nog in de Ja, finale? nee, maar Bart wist het echt nooit. Krijgt wel een week vakantie gewoon, dus lekker uitrusten. We zullen eerst in bij Auke en Jan Jille daar bij de junioren. En die had een wat merkwaardige dribbel. Maar ik naar die Santje meter, nee, die gaat nog de hut hoor. Maar hij had dit hier enorm progressie maken. Je hebt hier de vorige wedstrijd in het Heidenskip een PR van oerde jongetje meter. Ja, nee. En koerde net eerst mee naar de finale. Bart Helmholt. Ja, Oeh, Bart ja Helmholt. die giet je, hè, die giet. Maar Bart gaat giet. er direct op, Bart Helmholt. Dit is toch weer een Schitterend! Bart Helmholt. Hier sprongje en fotkleer. Ja, dit is natuurlijk zien weeskijk, want nou kunnen hem opladen voor de finale. Maar waar gaat het heen, Hendrik? Dit hier de finale sprong wijze met, want dit is toch zo wat. Dit gaat richting die van de meter, jongen. Beste seizoenprestatie in Friesland is 20 meter 93 of 91. Dit wie trouwens bij de vrouwje Jongen. Inger Haanstra. Maar ik zou even mijn skeef even naar het scorebord, Ja. want wat wordt dit? Ja, bizar. En zo is het haast ze. 20 Oh, meter oké. 18. Dan ben je Ja jongens, het is ik maar kwalificatie hè. Je Ja. hoeven maar 18 meter. Dus het is meer dan voldoende om naar die finale te gaan.
Ja. En ja, wat is er dan nog mogelijk? Want hij weet nou ook wel waar een stak ongeveer. Ik zoek rechts deze, net de volle verhorie. En Spectaculair begin je een snijden met je. dit zegt wel iets over de kwaliteit van Bartje. Dit is echt, je wordt helemaal stil van. Onvoorstelbaar. Zo, hij mag ik net te vaak springen. Want Nee, hij dat staat het zei zijn er ook. krachten. Ja, Die landingen en de schrikkers als een oorreding aan, daar mag je echt van revalideren. Dus Ja. hoe minder springen hij nodig had, hoe beter het is wat de lief. ja joh. Want hij is al 40, hè? Maar zegt ik zie verbazing in het zombed, hè? Ja. Ben ik dit? Ja, dit is het ook, Bart. Geweldig. Ja, de volgende topper zit al klaar. Ja joh. Ja, dit is een blokje, daar kunnen we in principe in die ronde terug in. Dat zal Ja. je gewoon echt in de hele meter springen. Want alle PR's Bijzonder verhaal trouwens, hè, deze Jaco de Groot. Poppen die in Die de had meter. van een mooier in een Rooms-Katholieke kerk Ja, op een preekstoel staan. oké. Er is vregen aan hem, willen jou een bijdrage doen aan deze chance. Ze weten dat hij gelovig is. Ja. Hij komt er oors, als er op snijsprong wordt, gewoon als deelnemer van het kerken. Juist. Hij had op de preekstoel staan en had even uitlijn hoe het alle keer gaat. Mijn leppers die met hun geloof zitten, die ja, dan in het dilemma komen. Kennen we wel springen, kennen we net springen. En dat had hele leuke discussies opleveren. Ja, Dus die Rooms-Katholieke Kerk hier had een hele bijzondere chance achter de keer. dat kan ik me voorstellen. Maar voorganger Zielstra. Jacco de Groot. Zielstra, Evert Zielstra. Nee, je hebt de hut. Nee, want Jacco had ik wel eens uit principiële overwegingen net op snij sprongen. Ja, maar dat is al heel lang Maar dat geleden, is heel hoor. lang geleden, dus die had toch ik ergens weer het lacht jongens schijnbaar. Nou, hij had een compromis voor. Dat is ik Want altijd mooi. hier naast de accommodatie, hoe mooi wordt het, stiert een Rooms-Katholieke kerk. Hè? Ja. En hij is maas naar het kerk gegaan en had metjes de finale leerd. Ja, Dat er precies. hoort ik. Nou, ken die ik voor het mij, Jacco de Ja, Groot. Mr. Jen, Mr. Jen. Makkelijk. Zo is alles tegen komt van boven, een hartstikke idee. Mijn speelsgemak roem over een jongetje meter. Ja, Nou, het bouwt er mooi op, Hendrik Werk, Ja, want dit dit- wordt een droomfinale op de... deze man was er natuurlijk, ja, dit hele ploegje was mooi, hè. Nat Bronsma, Orne Galema, Reinier Overbeek, Daar ken wel Tevens 24 Hopma. in, hè? Ja, en Wouter van Midden. Die hele ploeg met eigenlijk trouw. Dat zijn echt de toppers momenteel. He, ze bewust in één blokje zetten. Zitten er 2 blokjes tussen. Kan de man zich straks rustig voorbereiden op die finale. Ja. En Nart is er ik nog wat in de WM-winnaar. 2021 dacht ik zo te horen. Ja, een van de laatste nog. Ja. Dus die won natuurlijk ik mooi. Maar die zal ik even jongen hem hoe volle Nou. gemak Bart en Jacco zich pleert staan. Maar ja, die had dit hier een behoorlijk wat wedstrijden gehad dat hij die 18 meter net hellen. Hè? Nee, klopt. Dus voor hem is het nog net even Nee. koekenij om daar samen even in te leppen. Dat klopt. Nart had nog maar 1 keer een 20 meter notering maken. Dat we hier op 9 juli 20 meter zandje. Ja. Dat won er toen net mooi, maar het joeg wel aan dat er in die wedstrijd het nog steeds kan. Maar wie maar niet een keer. En dat weer maar niet een keer, ja. En er zijn Boske junioren in het klassement zelfs die hem Ja. voorbij binnen. Ja, dus dat is wel, het gaat alle keer net vanzelf weer naar het balans. Nee, Nou, het publiek biedt de paard te vinden. Ze staan er gewoon, het stroomt lekker vol. Maar er is nog wel wat ruimte. Voorlopig werkt het waar mij en kunnen we dus eerst even focussen op de middelste batten bij de categorie junioren, want daar staat klaar Jelte Volkertsma. het juist ik zei, het hele speeltje 4 hebben, maar de NWM in de voorronde is gewoon probeer die limiet te springen, dan is het automatisch door naar de finale. En bij de junior, weet Jelte nog in dat is dus die lijn van Santjen meter. Nou, Nou, dat dit is- ziet er net verkeerd Nee, uit. het is driftige Nee, klimmer. Ja, Roem. mooi hè, mooi. Ja, tuurlijk. Voes kom heeg, terecht. Zoals die opluchting ik, hè? Ja, In je absoluut. sprongje, Het is klaar. Want het gaat uiteindelijk straks om die finale. En iedereen begint in de finale weer gewoon op 0. Ja, Dus gewoon erbij springen en krachten sparen voor de climax. want ik zit de afstand van Jacco de Groot trouwens nog net op de borden, maar die staan nog steeds op Dat de afstand klopt, van Bart. want daar staan eigenlijk alleen nog krijg je de Friese afstand op. Dus ik zal even zien. Ah, die komt Jongetje hier. meter 30. Jongetje 30, auw. Kijk, En dat hadden we met techniek te maken. Juist. En overbelasting, want die sites die worden zo allemachtig bezoeken met data. Dus oké. ja, dus als dat- er vannacht nog een pomp. hier hebben we naar het Bronsma. En wat doet Nart dan? Kan die ik makkelijk hoe die 18 hele Nou. meter. Hij moet er wat meer verdwan, Nou. wat meer verdwan. En dat baltje looit op 18 hele meter. Dat is ter nog indicatie. te min, denk ik. Maar dit is te min. Ja, Nog te min. En ik verwacht je dat we toch makkelijk 16 junioren krijgen die het wel doen. Ja. Dus ik denk dat er nog even onder de bag gaat. Ja, deze dame hier in beeld. Dat is Laura Maaien, mag ik zeggen. Die komt in de buurt van dat bolsje. Maar
Oh, 18 meter 15 jaar weer voor naar het Bronsma. Ja. Ja, dat is toch 24 centimeter te meer. Ja, met een klimslagje bij. Nou ja. Ik kan er nog melden dat bij de dames Inger Haanstra niet krijgt 13 meter Santje noteerde. En Jelte Volkertsma bij de junioren, ja, die doet het gewoon prima. Hè? Die komt zelfs over de 18 meter, 18-0 zo'n. Ja, super. Nou, dan zit je dik in de finale. Ja. Dat is uitstekend. Nou, dan krijgen we op de middelste batten dadelijk Karsten Klarenbeek namens de afdeling Vlist, Polstuk Holland. Ja, die jongen had ik een PR van over de 18 meter, dus ja, zo zou maar mij kennen. Karsten Klarenbeek. Nee, die is nou nog wat aan de lichte kant. Precies. Wils vermelden kennen dat Laura Maaien niet krijgt 13 meter 89 noteerde. Maar nogmaals, in de categorie vrouwen, ja, daar lijkt de limiet ook al op 15 meter. Ja, joh. Ja, dat heb ik bewust niet, omdat er was te volle hoe die 14 ging. Dan kies de volle finalisten en ooit is ook iets slip aan peer door de 15 in. En dan vullen we het wel om met de heetste 14 meter noteringen. Nou, dat is een slimme beslissing van de NWM-commissie. Maar de senioren, Anne Galema, die had een heel mooi het Heerenveen-shirt aanlutsen. Een prachtige pompenbladentrui. Want hij is net de leider in het klassement, hè. Dat mocht er wel, hè, Anne Galema. Dat is zijn broer, hè? Ja, dat is iets brand. Nog, Dus, nog. op dit stuit. Maar een horenveteraan die hem op een hiel zit, tevens op. Ja, precies. Maar Anne denkt, dat kan me al niks schelen, ik doe lekker. En het is een mooi shirt, het stiet hem goed. Ek Anne had dit hier nog maar 1 keer 20 meter hellen. Klopt. En dat wie ik nog in de twakkamp. Ja, Dus die telde ik net eerst voor klassement. Nee, klopt. Daar komt Arne Galema. Dan ben we toch benijd. Kan hij die 18 hele meter pakken? Die maakt eigenlijk wel in zit één er keer goed mee. uit, maar hij giet er wel terug. Ja, hij dat giet terug. Ja, redder. prachtig. Ja, Ja, ja. Dik een jochentje meter notering, denk ik. Hij Al kan een dus hele gewoon 18. wel op safe een afstand del zetten. Dat zullen we wel liever in een wedstrijd echt wel eens wat vaker zien. Ja, En ga ik dan maar in de finale. Maar dit weer keurig van Arne Galema. En dan wordt uw droomfinale heel dit mooier, hè? ja, nee, dit gaat lekker. Bart, Jacco, Arne. Nou, dan hier in Overbeek. Ik sta de eerste senior. Voor hier nog winnaar bij de junioren, dacht ik. Had je het scoresrecord van 2040. Ja. Nou, voor de... Correct 6 centimeter verder als het record van Germ Terpstra. Dus die Juist. zal Joert op jacht naar dat record. Nou, dat zou mooi wezen. Ze hebben hier nog even verschuldigd wat Lieke Stalwijk niet krijgt bij de vrouwen. Dat wie 12 meter jongetje. En dit is de man van Gripsjerk, Peter Faber. Ja. En die gaat zijn eerste sprong nog een eind uit koers. Dus die mag hem weer opladen, want die had nog 2 sprongen te goeden. Nou, ze springen gelukkig een keer mooi om en om. Ja, Hebben voor alles kansen tijd en dat brengt dus nou bij de vrouwen. Want in die vrouw, in die groep staat Tirza Bosma Kleer. Dat is echt een dame die in het verleden wel Fries kampioen geweest is bij de Famkes. Ja, precies. En bij de jeugd. En toen ja, toch wat minder er aan tak kwam, wat blessures aan had. Maar ja, de NWM is natuurlijk een wedstrijd, weet je toch nog wel eens even meedoen. En er ben een protter die daar gebruik van maakt. Ja, het staat helemaal los van de orde-competities. Ja, had toch een persoonlijk record van over de 15 meter. Ja, daar heb ik hier helemaal niks om. 15 meter 32, dat is een heel mooi PR. Dus ja, wie weet. Wat ze nog... Daar komt ze. Nou, Oei. de sprong miswerkt volledig. Ja, dan kan je het vieren. Ken wij gauw terug naar Reinier Overbeek bij de senioren? Want dat is natuurlijk een kanon wat je echt mee maakt naar die finale. Ja, in Holland ik al over de 21 meter. Zijn gong wat er had en zijn gemak. 12 wat het- vingers in de neus. Hup. Nou, nee. hij gaat er te gauw uit. Ik verwachtte die slingert wel hoe het bal zien, maar Hij maakt nog een keer. hij is te kijk maar zo eens uit. Hij heeft het te betiet uit. Ja, En kom misschien ik iets te rap. iets te safe. Ja, Want dat dan je een loper als een kanon, klopt. ja, dan kan de stok wel verder. En dat ken natuurlijk ik. Nou ja, Onde Galema van de meesten die het wel weten willen, die sprong nog 8 meter 89. Dus die is terug. roem voldoende. Ja, dat is een hele mooie.
In de finale overigens, beste meisken, begint straks iedereen weer op 0 meter. Ja. Het is Wossa dat degene die de eerste voorronde sprong maken het qua kwalificatie, die mag dus als laatste liepen in die finale. Dus dat kennelijk Middelste batten, Ja, Riemer ik zag het Dirk om. Krol. Dit hier ik best op dreef. het Maar zien- giet nou ik wat te rap. Hij had zijn vorige PR hier en hij 39 gebracht. Had dat intussen op het twakkamp zelfs opschroeven en 44. Dus dat is ik een man die het dwaan is mij zien. Beste seizoen ontnota. Ja, klopt. Maar ik denk net dat het er nou al is. Nee, het lintje luidt op zo'n... Nou, het zult er wel Nou. echt om spannen. Het lintje Nou. luidt op zo'n meter. Zit het maar. Het zoek ik haast. Het zoeken en dan ben je klaar, dat is niet meer Dirk. En dan kan je zeggen van, ik kom aan het einde van de middag. Of zo rond de klok voor 3 uur, 11 jaar, dan kom ik wel weer. Als alles mooi zit. Mooie dingen. Krijg wel, krijg net. En we beginnen nu bij bovenaan de lijst. Berber de Vries bij de Frali. Ja, meld ik voor nog de- even dat Reinier Overbeek eindigt op Santje 79. Ja, dat weer dus duidelijk te min. Bij de seniorengroep. Maar die mij nog 2 keer. En Berber de Vries, daar is de juist al verteld, Frederik. Vorig jaar nog kampioenen, NWM-kampioenen bij de Famkes. Bij een PR, hè? Mooi prachtig PR van 15 meter 16. Dat stiet nog steeds. Maar Berber is niet ouder worden, dan moet je terug naar de Frali. En dan moet je dus ik weer qua limiet een meter verder springen, op naar de 15 meter. En dat kan ze dus met dat PR. Wat ze jullie hebt het. Maar dan moet het wel al eerst laggie. En de stok stiet nou juist de 4. Berber had wat een poging, want ze heeft juist trekkelijk een poging maken. Die giet dus te wetter. Zij liet het aankomen op de derde sprong. Brengt Usby een orenveteraan. Die het maar een jaar jonger is als Bart Helmold. Ja. 39, maar Ja. nog steeds actief is in die topklasse. En net ook een beetje, want hij stiet gewoon op 12 in het klassement. Ja. En die zou we toch wel graag zien willen. En dit Tje. ziet er net verkeerd uit, hè? Dit ziet er helemaal Mooi. net verkeerd uit. Want die Hartstikke geeft echt idee. een roem Ja. over dat baltje heen, hè? Ja, deze man kennen wel. Ja. Zei ze, hè? Op 700 meter. Die doen dat, hè? Dat is pure klasse. En dat slag het dus. Ja, even voor de complimenten van Son Friso. Die wie trouwens winnaar van het jeugd-NWM. Ja, wat dat betreft, de appel valt niet ver van de boom, zullen we maar zeggen. Tot en met hier. En Ja, de netjes. afspraak die ze tussen haar is, als Friso wint, dan moet hij 10 meter verder springen Oh, voor de Dijpries dus. en hoe 4 sprong? En hij sprong halve meter. Ah, Dus nou. dan kent Tevens Joen naar de Ik bak. zou zeggen, maar niks is onmogelijk. Persoonlijk record van Tevens is 21 meter 41. Vorig jaar nog je hebt volgens mij. Of 2 jaar te back. Nee, Maar verleden jaar had er wat een comeback maken, maar het is nog redelijk recent. weet je wat ziet ze? Ziet ze Ketelaar, want dat ziet ze Ketelaar. Zit Ja. ik lekker in die post, ook mooi. Oeh. Oh, ik zoek krijg deze Oeh. mooie grutte klimhaal en toen greep er mis. Dat weer een duurmesterke. Dat is kande. Want hij liep in mijn gemak die Santje meter onderkennen. Ja, Riemen door de krol trouwens, 1684. Dus geen krijg Santje je meter. nee. Dat is jammer van Sietse. Dat is echt sneu. Ja, dit hier best. Want ja, die jongen Slagen ontwikkelt zich weer prima. een Santje Die, meter best. goed, hij weet waar de polstok staan met. Want die stond precies goed. En dan straks net misgriepen, dan slingert ik hij zeker hoe die Santje meter. En wat misschien Joert ook een voordeeltje wijzen ken, de wien die er is, die Ja. hazen in de reg. Dat klopt. En dat is net onvoordelig. Dat is beter als Sietwien. Ja, Ja. dat Daar zullen we Wouter van Midden. Ja, die had ik een PR van 2142. ja, Dat precies. repte er in Burgum op een heel mooi moment, Ja. namelijk op een NK. Ja, en dan won de Nederlandse titel mooi. En dat is nog steeds zijn beste prestatie ooit. Ja, ik absoluut een kanshebber voor de NWM-titel. Maar dan moet ik hij hem eerst wel plaatsen voor de finale. Fabienne Overbeek zullen we eerst. Ja, Heid Overbeek had het maar druk. Krijgt bij zoon Reinier, nou bij dochter Fabienne. Die maakt van schans naar schans voor de coaching. Ja, grote dame daarin bij de Postbon Holland. Zit voor mij te wadden of treden in het klassement. Zit er heel goed bij. Jee, we hebben 12 Hollanders, dus die kunnen wel weer eens takkelieken. Ja, ik denk dat de heren eerst gaat. Ja, daar hebben we het alweer. Wouter van Min. Sure. Giet En wel die heel gaat rap. te hudden Giet hoe wel het heel bang. rap. Ja, dat rijdt het net op. Nou, daar gaat Fabienne ook al. En Die heeft de die stok gaat op de scherp. wetter.
Nou, dat brengt dus dan mooi rustig bij de middelste batten, want daar ben de junioren gewoon dwaande. En daar staat de volgende ekkleer. En dat is Thomas van der Goot. Hier van het Heidenskip. Ik man die de centimeter zeker springen kan. Centimeter 78 als PR, dat is alweer helemaal keurig. Een lichtgewicht, deze Thomas van der Goot. Ja, maar dan win je naar Asje! Oh, wat jammer jongen, wat jammer. En dan denk ik, als het even een beetje on die stak loopt, hier is het even een beetje dat gewicht de goede kant op. En net met een holle zwaaien. Nee. Dan bij de honden heen gaat de pols vaak ik heen. Ja, dan hier er wel in zitten. Ja, wij hebben makkelijk praten van de stoel en van een mooi plakje langs het zonbed. Maar Kijk trouwens nog wel even wat aardigs vertellen van Juster. Want Juster hebben we echt al een moansprogramma, een ochtendprogramma. En de grote verrassing daar bij de vrouwen, wie Ian Grietje Veldman van Samar, die hier een PR van 1452. En dat PR staat nu op 16 meter 14. zo, ja dat is In even, de moansgroep. Dus die staat mijn stip op Ian bij Ja. de vrouwen. Grietje Veldman. Grietje Veldman. En we komen Bij de beetje mooi. die komt uit Samar. Zo, We jeetje hebben die mine. Burgum. En zagen we bij de senioren in de moansgroep. Een Jorn de Vries uit Drils. Die had ook een PR van 18 meter 91. Ja, En die staat dus ook gewoon in de grote finale. precies. Ja, Dan ben je er nog een paar namen. Want bij de junioren die bouwen Westert het ook in het moansprogramma prima met Santje Nelson. Dus Ja. die is ook gekwalificeerd. De jongensgroep nog net één van die moansgroep. Nou ja, van de famkes die ben nog dwaande. Maar daar hebben we een Hieke Vogel. Ja. Met een PR van mijn naam. van 14 Precies. Dus die had haar ook op het eerste. Ja, dat Dat is... is toch wel aardig, hè? Natuurlijk, wij hebben in mijn naam net heel veel toprappers. Überhaupt net heel veel rappers, want het is een keertzoek. Maar Hieke Vogel die had de eer heeg voor alle mijn namens. En mijn 14 zoon, maar zij straks te zien dan lijst jappen in die famkesfinale. Dus daar hebben wij best wel wat verwachtingen van. Als Dit wordt echt mijn spannend, namens. want Nart Bransma Ja. zit nog net in die finale. Precies. En ken die mij? Ken Nart Bransma mij? Nou, Ja, die ja, moet weer werken, hè? Die of- moet weer werken en dat zit erom, denk ik. Hij is net tevreden. Dit is wel een hele crisissprong. Femke Brouwer. Van Femke Brouwer, krijgt 14.05. Maar ik ben benieuwd waar Nart Bransma opkomt. Jongens in gebaar. Ik heb de indruk dat er net... Nou, wat nice het balsje, hè? Ja. En dat is kiele. Ja. Hij zucht nog wat zwargelijk. 1849. Wat samen, hoe krijgt het voor me Dat gehoord? kan wel eens een hele lullige Ja. centimeter worden. Ja, dat is ik wel heel. Hoe krijgt dit van me gehoord? Jongen. Ja, hij Ja. krijgt dan een schouderklapje van de coach. Maar Precies. Zo van hier ik Luc de 48 Voort werd nemen gekend, op. maar ja. en meisje draagt hier een 50 van, dan Ja. is het klaar. Ja, dit is... Ja, dat straks Hoe goed gaat, versierst het? is er niks aan het handje, maar als er straks Jitro net terug is naar de finale. Nou ja, ik denk net als bij de eerste sectie 6 naar 18 jongen. Nee, mag je nog niet verder net. Nee, dat denk ik net. Arend Veenstra, bij de junioren. En dit is al beter. Ja. Dit is al beter en nee, voor de line. Hij verbetert hem wel. Juist, hij gleed even maar die sprong. Vietje San Jonig in de eerste sprong. Nou, dit gaat naar een hege 16, maar nog geen sandje. Jongen, Nart Bransma, 1849, wils de limiet 1850 is. Ja, Hoe krijgt het voor elkaar? dat is een mooie sport eigenlijk. Voor de desbetreffende deelnemer natuurlijk heel vervelend in dit geval naar het branche. Maar Het is wel de charme van de limiet. het is absoluut de charme van de limieten. En dat maakt geen dit concessies. NNM uniek. Dat maakt het NWM uniek. Het is 1850, het weer vorig jaar nog 18 meter. Ja. Daar zijn we toen in de fieste vol in de Er finale. meer dan 22 Precies. finalisten. Dus dat hebben ze mooi ben bewust je- en terecht een heel meter opschoot. Dat ben ik nooit van donker kleer, dus ja. Jacco de Groot dan? Nee, Nee, Reinier Overbeek. Reinier Overbeek natuurlijk. Ja, Jacco de Reinier Groot wil Overbeek. trouw. Reinier Overbeek, ja, wat kent die dan? Nou ja, die ken mijn vliegen, dan maak je over die 20 meter waaien. Maar dat Precies. doet er al jaren, dat die er als jongen al. En als junior zelfs over de 21, maar... we krijgen twee sprong tegelijk. Nou, Reinier denk ik, die jongens. gaat dit Ja, halen. mooi. Mike, Hartstikke idee. En Femke Rispens Ik je net voor. verkeerd. Docht het aardig, maar ja, die is er echt nou net helemaal gerust op.
Nee. Maar Reinier Overbeek, die kunnen we sowieso beschreeuwen. Ja, ben weer blij om. Maar die gaat ik roem naar die 90 meter, denk ik. Ja. En Femke Rispers doet van mij goede zaken. Femke Brouwer, de voorsprong nog een keurige 14:43. Want de limiet van 15 meter hebben de vrouwen, die moeten we eerlijk hier wezen. Dat zullen denk ik net 8 dames dwang in. Nou, dat wordt nog spannend. Dat wordt nog spannend. En dan Ja. moet je natuurlijk eerst maar dus een hele mooie dikke 14 meter noteren. En zo'n 14:43 biedt dan wel enig perspectief. Want we krijgen natuurlijk nog 2 dames. Ja, kom er dan hopen. Ik een hoop goeien. Ik van de Polstuk van Holland, een Marit van der Wal, een Sigrid Bokma. Dat ben dan geen Hollanders, maar hij is echt te Friesen. Hanneke Westert. Ik neem er maar een peer. Adam Veenstra trouwens bij die junioren 1661, dat is nog correct hem in. Maar daar staat alweer clear, ook in Jan Jilderda. Ik coach toch Bart Helmholt. Ja, die had het eigenlijk nog ook mooi. En die gaat wat onder vluggen kant, maar Ja. hoe ver komt er? Nou, ik in die 16 meter, hè? Dat is te vlat. Heel leeg in die polstok. Reinier Overbeek, 18-9. Nee, dat is nog een steeds andere de afstand. Sorry. ja. Sorry. Ik denk dat we even de pagina verversen moeten. Ja, Njogentje 43. Ik denk al, die weer roemoeder Njogentje. Ja. Njogentje 43. Dat is voorlopig in deze groep gewoon de tweede sprong. Precies. Achter Bart. de ongenaakbare Bart. 20 meter achtje. Ja, toch even Maar ja, een laten we mentaal tikje even nu deelt. Laten we net vergeten, juist daar hebben we natuurlijk al Bouke de Jong. Die het enorm uit de slof sprong. De enige worden 20 meter. Maar net. 20 meter, 6 en 70. En ik roemde roem. Ja. PR. Dus, Maar volgens mij verder net in. Nee, het is geen PR's bij de senioren. Dus Bart is pas de tweede. Maar, ja, dat denk ik. Inderdaad, dat was door de 20 meter. Inger Haanstra, namens Ja, het Heidenschip. mooie stijl. Inger Haanstra, nou, Ik een dikke viertje. ja, het is alle keer wel aardig. Maar 15 meter in de vrouwensgroep is net zomaar even Nee. een makje, hè? En Dus je kan het wel eens spannend worden in de kwalificatie. is eigenlijk maar één die dat met 12 vingers in de neus springen kan, met alle respect. En dat is Marit van der Wal. Ja, Die nou zet hem ja. op 7 en die springt normaal sprint zo'n 15 meter. Vliene Ierko, Hanneke Wester dat ik. Ja, Als klopt. Flamke, maar dit hier als senior had Het ze is er dreig. toch wel wat meer moeite mee. Ja, Die begint trouwens wel weer wat in vorm te komen. Maar eerst gaan we weer even. Wouter van Midden. Want Wouter van Midden wil ik mij naar de finale. Dat willen wij ik, maar En ik die hij. springt ongeveer op het baltje. Zal ik wel 1849 wezen. Ja, Dus ja. Of 1851, dan ja, had het goed in. dan heet het goed in. Dan heb je de minimale inspanning om finalist te worden. Precies. Dus we krijgen na het zien dat is er een flatte rond, omdat iedereen maar één keer goed te springen. Tenminste, een groot gedeelte van die groep. Dus na het maar met 10 weer in actie komen. Ja, die man die jassen de limieten er wel lekker flat doorheen. Ja, dat gaat super. En dat is voor de organisatie mooi. Nou, krijgen we Silstra weer. Evert. Evert Silstra, Evert hij Silstra. Ja, oeh, Jantje. hij Hè? moet hem zelf breekt. Ja. Ik kan me vergissen, maar ik heb de indruk dat Evert juster wel even in de feesttent jongen had. Want het feest is natuurlijk in het Heidenschip juster het NWM-feest gewoon trokken. Nou ja, En ik heb toch wel uit bij hele betrouwbare bronnen uit, van diverse kanten, jong en oud, dat het heel gezellig geweest is. nou, als je op een gegeven moment 2 uur de stekker er maar uit in. Ja, je moet een keer ophouden. Ja, Stroom maar al. toen zijn ze terug in de circuit, maar Even koersen. ja. Nou, Ja, bij de dan- vrouwje staat Claire. In het rode t-shirtje. Dat zal dan wezen Laura Maier, hè? Die kwam strakjes tot 89. 28 trouwens voor Inger Haanstra. Maar ja, dat is dus nog net genoeg. Wat kan Laura Maier in deze finale? Dit leek het er al beter Ja, zit op. er- Ja, zeker. Dat ja, is een hele mooie afstand. Ja. die is hoe het baltje heen, hè? Zeker. Keurig Dat doet ze sprong. netjes. Ja. Dus die zien we straks in de finale. Waarom? Ja, dat Even is heel zien netjes. wat er opmetten wordt. Ja, en bij de senioren... Daar staat inderdaad alweer naar het Bronsma. Krijgt sprong. Ja. Maar ja, als de hele groep om haast kwalificeert, dan ben je van ver op de beurt. Ah, en ik weet van het soort rappers dat ze dat ik wel lekker vinden. Hè. Op training en ik, dan rammen ze er even snel 2 sprongen achter elkaar uit. Zo van, dan kom ik even in dat ritme. Nou ja, hij had wel een opbouw. 1815, 1849. Ja, als dat tros zet, dan is er niks aan het handje. Dan gaan we nou richting de 90 meter. Nou, daar komt de koffie, jongen. Hoi. Pak je zwart alsjeblieft.
En nog een koffie met de suiker en melk voor de kamer. Nart Bronsma, nou moet het dus wel gebeuren. Hij moet over die 18,50 meter. En wat doet Nart? Hij heeft hem op scherper zetten. Hij heeft hem scherper zetten. Hij giet er wel voor en hij doet het. Ja. Ja, hij giet juist door het baltje. Jongen. Hij krijgt applaus, want ja, het is een toesprengend publiek. Willen mij graag waarom zien vanzelfs. Precies. En hij doet het dan toch maar even, hè? Ja, ik denk dat er een protte houdingskip zo is meteen in de Hoesting weer. Nart net in de finale. Maar die bloem mooi even zitten. Maar het kjel is weer, daar kan we eerlijk over zijn. Net dat er meer sprong of zo. Maar ja, tje. Maar ja, goed, Zelf wat maar Leicester Nart maatje. is wel een jongen die het vaak op zijn best is als het echt mut, hè? Ja. Want Nee, zet er maar wat druk op. wat wordt dit? Nee. Dit wordt krijgt te min. Dan hebben we het over Karsten Klarenbeek. Die mij straks nog een keer. Ja, en bij de dames. Daar is die de volgende ook wel kleren. En dat is Lieke Stolwijk. Ik ben benieuwd wat Laura Maaien hier. Maar die had haar in elk geval kwalificeerd. Dat ken het was. Ja, 15.06 hè, van Laura Maaien. Dat is prima. En Nart Bronsma op een kop hou 90 meter krijgen we hier toch. Dus Super. mooie Mooi opbouw. kwalificatie, mooi opbouwen en dat zich voortzet. Maar de komende sprongen eventueel dan. Dat hebben we het hele seizoen in het jongen Nee, opbouw. nee, ik wil eens lekker. Nou, dit is in elk geval te vlot voor Lieke Stolwijk. Dus die maat nog een keer. Ja, zet maar. Zoek er hem op. Dan rent het voorlopig leuk toch in de kwalificatie. En dan hopen we dat we in dit tempo aan een finale tak komen. Zeker. Peter Faber zet de stak weer. De sterke man van de afdeling Griep Sjerk. Had ik een stuk van het seizoen mist vanwege stage. Dus is vanuit de topklasse eerst degradeerd naar de tweede klasse. En is de maanden om hem weer om te werken. Ja, dan zit in het mooie Friese tenue de pols te zetten Teresa Bosma. Want ja, ik die wil graag mee naar de finale. Leert eigenlijk in competitievoetbal net zo volle meer. Karsten Klarenbeek die krijgt bij de junioren wel zijn beste seizoenprestaties met 16-31, maar niet genoeg. Nou, Peter Faber. Komt net lekker in de stok. Nee. Komt echt te kwart. Ja. Teresa Bosma is de laatste in de categorie dames D. Er komen nog twee categorie dames straks achterom. En na Teresa beginnen we bovenaan on de lijst. Want er bent toch nog een groot tal van die vrouwen die het nog net de limiet hellen. De enige is eigenlijk Laura Maaien met die 15.06. Ja. Dus die vrouwen die maken nog aan het werk. Zeker. Ja, en Teresa Bosma is aan iemand die dat natuurlijk wel moet kennen. Oei. Ja, dan moet je net zij inspringen. Nee, Nee. dat lukt even niet. Oei, griep ik even naar de holle, want Ja, misschien toch mij het gezicht in een stak hoor. Nou, dat viel net noffelijk. Grote leppers had ik voor de wissigheid een beetje in. ja. Geen overbodige lutzen, want het gebeurt wel eens dat er gewoon stukjes van de torsk afspringen. Nou, dat is net het doel zelf. Nee, dan is een beetje, Dat is zeg wel in de potentie. hockeywereld Brugge bijvoorbeeld, is dan heel verstandig. Wouter van Midden, ja, ken hij hetzelfde. Wat bijvoorbeeld een Nart Bronsma doen. Toch is in treddensprong zich kwalificeren. Dat PR 21,42 meter. We hebben er al een hand aan muts aan jongen. Eigenlijk gewoon terug, zijn senior, terug naar die finale. Maar dan ken 18 hele meter in Iers ik een heel aanwijzen. De wien die zet wat op, Frederik. Ja, Dus de stok, zoals het is, die ken ietsje verder, want je had er weer wat meer in de reg. Oh, de insprong mislukt. Het Oei, oei. finaal mislukt de Oei, oei, insprong. oei. En dan is de sprong voorbij en is Wouter van Midden. Uitschakelen, die nou, kent dat vergeten. is toch wel een behoorlijke verrassing. Dat is echt een verrassing. Ex-Nederlands kampioen. Ja. Ik in het Hollandse kamp dit hier we prima op dreef. Oh, Maar goed.
Nou, dan hebben we Net daar goed in genoeg. elk geval een groot tal limietspringers. Want Bart Helmholt gaat terug met 2018. Ja. Jacco de Groot, 1930 gaat terug. Nart Bransma, 1900. Zo eerst hebben we weer Riemer de Krol. Ja, het zit er mooi. Nee, die Oei. prik. Ach, wat jammer. Nee, die gaat nou... Goed in de stok, maar... Die had ik nog maar niet een kansje. Nee. Ah, ik een outsider. Dus Nart Bransma met 1900 terug. Arne Galema met 1889 terug. Reinier Overbeek 1943 terug. We hier al tevens op, maar met 1912 echt keurig terug. En die groep, ja, daar krijgen we nou de senioren G. Hey, ja. Er is ook nog een senioren H-groep. Maar die komt straks op de middelste bad in actie achter de junioren hoor. Maar eerst hier Berber de Vries. Berber de Vries. Halen eerst de poging. En En dat is de min. ja. Van Berber zullen het er dit hier net in zitten. Had hij het komt nog wel. Dat zal lekker leppen bloed. Maar als eerstejaars dame lukt het dus Joet even net. Want hoeveel man hebben we nou al in de finale bij de senioren, Hendrik? Ik Want- zal eens even hebben. Het 2, 4, 6 tellen creëren. En we hier dacht ik 11 van Juster. Dus dat ben al Santje. 6, 8, 10. We zitten op Zandje. Ja. En we hebben er minimaal 16 nodig. Maar alles wat over de 18 hele meter springt, gaat sowieso tron naar de finale. Zit nou al op Santje. Ja, en een normale finale. Want je wordt met waar met Joro rekening mee houden. Ziet er altijd als volgt uit. Iedereen springt in eerste instantie 2 keer. En dan bloedt hij van de held bloedt oer. Dus het schift zichzelf even. De beste 8 senioren die gaan dan terug. De beste 4 junioren, de beste 4 dames, de beste 4 famkes en de beste 4 jongens. En die springen dan nog 2 keer. En zo werken we dus naar die climax hier bij de NFM. Maar goed, dat er natuurlijk buien dreigen of iets oors, dan kan het ik zou wijzen dat de wedstrijdleiding een wat orde finale betinken gaat. Maar daar gaan wij niet door. Dat is puur bij de wedstrijdleiders en die weten er alles van. Dit is Dietmar van der Wal van het Heidenskip. Persoonlijk Santje 94. Dan is 18 heel natuurlijk een heel lijn. Maar ze is nooit. En in dit stadium lukt dat nog net met Dietmar. Maar hij heeft nog 2 pogingen. Nou, Arne Galema die ken even. Hoe is het met Mem? Galema die zit op de tribune. Wils Vijsjoggen hier bij de junioren. Ja, dat is Ketelaar. Ziet ze Ketelaar. En die ziet Kreksa skitterend in de stok. Maar ik had toen een misgreep. En ja, ik En nou, ook is er scheef. giet er wat briek. En dan wordt dat misserke in die stand heel Ja, die dat duurder. wordt een joen. Ja, Want hij maar heeft goed. ons mij gemaakt gewoon. Ziet ze, die heeft nog een sprong. Maar hij is helemaal gelijk, Frederik. Hij hier makkelijk aan. Goh, Dat wie echt schande dat er wel een keer extra finale de werk. stok miste met die laatste klemslag. En net toch eigenlijk zijn sprong wat vergriemde. Ik een beetje domme pech, maar het gebeurt. En hopelijk kan ze iets hem nog herstellen. Fabienne Overbeek bij de vrouwen. Ja, ik die is nog net finaliste. Nee. Nee, want die weet ik wat voor kanon dat er straks nog komen in de volgende groep. Dus die zal ik een hele hege 14 meter, of het Laus natuurlijk gewoon die 15 meter springen willen. En mijn persoonlijk record, de 16 meter, ja, is dat ik mogelijk. Maar doch het nou maar even op het moment super hem. Beste hoor in. Maar gaat ze joch genoeg? Is te rap, ik te het leeg hut. erin. Poeh, dan maakt het iets spannend, hè? Want dan zoeken ze al op basis van onvulling in die finale Ja. komen matten. Maar ja, dan moet je toch denk ik een hege fitje springen. Ja, want dat- anders dan is dat gewoon net genoeg. Nee, ik denk dat Fabienne uitschakel is. Zo eerlijk me bewijzen, dat zal er net in zitten. Die kan haar broer Reinier supporten. Maar dat is ze lauwer niet en dat is actief leefster natuurlijk in de finale. Wij zoeken even bij de topklasse. Daar staat weer een kleer. Dat is van de afdeling Griep Sjerk. Volkert Velstra, dacht ik. Nee, die had hem aanmeld. Oh, dan zet er een streep erop. Jasper Henstra. Hamstra. Ja, Jasper Henstra. En die gaat wel mooi naar de andere kant, maar net 4 genoeg. nee.
Ja, natuurlijk in elke sport absolute toppers. Je hebt in elke sport mensen die daar krek onder zitten. Hij moet haast een meter bij zijn per jaar opspringen om finalist te worden. Dus... Nou ja, dat wil ik vertellen, Frederik. Dat inderdaad, in die vorige groep heeft alles hier daar een PR over de 21 meter. Waarvan zelfs Jacco de Groot over de 22 meter. Ja, en hier het een PR van dik 18 meter. Maar dat is het dan niet. De rest zit in een centimeter. Dus dan is 18 hele meter voor deze groep een poepijn. Thomas van der Goot, bij de junioren. Ja, Thomas van der Goot. Oh, dat is toch zonde. Hè? Een sprong met dreiging, zouden wij dat nemen. Loop dat is er achterom, ja. Ja, het resultaat is uiteindelijk dat je in het wetter bedaart. En dat is dan, meten is weten. Dat is wat er op papier komt. Maar, goed er in de stak zie je het. Als hij dan niet even doorgaat, dan maakt het een wereldsprong. Die is 4 en 4 door die centimeter, misschien wel 18 meter. Maar goed, dat gebeurt nou even net. En ik denk krijgen we dus nog een tweede ronde. Want alleen nog Jelte Volkertsma heeft hem daar op dit moment plaatst. Maar 18-0 zoon in deze groep. Kan ik jou nog even melden dat de beelden hier vanuit het Heidenskip biobracht worden door uw huiscameraman Corneille Biteri. Zeg maar even, Corneille, er staat een bakje koffie voor die kleer. Ken het even tussen de sprongen, toch? Gevuld koekje erbij. Ja. Want ja, deze jongeman die maakt even een shotmeidje wat net ophoudt. Nee, blikskinder. Want we ben je maar één camera en alles wat jou zoggen, docht hij dus. Ja. Ik En mij verven, want het is een raadsel hoe hij alles heel dit in beeld krijgt. Maar we doen ons best en het slag het over het algemeen poer best. Ja. Nee, wij hebben het op het even makkelijk, Frederik. Wij kunnen wel eens even, wij lullen maar wat, wij kunnen wel eens even stilhouden en dan neemt de woord het wel even over. Maar zonder beelden ben we niks. Dus kan hij tiergedankt, jongen. En, smakelijk bakje. een smakelijk bakje en een goeie gevulde koek, inderdaad. Wij sjuggen op de middelste schans naar Auke Veenstra, of Arend Veenstra. Ja, die moet het nou ik snel letten. Ja. 490 is te min. Ja, Nou, was 1669 is het waar de poging. Dat komt natuurlijk wel in de buurt van die centimeter. En ja, dat hij dat kent. Hij hebt als jong al over de 18 meter, dat weten we. Maar goed, Arend Veenstra is toch bij die jongens als een komeet omheen zitten. En daarna is het wat stagneert, Frederik. Hè? Flynn hier wie het op zich nog net zo mee. Maar ja, nogmaals, begin dit hier had er een ongemak gehad. We hebben een beetje een pols verbrijzel is. En er is een plaat ijzer inzet. Die zit er nog in. Sure, en de doktoren zeiden van ja, doe dus maar wat kinst. En als leskruis maar weer ophouden. Dus hij beziekert het. Ja. En ik moet zeggen, het valt me net eens op wat hij de laatste weken snel heeft. Want hij is wel onder het waarom komt. Eerst even een senior. Ja, dat is Niels van der Korf, volgens mij. Die maar de hakken mooi hoe de veert komt. Niels van der Kroef, inderdaad. Van der Kroef, Ja. ja. En dus, bij de vrouwje. Ja, Femke Brouwer, 4-4, 4-43. Ja, dat zich een beetje voortzet, kan dat ik een 15 meter notering worden. Arend Veenstra, oei. Zijn insprong dan net helemaal goed slagen en ik glied even. Dan is de sprong eigenlijk al voorbij voordat hij begonnen is. Want ik denk dat dat net genoeg is, die Nee, sectie ben ik bang voor. om bij de beste achterblijven. Nee, want dan kom ik nog wel een protteljeppers achterom. Nog één grote groep. Mooi, echt fantastische kanon. Nou, Femke Brouwer. Ja, dat is Alles of niks. Als we die mooi krijgen, de finale in. Femke Brouwer. Zit ook goed in de stak, maar neemt te volle risico. Krijgt net op de eerste punt. En... Ja, dan moet jou wat zien. Het 4-43 goed genoeg voor is. Maar ik vrees me grote vrezen van Femke Brouwer. Dat correct te meer wezen zult. Hebben wij in kaart hoeveel vrouwen er op dit start kwalificeerd binnen? Ja, ik dacht alleen nog Laura Maaien en Grietje Veldman. Grietje Veldman was het over het elders, maar dat fantastische IPR verzegt je 14. En Laura Maaien, die sprong krijgt 15 of 6. Ja, die ben wist. Die ben wist. En de rest, maar ja, die hoorde groepstraam is niet juist. Demi Grootherre. Marit van der Wal, Hanneke Wester, Sigrid Bokma, Nou. Tessa Kramer, Wendy Helmers, neem ze maar. Susanne Mulder, ja, dan denk ik, blikse kaartjes. Maar goed, Dat wordt nog wat. het moet alleen hoor. Maar ja, tussen 14-43 en 15 meter zit ik nog een behoorlijk wat, dus dan wist er ik nog net. Nee. Maar op zich wel een degelijke goede wedstrijd van Femke Brouwer, dat kunnen we constateren. En Femke Rispus, ja, die willen we natuurlijk ook heel graag mooi die finale in. Ja, die moet het nooit snel in tevreden, hè? Ja, die had 14.05 staan. Ja, Nou, daar moet een meter bij. precies. En dat ken ze, want
Die liep de laatste week een wolken geregeld door de 15 Ja. meter. Zit eigenlijk constant wel in die top 3. Wint ik wedstrijden zo nou en dan. Precies. Dus daar verwacht ik wel wat van. Ja, het rijden van de 16 wedstrijden won die Friesland, dus dat is helemaal net zo min. En een PR van 16-22 sprong dit hier. Dus ja, het is eigenlijk op papier haar beste seizoen wat nou daar. Ja, nee, maar Femke het op een heupen krijgt, dan kan ze zeker een topsprong matchie. Haar loop is sterk verbeteren. Er zit volle met power in. En die eerste slag in de stok. Ja. Dat wie vaak echt een beetje een heuvel. Daar had ze echt op getraind. Eerst jongen even Auke en Jan Jillerda. Bij de junioren. Oh, die En zit dit er ligt mooi het in, al die beter. zit er Dit mooi ligt in. het Ja, volle beter. die pakt hem. Super. Ja, oer de lijn. Ja, ja, ja. Ja, die weet dat het je kent. Want Ja, de vorige wedstrijd sprong er hier 2 meter verder. ja, Oer een nieuwtje meter. Zeker, zeker. Maar ja. Als je dan een PR heen van krijgt, Santje, dan... Hey. Oeh. Thijs Vaassen. Thijsfasen, ja. Die gaat te hut. En Jere, Femke Rispens. Femke Rispens. Femke Rispens. Iets uit koers. Oei, oei, Maar daar oei, is oei. niet beter. Jammer, jammer, jammer. Nou, die zullen we net wet, denk ik. Nee. Nee, En dat is dan dat toch is jammer. echt wel een van Ja. de eerste verrassingen echt bij de vrouwen. Absoluut. Volgens mij de Schande. nummer 3 van het klassement in Friesland. Ja, dat is echt jammer. Ja. De wedstrijdleider Sietse Hilbrand Bosma staat even in peteer met de nieuwe voorzitter van Burgum, Johanna Tinga. Famkename. Het is nou Johanna Hanstra Tinga. Ja. Je familie? Nee, Oh. geen familie tenminste. Dan heel veel vet, maar net dat ik weet. Oud-Nederlands kampioen. Ja. Waard in het jaar 2000 Ja, bij een mooi dikke sprong. 14 meter sprong. Kampioen bij de vrouwen. Ja, dat weet toen een heel hoor. Dat wie ik louter een Fries feestje toen, want ik oude burgers. Ik zoek net even al een burgerfeestje, ja. En alle Hoekstra bij de junioren, Ja. zeer verrassend. Dat wie toen op een jaar hoor. Ik wil wel even, Schoflien. even steeds Frederik, dat Auke Jan Jilder daar, die bedaren hoe die indicatielijnen van Santje meter, maar dat weer uiteindelijk 16,89. Oei. Dus dan had hij Oei. hem nog net plaats. En dat is toch even verrassend. Oei, en dan is het sneu, want hij reageerde Ja. blied. Want En, dan denk je van, nou die Lina, daar ben ik al in hè. Nou ja, die mag wel goed lezen De dan. speaker hier in de bus die zei meteen van het is slechts een indicatielijnen. Ja. En dan nou hebben we het er al hier digitaal op met. Ja, en die zei dan 16,89. En dat ben dan de daadwerkelijke Evert meters. Silstra. Evert Silstra is echt klaar voor vanmiddag. Ja, Ja, maar goed, zijn indicatie, daar richt hij wel op als Tuurlijk. springer. Dus hoe nauwkeuriger, hoe beter. nee, en Nou weet ik wel, je hebt daar echt een baltje te lezen. Wat op... Oh nee, dat hadden ze bij de oren ja, schoon. met de oorderskomers is het dat. Je krijgt Inger Haastra, die wil natuurlijk ik nog heel graag terug. En Inger zit mooi in de Ah, stok, dit zit is prachtig keurig. in die stok en die batst er een hele beste sprong is uit. keurig. Ik denk dat dit richting 15 meter gaat. Ja, dit zilder omspannen, maar in ieder geval een hele hege 14 meter notering. Ik zit even te zien het PR van Inger 15,23. Ja, Ja, dan komt de verhardingen van de betere sprongen. ik van dit hier. Inger is ik nog jong, heeft nog een heel 4 jaar leven voor haar als dame. Maar goed dat je dan het al lekker mooi wil kennen, is dat natuurlijk mooi om. En we zijn benijd. Meter 39, Jerk, voor Inger Haanstra. Dat is nou geen 15 meter, zou eerlijk met me wezen. En dat is dan wel wat onder de krappe kant, Ja, vrees ik. ik weet toch dat het wat verder weer. Maar 39, het is net slecht, zeker net. Maar het zal heest waarschijnlijk te meer wezen om die finale te helling. De C-schans 14:39. Dat is de indicatie van de laatste sprong van Inger Haanstra. Daar krijgen we nog Lieke Stolwijk en ik Tirza. geloof dat Tirza Bosma dit nou afgemeld, dus die zal Oh. toch wat blesseerd rekken wezen bij die laatste sprong. Dat Ja. zijn wel, die kan wat raad in de stak om.
Nou ja, Lieke Stalwijk had natuurlijk ik een PR van 15,40 meter. Ja. Daar keert ik niks mooi. Lid van de Poolstuk Holland. De meeste Hollanders, beste meisjes, die ben hier tongetje al wat kom. Tongetje nog wat een trainingje dienen. Vreet nog even traind. Karsten Klarenbeek. Compleet tentenkamp opslaan. Karsten Klarenbeek, nee. Die bleef staan op zijn beste seizoenprestatie van 1631. Maar is echt kleer. Ja, het is hier een hele camping eigenlijk, hè? Een heel dorp. Kamp Ja. Holland, het konijn, als het wat verder uitzoomt, achter de sconsen, als er tijd voor is, dan staat er een enorme kraan omheen. Met Kamp Holland vlaggen en grote pop eraan. Nou, daaronder daar staan alle caravans en tenten en hot tubs en Barbecues. neem het maar. Ja. Laura Stalwijk. Zit Oei. goed in de stak, grote klim halen en... Nee, is ik justjes te min, denk ik. De Lieke Stolwijk, ja, die, Ja, Lieke, ja. dat is de man. Die is klaar. En dan maar zit die groep erop en gaan we verder met Akke Dijkstra. En dan krijgen we daar nog 2 vrouwelijksgroepen. Ik weet niet dat het konijn het ontdekt had, maar naast u hier op de bult, daar hadden bijna al een grote glierbaan. Jong en oud aanwezig. Ja, daar zien we de Kamp Holland. De campers, de tenten. Ja, Die ben je al vanaf toen, toch? klinkt het zou wel een beetje een illegaal. Nou ja. Ik bedoel, zulke beelden kom ik wel eens vanuit de Griekse eiland nooit staan. Dan is er meer dan een maar Ja. dat terzijde. Maar ik denk dat eerst niet toen al in. Ja, nee, absoluut. Lekker traind en ja, sure. Kamp Holland. Geweldig. Ze zullen weten dat we er binnen. Ja, En die zitten hier dan een hele week heen. En dit is de accommodatie die ter deuntje in ons zit. Ja, ze hebben hier een Daalders plakje hè, voor zo'n evenement. ja, dat is fantastisch. Dat is al, Zelfs de Rooms-Katholieke Kerk is regelen. ja, nee, het mij is van de alle maat. gemakken voorzien om zo maar te zeggen. Je kan wat huidenskip zitten wat je wil, ze hebben misschien net alles, maar sok zit er dan wel weer een beetje mentale begeleiding. En, Ja, dat mag ze maar Ja. aan. en sowieso het is natuurlijk het veel je hebt waar bij uitstek. En we kennen huidenskip dus Grutskop wijzen. Maar eigenlijk Peter Faber. heel Friesland ken ik Grutskop wijzen. Peter Faber, die ken aast op de bult. Die is klaar met zijn kampioenschap. Hij zei al, het zal dreig van mij worden om die centimeter te hellen. Want ja, ik had toch een stuk seizoen mist. En centimeter is toch een eind. Ja, Nou, daar had er gelijk in gekregen. Het is krek net slagen, want hij kwam nog een keer tot 1566. Nou, dit zal net verder wijzen. ik zie daar wat beweging bij de famkes. Bij de vrouwen moet ik zeggen. Dat ben je lang geen famkes meer. En het liep het een beetje dat Femke Brouwer onstal te maken om nog een keer te hebben. Nou, het zou kunnen. Er gebeurt wel eens wat Ja. in een wedstrijd dat er een reden is voor de technische commissie om te zeggen: oké, door protesteert, door hartstikke gelijk, er is wat bad, Ja, door nee, krijgt een herkansing. Daar liep het wel een beetje op. En daar had het alles kei van. Ja, En Op dat de- zou betekenen dat Femke Brouwer misschien dan toch nog mij kent Ja. naar die finale. en op de middelste scorers, Peter Faber zet Tessie in Polstok. Ja, Nee, met Rimmerdurk Krol. Zo, die bedoel ik, Rimmerdurk Ja. Krol. Ja, maar een PR hoe een jochentje meter verwacht nou je ja, die natuurlijk. Ik in die Sectie finale. 84 en die oorsprong weer boeten de sector, Ja. want toen zit het er heel heeg. Dat ziet er heel leeg. Maar ja, die had warme herinneringen altijd om het heidenskip, want hij had hier al meerdere PR-sprong. Precies. Ja, een jochentje 44, dat is natuurlijk een PR, jongen. Ja, dat iedereen maar de twakkamp. Ja, maar dat zit, Ja, ja, een 39 die er is, hè? goed voor de ploeg. Ja. Nou, laten we hopen voor hem dat het slag gaat. Ik denk dat we eerst Diepmer van der Wal wegkrijgen op de Gruttebatten. Persoonlijk record, Santjen 95. Nou, voor het eerst door de 18 meter zo verdient me natuurlijk al een persoonlijk succes geweest. En ik, alle PR's krijgen een prachtig NFM traaienhoekje van plexiglas. Hij had er weer niet in de rij in En dit elk ziet er geval. goed uit, dit ziet er heel goed uit. Komt er Oeh. alleen nog zelf net lekker uit. Hij maakt de sprong net ouw en dat beseft er hem nou ik. Hij wil nog een extra klimhaal aan, zie het misschien wel wat heger dan hij normaal ziet. En toen niet het tenminste iets van goede uitsprong. Riemerdeur Krol op de middelste batten bij de junioren. Ken hij mij in het geweld? Laten we het hopen. Het is vaak alles of niks met Riemer Durk. Ziet er goed uit, ziet Ja, er hij goed doet uit. het, jij die doet het. Prima jongen, Waarom? klasse sprong.
Roem, want dit gaat dan 4 uur de 8 meter richting Nieuwentje al, Ja. denk ik. Ja, als het goed gaat met Riemen Durk, dan gaat het denk ik echt goed. En dan kennen maar dat sterke lichaam ik meteen een hele vierde sprong eruit persen. Nou ja, Nou, Femke Brouwers die klaar. Ja. Voor de herkansing. In het oranje tenue bij de vrouwen. zit goed in de wedstrijd. Nog Nou, maar eens 1 zien kans. Wat ze dit doet. Nog 1 Prima. kans. En Maar- dan moet het wel recht gaan. En dat gaat het net. Nee, Oh. jammer. Bloed is op 14:43. Dan net definitief zijn dat ze daarmee net bij de beste 8 komen zal. Maar we kans. vrezen maar grote vrezen. Dat is eerlijk hebben wij ze. Ja. Ja, en wat doet het waar? Ik sjoch om haast denken. Ziet ze Hilbrand Bosma. Juist er meerdere keren had er in beeld wijzen moeten om even te zeggen wat de technische commissie besluiten moest. Maar de wedstrijd stillijn, uitstelt, allost, verschoten naar snijn. En ja, hoe komt het, Joert? Het is inmiddels een bekende Fries, hè? Zo Nou, vaak ja. in beeld is juster. Dus Het is om meerdere redenen een spannende dag op deze manier. ja, Maar laten we hopen dat de gang goed best is. Dat de kwalificatie de trok om droeg. En dat we een finale erachterom plakken kennen. Het zal spannend worden. En dan zie ik ook Femke Rispers hier west in. ja, dat is. En dan is het blijkbaar toch iets west. Nou ja, Op mooi. deze vrouwenskans werd ja, protest hoe west is dat ze een herkansing kregen. Ha. Ja, wij komen er net terug achter wat het West is. Ik de speaker die hier bezig is. Neef Johannes Haastra die vermeldt dat net terug. Dus met wij ik maar gissen. Nou ja, we praten het eromheen, dat ken ik. Het is in ieder geval fijn voor hun dat ze wel die hebben mooien. Dit ziet er Jasper goed Henstra. uit. Jasper Henstra. Voor hem een crisissprong. Maar net 4 genoeg, dat moet duidelijk wijzen. En dan, bij de junioren, Ja, ziet ze Ketelaar. Die Nou. eigenlijk de eerste sprong al lang en breed finalist zo was. correct is het. Het is net een kwestie van gunnen, maar die eerste sprongzege is zo mooi uit technisch. Lid van hoop je van Sietse Ketelaar dat hij dat nog een keer snel laten kent. Zijn oren is prima, die sprong is mooi, maar dan, ja, hij herstelt hem. Loekt de stok aardig rucht. Oei. Maar het zult hem meer wijzen. En dan komt die grote vuist van Sietse in zo'n bed. En dan is het dus een hele dure misslag geweest in zijn Ja. eerste sprong. Ja, Want hij Is heeft ik onderwijs nou naar de 18 meter. is ik nog maar een dik hier ontleppen. We hebben maar- net vergeten, maar is ja. bezeten van het speeltje. En dan bezeten in de goede zin van het woord. Hij liet het ook zien, hè? En ik vind dat machtfancy, maar dat is persoonlijk. Hij liet het ook zien, want zijn PR staat intussen al op Santje 83. Ja, joh. En hij had het nou al Femke over een Rispens. meter. Femke Rispens. Ken die nog mij? Femke Rispens. Oeh, maar het wel werken. Het is wel een dikke fietje, maar het gaat eigenlijk nog wat te vlug hoor, hè? Ja, als de raket naar de andere kant, ja dan... Laten we Femke eens even vragen wat er nog aan hier. Want zij mag gewoon nog een keer ja, dan springen. weten we meteen wat er aan de hand is. Femke? We hadden al 3 sprongen van jou gezien, maar van waar die vierde sprong? Nou, bij de eerste sprong was de mat was vochtig. Ah. Die heeft de hele nacht op de schans gelegen met een zeil erover. Dus waarschijnlijk is hij gewoon vochtig geworden. Dus wij als eerste 3 gleden allemaal weg bij de aanloop. En nou, want je ging nou eigenlijk net wat te vlug over. Wat denk je, is het nog mogelijk om die finale te halen? Of? Ja, 14:41, ik denk het niet. Die volgende groep die gaan helemaal richting de 15, denk ik. Ja, het je moet weet nog, nooit, maar het wordt nou wel heel spannend, hè? Ja, Oké, dus een natte mat was de reden voor een extra poging. Ja. Helder. Nou, wij duimen met je mee. Ja, nou, Ja, dan is het helder. ja nee, mooi dat Femke dus dat even melden, Frederik. Dan ben wij op een hecht in ieder geval. Want inderdaad, als een matte wie het is, dan kan je net goed uitzetten, dan glied je op het fut. En dan komt je jongen erin net uit dat je er graag willen. En ze hier in verband met waar alle reservematten je kleerlisten niet uit een skip van orenverenigingen. Dus dat wil je weer picobello regelen. Dus die zullen ongetwijfeld ter opline hebben. En dat geldt dus ik voor Inger Haastra dat hij nog een keer springen mooi. Ja, dan geldt het voor die hele groep Ja. zelf, hè? Dus, nou ja, waar Dan weet. krijgt hij ik nog een kans. Dan krijgt Fietje Jochen een 30. En bij de junioren Thomas van der Goort, die tjoet ik lekker in de wedstrijd zit. En op dit stuit een beste prestatie het van Twakker en Wiertsprong. Dus alleen nog die Maar ene wel Wiertsprong dreigend, is de orde net, want die zegen is wel dreigend. heel dreigend uit. Ja.
Mooi geconcentreerde Oei. oren, maar nee, de stok stiet nou wetter 4 en dan miste die dreiging. Want dit zeggen we wel heel gauw. En dan uiteindelijk bedaart hij dus joh 3 keer in het wetter. Nou, dan kunnen we die juniorengroep daar aansluiten. Dan krijgen we de top junioren dadelijk. Maar eerst hier Inger Haanstra. Want die kent nog steeds mee, maar dat slag het net. Nee, de techniek ziet er goed uit. Zit mooi in de stok. En bij de senioren Niels van der van Kroef. de Kroef, dacht ik. Nee, die... Nee, dat is de categorie toch een beetje. En dat is wat de NWM voor bedoeld is. Meidwan is belangrijker dan winnen. De Olympische gedachte. Ja. Dat ben nou toch een beetje de senioren wat we op de Gruttebatten zitten te zien. En daar bedoel ik niks denigrerends mee. Integendeel. Dat is die hele opzet qua NWM 24 jaar verlien. Maar begon is een wedstrijd wat je net voor hoeven een licentie te hebben. Wat iedereen die ik maar iets met vier heb en het site. Ik won een keer Meidwan. Nou, die krijgen dan via voorrondes de kans om hun keuze in te laten en hun te meten met de besten van de liepwereld. Ik wil even met hem naar de vrouwenskans. Want daar staat een dame de pols te zetten. Ja. Helemaal in de sfeer van het kampioenschap. Dat is Akke Dijkstra. Zij zal in kwarten emigreren naar Zweden. Had al afstaan van de afdeling Boetenpost. Maar is in bouwvakkerstenu onwijzig op een kans. Ja, de galgen en Sam had maar even aan. Maar het ik is- denk dat ze in dit nu gewoon Ja, het zal liggen, dat wil ja. Ja, dat- hebt. En dus in stijl afgaan neemt van haar sport. Nou, laten we hopen dat ze 15 meter springt. Nou ja, die had ik een PR van 16,45. Ja, precies. Het is Dus al wat jaren Het is, klopt. Dat is weer, maar je zul je Het toch is- een bouwvakster even de Nee. finale inspringen zien. Van de meeste tussen denken wij niet door. Het Heidenschap heeft altijd een thema en dit keer is het thema dus bouw. Dus alles wat ik maar bouw te krijgen heb, dat is hier een hoop Bob de Bouwers zit hier in het publiek. Ja, en Akke Dijkstra die heeft het dus nog zelf. Ik als een soort van bouwvakker komt zij eronder zetten. En dan Nou. een bouwvakvakantie zetten ze in. Kun je er een finale achterom bouwen. Goed uit, giet wat te rap. Maar Keurige eveningsprong. ja, ken er zeker verder mooi. We matten verder, want op de middelste batten stiert een onfenomeen kleer. En dat is net iets minder als Germ Terpstra. En dat is de man die het jou misschien kennen leert haar. Dat was een weekend van dat fenomenale filmpje met die uitsprong. Ja. Hier in het Heidenskip. 2034. Fantastisch. Dit is hem. Germ Terpstra. En die boven vanzelfs mij naar de finale. Hele geconcentreerde oren En in daar de gaat er bus te weer. zien. Daar gaat er weer. En Zo, mijn jongen. Hartstikke speelsgemak. idee. Even een warming-up sprongje. Ja, Ja, hij had er patent op. Ja, hij springt. Het liep het altijd zo makkelijk bij hem. zit er door zijn oren in wel. En die komt lang net vol. Gewoon van ik Stok kwalificeer op me voor de zeef. finale. Stok op 7. Nou ja, dit is de klasse druipt er werkelijk van nou. Ja, en hij Heerlijk. had nog een doel, hè? Want die 1834, dat is 6 centimeter te min voor het Ja, scoresrecord. dat zou mooi wezen. En daar staat nou nog Reinier Overbeek, maar hij wil daar schoon. Ja, nou, En ken. waar weet Had wat we er toen voor al mensen nog praat, dan? we zijn gelukkig komt 4 augustus. Nou, dan is al 6 augustus. Ja, nee, maar Maar het kan nog steeds. precies. Hoop ik, tenminste, dat er een finale komt. Ja, nee, leven daar denken wij nog steeds van uit. Want anders kunnen we nog wel ophouden. Nou, En Germ die zorgt in ieder geval voor dat er tempo in die wedstrijd moet. Want die goed geen wat een tweede poging met de maatje. die is klaar. Nummer Want die komt tot 96. 18.05, hè? Dat is Germ Terpstra, dat is 18.05. Daar centimeter al genoeg weer. Ja. Meen ik. Klopt, centimeter in de limiet, dus dat is prachtig. Trekje 26 als openingssprong voor Akke Dijkstra, de dame in bouwvaktenu. En daarna Demi Grootherde. Ja, dat is een van de kanonnen uit Holland. Demi Echt Grootherde. voormalig Nederlands kampioen. Klopt, ik al jaren in die gewoon eigenlijk op belangrijke wedstrijden altijd goed. Dat is ook een kwaliteit, ja, dat je de stenen, wanneer dat je de stenen motten, Ik een PR van oer de 16,5 meter. zegt je 53, ja, dat ben ik een keer achter afstand. Dat is 16,58 zelfs. 58 zelfs, Ja. ja. Er zat er nog een beetje bij. Ja, toen had een Ja, verbleekt precies. selectie gekregen. Ik ben juist er wat wetter op kom, maar een draai over nacht, ja, de held fut is. Maar ik geloof, Het kan verschil werden. hè, ik geloof tussen niet met de die finale Frederik. of net. Precies. Maar goed, Demi is natuurlijk, Demi Grootherde was een dame die we graag mooi hebben hier in die NWM-finale. Altijd dat Krachtig parmantige loopje. Tje, niet makkelijk hè? Mat vlot. Ja. Maar komt al in de buurt van dat baltje. Klopt. Maar ik denk dat correct nog geen 15 meter is. Maar goed, dit weer de eerste sprong nog maar. Ja,
Ja, en dan willen we graag even naar de middelste batten, want daar zien we een gele trui staan. En dat betekent dat je dan de leader binnen bij de Hollandse boen. Ja. En dat is Hidde van Dam. Ja, Hidde van Dam. En die springt oer het lintje. Maar ja, nogmaals, dat lintje lijkt net precies op centimeter. nee. Dus En kon ik wel heel makkelijk. Het zou mij Ik- verbazen. ik zou als Germ zoeken gewoon voor zeker in een meter heen springen. Ja, Hidde van Dam had een persoonlijk record van 2084 mensen. En die is nou het eerste vierde. Want Mark van der Horst had 2088 en Wisse Broekstra die straks komt had 2091 als speler. ja Dus dit is ik een groep dat je denkt... powergroep in dit, ja? Ja. Die kennen de senioren nek aan. Precies. Nou, hier, Tjebbe Galema. Nou, ik tja, we maken het van zien van gewoon een keurige sprong. Dan keert niks om. 14 meter 71 Ja, netjes. kunnen we noteren voor Demi Demi Groot, hè? Grootheden. Ja, dan zit je wel richting 15, maar Ja. ik denk dat er nog wel wat bij moet. Daar werd nog wat bij. En dan gaan we verder mooi. Hanneke Westert. Die het vorig jaar dus heel verrassend net de NWM won bij de Famkes. 4 centimetertjes. Dat scheelde niks, maar wie krekt hem in? En die Ja, had vorig jaar natuurlijk dat hij meer dan goed maken met een Frieske titel, een Fries record en een en Nederlandse titel. het is nog steeds achter Marit van der Wal de eerste vrouw ooit. Ja. Dat weer ze al als famke. Precies. Keurig hoor in. Nou, Ja, power slagen. Ja. Oei, die begint echt mij een 14 meterke. klopt. Maar ik Nee. zie wel, Frederik, dat zij absoluut... Zij groeit in het seizoen. Ja. Zij wordt beter en beter. Jazeker. In de eerste wedstrijd heb ik me wel wat zwaarder gemaakt. En dat ik denk, oei, hoe best door de winter trok om. Maar als ik het nou zie, ze gaat nou gewoon fiesta hut door, maar qua techniek ziet het er prima uit. Dan komt dat meer dan goed. En de volgende dame, ja, dat is een legende ontworpen natuurlijk. Haar laatste seizoen, dus ik haar laatste. Nou ja, ze is nooit. Want Bart Helmholt had ik zijn laatste seizoen als nepper ooit te maken. Ja. Maar die hebt nog wel steeds de NWM. Dat is het unieke van NWM. je Ook kent al er ben nooit je van. jaren alleen stappen, Precies. je kun je elke keer als je willen om mij te doen. Ja, en dat is natuurlijk wel hartstikke mooi. En daar hopen we natuurlijk ook op, want let weer wel, zie je schrek 24. Ja, nee, die kan hier mooi. Mark van der Horst op de middelste scores is ik zijn kanon uit het Hollandse kamp. PR van 2088, beste meisken. Ja, dat ben afstand. Ik had vroeger ik wel eens gehad, maar dan moest ik het laatste stukje rennen. De laatste 4 meter, zeggen we maar zeggen. Dat weer toch even het verschil. En deze man die doet dat gewoon. Mark van der Horst dus. Oei, net een perfecte insprong. Maar het herstel is goed en ik, ja, dik op die centimeter. Maar speelsgemak. Ja, ik zoek rechts eens. Je bent er haast. Nou, benauwd is een groot woord. Maar het gemak weer mooi giet, dat is... Die had een hele protte oer. ja, En gelukkig gaat hij dus ik maar naar de finale. ja, want zijn voorganger, Hidde van Dam, zegt je 94. Dus dat is correct net die centimeter. Dus die mag straks nog een keer. En de volgende, dat is nou Michiel Sielstra. Maar wij zeggen natuurlijk bij de vrouwen Ja, Marit van der Wal. Marit van der Wal. Ja, denk je, maar ik vanuit dat dat mij 12 vingers in de neus. Zeg. Die 15 Ik denk meter dat we race te eerst maken en ze kwalificeert. deze nog even meenemen. Wieberen Schukken. Die Nou, zocht er heel dreigend uit. ja, als die rug giet, dan springt Maar nou er, gaan we naar Marit, ja? We ja. moeten naar Marit. prima hoor in. Net een lekkere insprong. Sterker nog, een volledig mislukte insprong. Nee, Ja, in het verliezen weet ik wel dat Marit altijd een hele hoop moeite hier maar zich te kwalificeren. Ze had NWM ik helemaal net zo vaak won. Ik dacht maar 2 keer. 2 keer, hè? Maar wel de laatste 2 keer. Ja, dus dat liep het dat ze daar toen heen weer. Ze hadden hier een FK-complex aan. Precies. Alles winnen behalve het FK. Nou, dat had ze ik met glans inhellen, want dat Ja. had ze inmiddels al 5 keer dienen. Dat is ook een stukje ervaring, hè, wat er dan bij komt. Voor haar sneu dat de eerste keer net meetelt voor de Glazen Lepster. Nee, Maar ze had de laatste 12 won, dus als ze dit FK winnen zou, dat is mooi. dan mij ze de wikselprijs van de vrouw in bezit houden. Ja, dat zou maar Want dan zeker had ze kunnen. en 3 op Riegen en 4 in totaal. totaal. Ja, dat zou super dat zou mooi wezen. Nou, dat doet 12 weken dus. 13 dagen om precies te wezen. Nu een jochentje in augustus in wezen, moet ik zo zeggen, meisken. Net stinnen, erhinnen. Middelste batten. Oh, allemaal Michiel. die had wat technische... Oh, ik eerst even komen. Oh, die had wat technische gegevens. Zo'n
Michiel Oh Silstra. Marit, wat heeft hij verteld? Ja, nou, ik zei het draaft heel licht, Joet. En dan koest ik zien haar insprong weer heel ongecontroleerd. Ja. En als je zo voor gang krijgt, dan verliest wat de druk op de voeten. En als je geen druk op de voeten hebt, dan kies ik net een lekkere uitzetmaatje. Intussen Michiel Silstra, ik roem over de 8 meter, dus ik die keer mij naar de finale, maar geen, vooral verder. Dus, ja, ik zei ja, wat kiest dan mooi, ja, ze weet alles wel, maar ik zei begin dadelijk misschien iets rustiger te draven en dan vooral het laatste goed terug versnellen. En dan neemt die druk maar in de stok en dan ja, die stok 10, 15, 40 sowieso. En dan komt het wel goed. Nou, heel mooi woorden van Anneke Alema. Het komt voor goed. En we hopen jou aan de stoofmiddag straks in de finale. Ik nog even voor vuurwerk zorgest. Ja, nee, ik zit er net doorheen. Ik ben zo scherp als een mes. Nou mensen, de winnaar is al bekend. Sigrid Boekma, ben je de vrouw hier? Want die wil vanzelf ik mij, ha? Sigrid Boekma, en die Mooi. begint heel netjes, hè? Ja, Ja, die komt op hechten van dat balsje, dus dat is Savisa een hege fitje en misschien al die 15 wel. ja. Nou, zo wil je graag beginnen, hè? Wat Marit wel eens mist, het Sigrid dus in het kwadraat, die Ja. is altijd goed op belangrijke wedstrijden. Ja. Die springt haar vierste afstand op NK's, FK's, NMM's. Ja. En dat is natuurlijk ook een kwaliteit. Hè? En ik zie het de laatste weekend prima in vorm. Dus die zullen we graag in de finale. Hier zullen we nog een keer Diepmer van der Wal. Zit mooi in een stokje, hè, dat die stok een beetje in rug giet. Hij zit wel heeg, ja. Verdiep Richting 18 meter ja, lijnen. verdiep een absolute topsprong. Santje 94 als PR. Hij zit zelf ook even naar die lijnen van. Zet erom. Ja, want dan word je natuurlijk graag van Johan zo die magische 8 meter lijnen. Ja. Ja, zus, je leent je al even om, Precies. ja. Als dat zo werkt, dan niet gauw kleer. Nee, mooi dat er mooi tacht wordt. Maar Maar die lijnen leidt toch net helemaal goed, want ik zei krijgt een roem 8 meter van Michiel Silstra, maar dat wordt Santje 90. En Mark van der Horst, dat wordt Santje 68. tje. En dat ligt dan toch over die lijnen. Ja, klopt. Maar daar zit dus toch een behoorlijke marge in. Ja. Klopt. Santje 73 voor Dietmar van der Wal. Dus ik daar leidt de lijnen net helemaal nee, op die nee, 8 meter. Wel een mooie afstand voor Diepmer. Zeker. Ja, zeker. Mooi sprong ik. Beetje uit koers zie ik de indruk. Want dat aan rug gaat, dan gaat er wel over die 8 meter. Middelste batten, junior. Ruben van Eyck. Van Eyck. Ruben van Eyck. Ja, Ik en Eyck die springt wel over die lijnen heen, hè, maar die had zien dat die voorgangers van hem dat Ja. Eyck dienen. En Ja, dan nee. weer te min. Net een gauw juichen. Dus de springer voor de zekerheid maar een meter omheen. Hè? Ja, nee, precies. Dat is een indicatielijne, maar toch. Je rekent er dan wel een beetje op. Ja. Neem maar aan dat er voor de finale straks weer vreesd wordt. Nou, dan met de lijn misschien ook even op nylon worden. Dat het alweer correct wat scherper kan. Bij de vrouwje. Gaan we verder met net iets minder als Susanne Mulder. Sigrid Bokma heeft trouwens een keurige 1491. Ja. Susanne Mulder. Die begint wat voorzichtiger. Susanne Mulder had ik een PR van 16 fjouwer. Zie je het op een heupenriet. Stiet er ook heel mooi bij daar in Holland. Springt daar ook geregeld in de gele trui. Ja. Is een van de toppers daar. Maar ja goed, daar hadden ze een import springer gekregen. Een Tessa Kramer. Ja. En gelukkig die hield kwam ik maar van, nog. nou ik doe even met je mij, maar Ja. jou met die trui voor ik maar. Ja, nee, precies. Die sprong daar al 2 keer centimeter 25. Ja, poets Dit nou de seizoen. polstok op. Ja, nee, belichtje. Dat is... Ja, het is jammer natuurlijk voor u dat ze het Friesel hebben even vaarwel zijn het. Nou ja, ik Maar voor krijg haar- niet gewoon als Friese titel dan. Precies. Maar voor haar is het natuurlijk logisch, hè. Ze wennen er in de buurt. Ja. Ze springt er ik prachtige wedstrijden en ze eerlijk met me wezen. De wedstrijden bij de Polstok Holland zijn kwalitatief net minder, en dan Nee. druk ik het zacht uit, net minder dan de wedstrijden van het Fries Leppersboom. Dat is een feit. Dus kwalitatief giet ze er dan misschien wel, qua competitie, zelfs wat op fruit. En helpt zij dan natuurlijk ook dat Hollandse vrouwen hebben. Ja, door haar aanwezigheid, ik ben een beetje mooi omheeg. Het jouwt een puls. Ja, Want zeker weten. ze is wel de te klappen vrouw daar. Ja. Nou, wij hadden prominenten namens Friesland kleersteden. Want ja, Ruben van Eyck die kwam niet kreeg toch maar tot Santje 16. Dus het leek het wel dat hij alleen op Santje meter lag. Ja, maar ja, Santje 16 is genoeg. De limiet is Santje meter. Ja, bij de junioren. Ja, dus Ja. dan ben je in ieder geval terug. Juist, dat is het. Dus dat is fijn. Ja, daar ben ze haast alle Gerald erop.
Dus ik Michiel Zielstra, die Santje Saan, dat is natuurlijk een roomvoldoende. Deze knaap, Nou, Rutger. die moet natuurlijk ik mooi. Rutger Haastra. Ik heb geconcentreerd hoor, lekker in die stok. Nou, schroeven maar op, beste meisken. Daar gaan we. Ja, ja. Mijn gemak. Heel mooi. Prima ding, Rutger. En zij gaan daar ik de kanon mooi terug naar de finale. Het kost zo weinig kracht. Die middelste bad is daar klaar. Wisse Broekstra nog even. Nou, dan komt de Local Mills wat er nog een seniorengroep. Oh ja. Dus dat is ook wel mooi. Tessa Kramer. Oh, wat zit die mooi Tessa in Kramer. de stok. Nee. Maar vol in Voorzichtig koers. begin. Nou ja. Ze is hier al leven lang gewend geweest om te trainen en te springen. Dus ja. Die had nog 2 sprongjes te gaan. Ja, Daar zit ik net zo boot door in. Beetje oud Heidenskip te winnen, dan weet je wat Tessa haar jeugd terugmaken het op de Ursula-diek. Nou, het is al hier... Zijn oerige broeders Galema. Ja, precies. Ja, een goede buur, hè. Dus, Er zijn heel wat kransen in een show daar naar die ben heel Ursula wat- dik. Ja, daar lijkt een hoop eerder metaal. En heel wat kransen, dat is een feit. Bij de senioren daar nog helemaal in de vierde. Ik denk een Niels van der Kroeft. Ja. Van zijn laatste poging. Nu deze groep, en dat ging wel een beetje verwachten. We zijn het al. Het mooie is belangrijker dan het winnen. Dat gaat waarschijnlijk net in terug naar de finale. Tenminste, tot nota is dat nog niet gebeurd. Ze is nooit. Maar Niels van der Kroeft, die gaat dat in ieder geval net oprijden. Rutger Haastra, Santje 28. Ja, dus mooi. ik mijn speels gemaakt. Ja, in verhouding vind ik Santje Meter voor de juniorengroep. Is eigenlijk maar Nee. een leeg limitje. Dat is hè? van dit soort man. Dat In twee vingers in de Friesland. neus. Ja. Kijk, er zat zij zo'n opnemen Ja. die dat haast alle weken nog. En Hoor. bij de Poolstuk Bon Holland heeft ik zeker voor jou of 4. Dus dat Dus- is dus op 11. Dus ik En vrees heeft nodig. dat Ja, die kan wel die omleeg. limiet hem hier ook opschroeft. Ja, die kan zeker wel een hele meter bij. Dus misschien dat de NOM-commissie dat even meenemen wil. Het is maar een is maar een tipje. een goed advies van Frederik, maar ik ben het volledig bij die is. Wisse Broekstra. Ja, die zit er dan niet eens bij. Ja, maar die moet natuurlijk ik mooi in zijn eerste sprong. En we gaan er ik vanuit dat hij dat de wang giet. Loop is goed. Ja. Oeh, Die hij had hem gaat wel heel safe vlug. zetten. Hij gaat Heel wel- safe. En Ja, vol. dat zit erom. Gaat de hut eigenlijk. Ja, maar toch. Ondanks dat er zo het doorgaat, springt er haast naar de limiet. En misschien heeft er hem ook wel justjes. Hè? Want hij is wel uit Lindsay. Zo'n meter in tegen. Santje Nou niet. ja, Dat is genoeg. Of zegt je niet een 90, of zand je een 1, 2, 3. Maar goed, als we er nog een sprongmaatje moeten en dan geven we ervan uit dat het dan goed komt. Attentie voor de vrouwelijksbatten. Daar staat een oud-Nederlands kampioene. Wendy Helmes. Waard het 2 keer. Er zit 10 jaar verschil tussen de eerste en de laatste titel. Is intussen met 4 jaar pensioen. Maar dit koers ze net litten. En wat kan Wendy Helmes nog? Is nog steeds goed fit, ja? En met Mr. Shen! Shen. Hoho! Dit gaat vrij makkelijk. En een dikke vietje. Ja, die- Voor een eerste sprong. Dat Zonder wedstrijdritme. Dan vind ik dit helemaal niet mee, hè? Misschien dat Wendy even je del komen kan. Wendy, heb jij heel even? Ja, wij zijn toch even benijd Wendy. En dan zat even in het Nederlands met de Wendy Helmes, oud-Nederlands kampioen. Het lijkt Tweevoudig. toch wel dat jij stiekem een beetje geoefend hebt. Een beetje, jawel. Ik ben al de hele zomer eigenlijk in Nederland. Ik woon eigenlijk in Duitsland nu op het moment, maar ik ben al de hele zomer in Nederland. En ik probeer een beetje mee te doen. Alleen in het begin van het seizoen was ik geblesseerd. Oké. En nu langzaam kan ik het weer oppakken en gaat het weer een beetje vooruit. Geweldig. Nou, grote complimenten, want wij hebben er heel veel verstand van en het zag er technisch heel goed uit. Dankjewel. Dus ik zou zeggen, lekker doorgaan. Dankjewel. Ja. Nee, sympathieke dame, deze Wendy Helmes. En ja, ik weet niet kijk wat afstand is, Frederik, maar het Nou, die Een komt mooie. dadelijk op boord. is We weer een mooie zullen sprong. even zien wat dat wordt. Nou, 14:32. Nou, Voor het eerste keurig. sprongje. Van het eerste sprongje. Thijs Vaassen. Ja. Bij de senioren, die had de volle tijd nodig. Nee, Thijs Vaassen, die is klaar op deze NWM. Ja. Middelste batten, daar hebben we dan weer een kanon. Want Nijwisse Broekstra staat bovenaan de list in weer Hidden van Dam. Ja, en die hier 1694. En, Ja, dat, is- en blik dat is vinden. geen centimeter. Nee, zie, die had hem ik weer op safe zetten. Ah, Ja, maar weer aan een 7 kant, hè? precies. Want ik denk dat Nee, dat ook iemand. dit is op hetzelfde plakje als, ja, dat is dan toch. Je kan ik tussen. Ja, ik zoek niks deze, dan kreeg hij direct op Verschen. Ja, Akker Dijkstra. Staat weer in tenue klaar bij de vrouwen. Ja,
kreeg ik een mooie bouwvakkers zoals nu. 20 om uit te beginnen. Begon toen als een raket. Maar eigenlijk gewoon veel te snel naar de andere kant. Dus nou maar Het eens zou kennen. wat wezen dat je in dit Ja. toernooi 15 meter springt. Ja, dan lacht iedereen een beetje uit natuurlijk. Maar Dan haal je de metjes rond de woning nou. precies. Sjurres, het ziet er helemaal raar uit, hè? Makkelijk, hè? Maar het is nog correct een meterke te kwart, vrees ik. Ja. Maar stijlvol, hè? Ja, het plezier, dat spat er van nou. En dat is natuurlijk, ik waarom het meeste sporten gaan. De meeste liepers worden er nog steeds net riek van. Dat je nog wel of net een NWM winnen, meestal met er wat geld bij. Die Maar zijn wel eeuwige roem. eeuwige roem. Want Is er ik wat komen heel wel. niet meer streams. Ja, nee. En, Jaco de Groot Zeil in Friesland keek net gewoon om stritten. Oh, zie ik eens nog een. Want je kennen ze mee. Dus namens bekendheid is het. Dus het wachtje is op wanneer komen die streams echt wat meer in Holland. Nou ja, dat kennen alle keer, hè. Het is Ja. World Wide Web. Ja, dus nee. zelfs uit Canada krijgen we berichten Sure. dat mensen de wekker zetten. Ja, Want de streams worden ze staan gewoon voen. ja, Het is ook maar- heel makkelijk. Even naar de site van de Omroep. Even in een klikje en je kunnen Ja. live meegenieten van natuurlijk een prachtige, spectaculaire Friese sport. En het centje brengt er hier toch. Ja, het wordt je gewoon warm. En voorlopig ziet het er Ja, heerlijk uit. we moeten het ook klappen, maar ik ben het volledig met die eens. Ik ken het beter op dit stuit. En wij worden hier al even Ja. met een bakje koffie. We moeten opzitten, want Wisse Broekstra staat al wegleer op de middelste batten. Corneille. Dat is toch de belangrijkste even. Ja, In dit geval. Niks ten nadele van Tjebbe Galema, maar wij binnen toch even benijd wat Wisse Broekstra met zijn coach Bart Helmholt bekokstooft. Want die wil toch echt graag mij naar de grote finale. Ja, Tjebbe Galema gaat allereerst. Nou, Wisse wacht het wel even. Tjebbe Galema is klaar hier. ik nog voor een PR. En dan Wisse Broekstra. Want er staat één ding nog heel heeg op zijn verlanglistje. Een keer een NMM winnen. Ja, je wordt het gouden NWM-hangerke. Ten West Dan moet er weer hunt, ja, dan moet er weer hunt. En ja, Hij is juist ja, verder. ik denk dat het genoeg Ah, is. dit zo'n wezen moeten. Het gaat net door. Want Hidde van Dam kwam wette kwart, 1662. Dus Ja. dat is de enige junior die de limiet net helle had. Jongen, En dan jongen. spring je in de Hollandse Leidenstraat. Ja. Dat is toch echt wel opmerkelijk. Ja, blikje er. Koffie met Malke zoeken. Ik wil die. Daar wat draaien van. Ja, wie de verhaalje? Demi Groothedde. Ze krijgt 14,79, dan zit hij 15 meter er haast om te komen. En dat lijkt het nou heel aardig te gebeuren. Dit is verder, hè? Dit is verder en ik denk dat dit die 15 meter haast wordt. Ja, dit komt aardig in de buurt. Oeh. Even zien dat het klopt, maar ik leeuw dat bij Wesse Broekstra. Sextion Son, Ja. ja. Staat. Ja, dan tregen hij toch al. En dan moet hij misschien nog wel een keer springen. Ja, want dan laat je Line, ik ben lange nooit, want dan weet er toch een... Hij is wel de centimeter. laatste junior, Ja. dus we kennen uitrekenen hier hoeveel er nou inmiddels in die limiet hebben. Maar alleen nog Precies. in deze groep al zijs. Dan is 16 waarschijnlijk wel de eerstvolgende die het omsluit. Maar Zo krijg ze dan. ik denk dat zij we rekenen hier nou. Ja, en dan komt deze knaap nog, hè. En die zit er nog net bij. Nee, die zit er nog net bij. Dus die het zegt je 4 jongen en hij zegt je zo'n jongen. Dat kan belangrijke centimeters wezen. Ken. Want we hier alleen nog ja. Bouwen Westert hier Bouwe Westert, die is ook van al Van hier. Juster, die zand je nog zo, dus die jet er al bij. Ja, maar dat zit wel op 8. En is Wisse dan de 8e op dit moment? Nee, wist is niet op. Njogene, dus die maakt Savisa. Ze moeten beide de limiet springen. Tenminste, ik tel even heel snel, maar ik het waar. Nou, we Ja, zullen we zien dat er zitten al dadelijk in achter. actie komt. Maar Nou ja, dat is natuurlijk op zich prachtig. Maar ze moeten dus oor lintje. Ja, hoe spannend wordt het meidje? ik toen krijg zitten. Dan let je het wel op de laatste sprong omkomen. Alderaast. En we was eigenlijk gewoon graag bij de mooi, hè. Laten we dat voorop stellen. Zowel Hidde van Dam als Wisse Broekstra. Want in die finale won we natuurlijk echt veel vuurwerk. Eerst Hidde van Dam. Want ja, die kan dik over de 20 springen, dus waarom zo safe? Ja, nou dit- heeft hem, hè. Ja, Oh, dit, misgreepje trouwens, maar ja goed, maar die kan er wel gaan. Het genoeg, ja. Nou is mijn Kat gemak. in bakkie. Dit gaat richting 18 meter. Ja. En dan maakt Wisse Broekstra dus alweer, denk ik. Bart Helmholt staat al op een kans Precies. om de pols aan te drogen en te prepareren. Maar dan gaat het in een heel hut. Ik denk dat we... Wieber en Schukken nog even.
En Hanneke Wester op een voorgrond. Ja, dat zit er ook mooi uit, maar zeg niet wat uit koers. En beide komen net verder in deze ronde. Nee. Dus Hanneke viert de druk ook op voor haarzelf. Hanneke Westert. Want ja, die hier 14-0 in die eerste sprong. Ja, daar leidt de limiet toch op 15 meter. Ja, Ja, dan wordt dat echt nog spannend. Goh, maar eigenlijk is dit al een soort finale sprong voor Wisse Broekstra. ja lichtjender, het is nou heel simpel. Dan moest je die centimeter precies. Hij kan op eenzelfde dag iedereen verslaan, Ja, maar echt boeten de finale vallen. Precies. En dat is misschien in een notendop toch wel een beetje nou, dat is het. het grillige karakter echt van Wisse Broekstra zelf. Precies. Ja, soms Want van hij is Nederlands recordhouder jongens, Ja. Fries recordhouder junioren. junioren. Hij is de eerste van Friesland van het hele seizoen. Ja, Met die 20 jaar maar hij kan zeg maar echt een finale missen. precies. En dat is, ja, Zelfs mijn coach is Bart Helmond. klopt. Ja, hij is grillig, wisselvallig. Even van Corneille, er staat nog een bakje koffie. En dat kan nou even, want er zijn nog 3 mensen aan pols zetten. Ik net de mensen hier, Marit van der Wal. Voorzitter nog steeds van het Heidenskip. Dat Van het laatste hier denk ik. denk ik wel, ja. Het had overigens maar de NFM bij niks te krijgen. Nee. Ja, niks. Nee. Maar zij, Nou. dat het weer een speciale commissie. Ja, dat Maar mag er je zijn natuurlijk besteden. een proto-ordenwedstrijden. En daar is dan Marit inderdaad de voorzitter. Het was maar haar huid opvolgen destijds. Aan de Postma begint de laatste groep bij de senioren H. Hoop ik dat ze even om beurten springen, want we willen graag iedereen en alle centen die aan deze vertellen. Te beginnen met Marit van der Wal bij de vrouwen. Ja, hopelijk. Zetten uiteindelijk met 1286. Nou ja, dat weer een mislerde sprong. We Precies. het verhaal jet van Anne. Ja, we weten het nou, hè? Zie wat ze er met die aan had. Ja, Oei, bliksem. Ja, Ja, op deze manier dan werd ik gewoon een hutlitser. ja. Blender. Dan kun je eigenlijk allemaal van alles mooi aan. Nou, is het Geconcentreerde wel loop. zo dat zij stadig gewoon wel leerd had om onder druk te springen. Dus in die zin, jou kan hem een goede kans. Ja, maar ja, ze liet het wel aankomen op die laatste sprong. Dus Nou, met de senioren... aan de Postma. PR van 16 meter 33. We hopen dat er van hem nog een PR in zit. Wij gaan naar Wisse Broekstra. Want dat is de sprong van dit moment. De man die in principe overal de wedstrijd die winnen kan, in potentie, mat hem nog plaatsen van de junioren. Dus hij mat oer de Santje meter nou. Ja, een goed beetje, Hij hè? mat Een goed oer de beetje. Santje meter Daar nou. gaan we, daar gaan we. En dan gaat er voort maar richting de nieuwtje meter, ja. Het is precies wat zo zei. Het is het ene uiterste net hoor. Ja, Maar toch het maar even, hè. Het moest nou echt. ja. En daar is hij wel sterker in, man. Want hij Ja. flikt het vaak in de laatste sprong ik op toernooien, hè. Klopt. En misschien toch een stukje. Records in de 5e sprong. Ja. Wisse? Hij komt even deze kant op, beste meisken. En daar ben ik wel blij om. Want wij knepen hem even wissen. Ja, we zijn correct van Wisse Broekstra. Die is duidelijk wend om het voor iedereen spannend te maken. En ook voor hemzelf. Maar ja, 1690 is te min. En dan meest nog 1 keer. En dan? Ja, dan had ik gewoon focus hard op techniek. De eerste 12 vind ik goed op techniek. Nou, dan weet je nog een beetje heen erin. Kapper is gewoon focus op die techniek. Dat is het belangrijkste. Net gemietig worden. Gewoon dwaan wat je dwaan maakt, dat is het belangrijkste. Maar dan hoeft dus maar Santje meter. En dan springt Njontje naar 8. Ja. Nou ja, dat ken ik nog maar. Aan het nofje hoop ik. Doe Ja, maar nee, eens dat even moet wat je- voor de finale, hè? Dat hoop ik al. Ja, nee, wees een succes weer, jongen. Want het ziet er goed uit. Prachtige finale groep hebben we daar bij de. Oh, op mijn vingers bij jou de Zie je slikje. man? Ja, absoluut. Om de... Nou ja, Vingers bij jou en de die vrouwensgroep die mat nog gestalte krijgen. En daar willen we graag deze dame actie in. Ja. Sigrid Bokma. Hier op 14,91, dan doe je al hele goede zaken. Maar giet zij dan even door de limiet van 15 meter? Ja, even doe je dat net. Nou. Dan wordt het wel even klappen. Het is wel weer een dikke veertje, maar... Ja, daar staat... zij stier al een leerling, hè? Maar 14,91. Daarom, dus ik denk dat dat uiteindelijk wel goed komen gaat. Zielstra. Ook Zielstra. Nee. Ik de laatste groep senioren, de wonderen binnen de wereld dan natuurlijk, maar normaal sprutsen binnen dat meestal niet voor een PR gaan. En net voor kwalificatie voor de finale.
Maar bij de vrouwen is het nog wel even spannend. Dan krijgen we straks nog een heel lietsgroepje. Had ik het goed zo, Hendrik, lijkt het erop dat de laatste groep vrouwen naar de middelste batten verhoezet. Oh, is dat zo? Nou ja, die junioren zijn klaar. Ja. En de dames zijn nog volop aan het springen. En de schansens in de rug ken je verscholen. Ja, je kent het verschil. Ja, dus dat is zo. En dan ken je zeggen van nou, omwille van de tijd, Ja, nee, dat zo natuurlijk. pas die schans wat aan. Ja. En lid die laatste vrouwensgroep dan maar van de middelste batten. Ja, nee, dat Maar dan kunnen we tijd winnen. klopt. Dat kent je in het burg, hè? Maar deze schans, Ja. als weet al dit verste schans, dan weet Nee, dan kon je niks. Nee, Dus ik ben benijd, had ze dat toch, hè? want namelijk op mijn schema op een laptop is dat verhoren. Die staan Oké. nou hier in het midden. Ja. En dat zo met zitten. Ja, want de laatste groep senioren, die zoef op een middelste schans. Maar omdat de ene groep Sarab ging, is die dus weer op een gruttenbad te bedaan. Ja. Dus zo wordt er wel wat toveren met de schans'en en de indelingen. Alles om die tijdwinst maar te pakken. Dus een goede zaak. Het is inmiddels alweer 4 jaar treien. Ja. Sigrid Blokma trouwens in haar tweede sprong 14,50, maar ze hier al 14,91. Ja, die is gewoon dwalen met een solide wedstrijd. Ja. Alleen nog, ja, die 15 meter, die, nou ja, goed, Nee, maar 14,91 denk ik dat dat is zij klaar. wel... Ja. Maar die Nou, limiet is heren. echt stevig, hè? hier, Susanne Mulder. Ja. En die zit er nou net bij. Lekker mislukte sprong. Nou, giet het wel een stuk beter. Ja. En die zit er nou denk ik wel bij, Ja. want het is ook op zijn meest een hele hege 14 meter. Precies. De wind die begint het al wat te twirren hier en daar. Ze zijn nog wel lekker in de reg. Ja, toch wat rare Maar- poesters in, hè? precies. Wat van die pittige vlagen. Ja. Nou, bij de senioren nog. Krijg Bram. mij droege voetjes. Bram den Hark, denk ik. Bram den Hartog. Nee, van deze categorie dan moet ze haast 3 meter bij hun PR Ja, opspringen. nee, om, dat- dus daar verwacht ik net al te vol meer van. Dat wordt Ze dreig. zijn inderdaad op de middelste batten nou opnieuw in te lezen, in te meten. Dus ik ging ervan uit dat een pad van de vrouwen dus, die laatste groep, naar de middelste batten verhoezet. Ja, want mocht er een spot wetter komen, hopen we in ieder geval dat we dan die voorrondes clear hebben. Ja, want die is nodig om überhaupt een vitale Ja. hart te kennen. Dus Tessa Kramer op de voorgrond. Had de stok ik een wereld zijn in het wettersteen in verhouding van de vrouwen. Denk ik zelfs het feest van iedereen. dat zou samen kennen, maar Maar die gewoon had in... een geweldige omloop, hè? Dacht Ja. ik aan atletiek. Ja, dat is bizar. En is sterker man, want haar euvel wie daarom die hadden altijd die eerste slag opvangen. Ja. Maar Nee, dat- zo volle snelheid naar die stok, dan Ja. zakken ze door de jermtakken heen. Precies. Maar als ze die slag pakt, Nee, dat, oh, dan dat, kan ze naar een komen. dat beheerst ze nog volle beter. En dan acht ik haar in staat om ook richting 18 meter te gaan. Klopt. En de meesten niet afvregen van wat gebeurt er. Dan werd dus nou imeten met de linemut. Dat zeg je hem, krijg even in beeld van de wedstrijdleiders. Ja, de schans die wordt naar voren te rijden, want het wetter bij de vrouwen is sneller als bij de junioren. Dus wordt de schans gewoon langer maken. Ja, En ja dan dat, wordt het wetter minder breed en dan kunnen ze toch met dezelfde afstand als werd ze oors op sprongen zo'n zeeskans hun ja, wedstrijd afwerken. heel mooi systeem. Wordt steeds flexibeler, hè? Ja, nee, maar er is hier ik 2 verliezen bij de hele skansen werden optimaliseerd. Soort eigen werk ik van de leden. Hij ze erin pompt. Desalniettemin gaat het natuurlijk om grote bedragen. Dus ik de gemeente Zuidwest. Die het er wat geld in pompt. En uiteindelijk resulteert dat in een topaccommodatie qua vierlippen. Wat kent Tessa Kramer op haar voormalige tusbatten? Zij had dit hier al 2 keer over de centimeter heen lijn. 2 keer exact centje 24. En ik zou me niks verbazen dat ze dat PR hier wel eens wat onscherpje kan joet. Maar dan Ja. maakt ze wel mee naar de finale. Tje, En dit ziet er fantastisch uit. mooi hè. Wel heel snel. Want dit maar- gaat Oh. heel makkelijk op het baltje heen. hè. Ja. En zij kan haar nou al opmeiden voor die finale, want zij is denk ik de vierste van alle keer. Tessa heeft een heel iets momentje. Even een eerste reactie, want dit ging wel weer heel makkelijk. Ja, dit was wel een lekkere sprong. Die vorige, dat was niks. Maar we hebben een enorme bult wind daar Ja. op de skans. Precies. Dus dat is even wennen, want in de loop weer wat kwiet. Ja. Nou, dit weer een mooi sprongje, dat is handboek eigenlijk, hè? Nou,
Heel veel succes straks in de finale. En nou, stel als hem nou winst. Is dat dan toch een beetje een Fries kennen bij hem hangen of zoiets? Nee, dus is het voor de Poolstuk van Holland. Ja, dat wordt Friese. Ja, ik heb nou natuurlijk, ik heb nou maar als coach. Dus vertrouwd. En het is toch ook een beetje een thuiswedstrijd. Mooi. Ja, het is ook wel extra leuk, want natuurlijk van beide. Het is van beide wat. Ja, Het is nee, wel heel dan, leuk, ja. Dan maakt het een hoop mensen blij als het winnen zo is. Dat kan je het niet stellen. Ik wel, ja. Allemaal vrienden. Ja, daarom. Nou, een soort succes. Tessa, ja, geweldig. Mooi dat het al je kent. Even die eerste reacties meteen. En nou is natuurlijk makkelijker praten dat je een goede sprong maakt dan dat je kop kon erin, al dit eerlijk wijzen. Maar mooi. En Tessa die, ja, Ik ben prachtig. benieuwd wat er op boord komt. Precies. Nou, Sjöre on, 1547. Ja, lekker hè. Dat is Joert de eerste sprong. Precies. Maar juster hier een Famke, wat had PR mij meer als oorlogmeter verbeteren van 1452 naar 16 meter 14. Ja, En dat is Gritsje Veldman van Samar. Springt van Burgum. Hier juster dus de sprong van haar leven, dat weer Moazel. ja. En die zul je Joert verst ergens omstruinen, want die is Savis Van de finale. En die mag straks waarschijnlijk dus ik. Als laatste. Als laatste springen zat nou steeds. Nog hak daar wel verschillende scenario's over jet. Want ik heb wel jet dat je gewoon op volgorde van plaatsing Ja. springen. Oké. En dat de afstand daar net dat doorgaan. Maar Oké, dat zijn we aan even zien. Ja, dat jaren we wel. Dat, Ik ben hier streng in hem, hoor. Dus, ja, nee, precies. het is een unieke wedstrijd, hè? Wendy Helmers, die oude veteraan. Ja, Ja. met alle respect is we dat natuurlijk. Krijgt nog 32. En dat ging vrij makkelijk. Dat ging hartstikke makkelijk. En dit ziet er technisch wel mooi uit. Maar als de Jengits een beetje rugt. Ja, een mooie sprong weer. Komt wel wat verder, denk ik, hè? Dat ik heel best mooi. 1432 strakjes. Het is me niks verbaasd dat dit nog wat verder is. Nee, precies. En dan maar waar zijn we rekenen hier. Even zien. Bij de senioren ben we daar aan Dat de is... Postma, denk ik. Bovenaan de lijst. Dat zal Anne. Ik denk dat het aan de Postma weer voor tweede sprong. Ja, heeft gelijk. Want August Hilstra die komt er nooit. Dus Ja, van die categorie verwachten we net al te volle limieten meer. Puur te maken met wat voor PR's die jongens zijn. Die moeten elke een minimale meter erbij springen om überhaupt 18 heel te helden. ja, Maar goed, ze zijn inschreven, ze mij doen. En dan ga je in elk geval de kans voor kwalificatie. ja. En dat je krijgt als Gritsje Veldman toevallig de dag van je leven aan. Je plakt er oorlogmeter bij je PR. Ja, nee, blikje. Kun je samen in de grote finale staan. Precies. En dat kan ons nooit. Nee. Ik weet niet Corneille, of je het in beeld kan krijgen, maar daar boven het dorpshuis daar zijn binnen nog toch een beetje donkere wolken. Dan Pakken zich wordt samen. het wat donkerder, maar Nou, ben ik zelf aan het huidenskip en dan wordt ik wel eens gebeuren dat die buien wat om de vleuzen heen loekast waren. Beetje richting Elehuizen. Dan zou ik zeggen, jouw Elehuizen al dat wetter maar. beetje Die naar kennen rechts. best en naar Brugge. En dan wij je droeg. Ja. Dus we hopen dat dat... Ja, Sjöret- die hoeken kon je achter Ja, de kraan. Daar het is wordt wat het donker. in de vierde wat donkerder, maar het is maar correct met het del. Bij Klaas en Betty in de buurt, zeg ik maar Wij zeggen. moeten even naar de vrouwelijkskans, want daar staat Intenu Akka Dijkstra. Van haar tweede sprong. En Akka Dijkstra, dit wordt een die mooie let het sprong. je zien, hè? Oh, Ja. Een dikke vietje. ja, precies. Dan En die denk ik- houdt de spanning dus in leven. Ja. Want bij die Helmers kwam ik net dat 50 precies. Het is daar wel centimeterwerk. Misschien dat de speaker straks hier ik een beetje ertussen stand, want er zit wat meer mensen in die bus. Want wij praten en noteren en Sjoerd wil ze op een scherm, maar hij had net echt een tussenstand. Oh, ze heeft wat meer lijstjes bij de hand. Wij Precies. moeten alles zelf weer trekken. niet? Ja. Want die top 8 er bij de dames, dat zult dicht bij elkaar liggen. Er zijn maar draaien dus die de limiet sprongen het. 56, 47. Dus En het zegt je 14. onvuld sowieso met de 5 Ja. besten daarna. Auke Dus, Silstra. Had die de duivens in leven hier dan? Auke Silstra. Soort Nou. risico zit wel lekker in. Nou, Ja, blikje en er hele het zit er mooie. ook net Zo. zo. Hij gaat helaas een stuk uit koers. Ja, dat is sneu, want het Maar- PR van Santje dat hij er ook in ken. Dit zag er heel mooi uit. Ja, ik zag fijne keren. Auke Dijkstra, kom eens even langs. Want daar is de dame prachtig in tenue.
van die Norskiën. Ik zat even naar het boer te zien. 1443 denk ik. 43. Is het genoeg? Hast nog hoop, volgens mij ben er maar 3 of zo die de limiet helle had, dus het werd onvuld. Dus... Ja, maar ik zag Marit daar nog zitten, dus dat Ja. is nog een heel gevaarlijke. En eigenlijk had ik helemaal een tier om nog langer te blowen. Aha, want dan moest wat? Inpakken, ja, ik moet inpakken. Ja, we gaan eerst. Ik heb werk in Zweden, dat alles wil erom worden. Zweden kan wachten. Hey, dus eigenlijk komt finale helemaal net zo goed uit, joh. Nee. En het is ja, week heel jammer inderdaad, heel balen dat zo niet wetter doen. Maar Ja. het is wel een hele mooie sprong, daar geniet ik dan wel echt van, hè? Ja. Nou, en wij vandaag, want dan ben je de enige in bouwvakkerstenu. Ja, heel jammer. Maar, ja, dat is ook wel een beetje iets wat ik dan elke keer doe. Dat vind ik wel, ja, dat vind ik leuk. Ja, Mocht het nou toch per ongeluk finale worden, springt die dan wel? ja tuurlijk. Ja, maar dan maak ik me eerst mijn wedstrijd er nu weer uit de bus opheljen. En die kan weer Oh, dus dan wordt het wel serieus. Ja, zegt dan ze. wordt het serieus, ja. Nee, mooi. Nou, in Terecht. elk geval een fantastische aansluiting voorlopig van die carrière. Ja. Ja, zeker. En het ziet er technisch nog fantastisch uit, hè? Complimenten. Dan dankjewel. kerst ik zo naar een meter verder, daar ben ik van uitzoeken. Nou, mochten we die net meer treffen, een soort willen in Zweden. Ja, dank u wel. Hey, hoi. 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 Nou, Ouwachtje dus, Akke Dijkstra, het zilder een beetje omspannen. De trekje 43 is bijvoorbeeld ik zijn afstand die een Femke Brouwer, precies hetzelfde die hebt hier. Dus dat wordt daar echt dringend gebazen. En dan komen natuurlijk ik nog een paar vrouwen. Kitty Baas en Sokken. En die hebben op die middelste schansje de bedoeling. Die beginnen dan nou. Even zien, bij de begint dan- senioren hebben we Bram den Hartog. Bram den Hartog. En we hebben een beller. Ja. Ken alle gemeenten, het is live. Thuiskomen? Oh. Even zien. Bram den Hartog weer dat. Kijk, die is klaar met zijn NWM-wedstrijd. En dan komen we toch weer bij Demi Grootheden, want ja, die had echt nog geen 15 meter. Even zien, die docht weer een vierde haal, ja. En dit is wel richting die 15 meter, dus Demi Grootheden zijn wie al 4 met die 1483. Kunnen we bijschreeuwen voor de finale van de vrouwen. En dat is terecht, want dat is toch wel een van de Hollandse toppers die we heel graag waarom joggen. Heeg niveau wedstrijd voorlopig. Een protte spanning. Ja, als je op een goede plak zit, zit je krek in de zinnen. Familie van Noah de Boer zag ik daar onder oren. Die zal bij de Famkes letter optreden. Want die hier juster midje haar al kwalificeert in de Famkesgroep. Ja, en dan zullen we inderdaad dat de dames F-groep. Te beginnen straks met Anna Kramer in het Frieske tenue. Haar eigen Frieske shirtje. De wedstrijd aanhandelt op de middelste batten die het even onpast is op de juiste afstand. Omdat de juniorengroep heel gauw klaar weer. Alle limietspringers en daar weer dus ruimte. Wilst de vrouwensgroep dames E natuurlijk nog dwaande is met haar wedstrijd. En omwille van het tempo dat we graag erin houden willen om toch nog een finale springen te kennen, is de middelste batten onpast op de vrouwensafstand. Het wetter wordt sneller maken, of tenminste de schans wat langer. En dan kunnen we het tempo erin houden. Anna Kramer. Ja, dat is de jongere zuster van Tessa Kramer die we krijgen bijzien. Precies. En wat kent die? Nou, dat gaat helemaal net verkeerd. Dat gaat hartstikke mooi. Jongen, wat gebeurt er? Hallo. Dat is een fantastisch begin voor Anna Kramer. Die had een PR van 420. Nou, En die komt er heel daar komt ze aardig in de buurt, denk Ja. ik. Dus dat is Jongen, een jongen. hele mooie afstand. Ja, en we willen graag naar de vrouwensbatten touw, want daar zit ik weer in kleer. En ik net de minste, Nee. namelijk Hanneke Westert. En die zit echt nog net in die finale, hè? Die maakt het nou dwaan, Hanneke Westert, die maakt het nou dwaan. En die Die elleboog. een hege veertje. Ja. Ze hier 14-0 Ik denk dat ze haar wel wat verbeterd, maar Ik denk dat het de min van is, die Frederik. eerste 8 Ja, kan wel eens een toer worden. precies. Ja, dat... ja, ze sneuven Anna in de Kramer, favorieten. tredje 64. Tje, dat is lekker. Om maar te beginnen. Ja, Nou, super. De middelste batten. zeker.
Maar Hanneke Wester die maakt het wel heel spannend voor haarzelf. Ja? Ja, en dan is het echt het uur u voor Marit van der Wal. Want ja, dit is... nou ja, we zijn het al waarschijnlijk net haar laatste NWM, maar het is wel haar laatste seizoen als topliepster. Ja. Zij is tweevoudig kampioen hier in NWM en dat weer in de laatste 2 jaren. En haar grote wens is om nog 1 keer in haar leven de langste stok uit te klimmen. En wat is er dan een mooier podium om dat in jouw toesplak het heidenskip te doen. Precies. En als het joert net doet, nou doe het dan maar op het FK. Ja, nee. Dan gaan we de 5 camera's op staan. Ja. Maar dit is natuurlijk wel een mooi moment. Alleen, zij zit nog net bij de finalisten. Nee. En ik Tolve heb 86. met qua mislukte sprongen, qua insprong. Ja. Dus we hopen dat dat toch een beetje uit de holle waai gaat. Zo van nou, verstand op 0, blik op oneindig en gewoon lekker. De middelste partij denk ik eerst even naar Katie Baars. Ja. Van Polsbroekerdam. Katie Baars. Nou, die gaat droegoer, maar net 4 nog. En dan gaan we om naar Marit van der Wal. Want als je het over spanning hebt, wist de Broekstraat flikt het. Precies. En die is van hetzelfde kaliber eigenlijk. Ja, je kent het toch ik vanuit dat Marit net 3 mislukte sprongen nou levert hier op het tussen. En 15 meter is voor haar een trainingssprongje. Oeh, we missen. Helemaal mis. Ja. Oeh. Nee, het is over. Het is de min. Het is over en uit. Zo'n misslag. Ja. Nou, dan is dit dan misschien toch wel de verrassing van de midje. Ja, ik de weet Nederlandse recordhoudster van het heidenskip Marit van der Wal mist de finale van de NWM. Ja, die zit dat nou ook even te verwerken in goed gezelschap tegen bij mij in de buurt. Jongen. Maar dit is wel, dit is jammer. Jammer voor de NWM, jammer voor het heidenskip. Ja, maar vooral voor haarzelf. En vooral voor haarzelf. En misschien iets minder jammer voor de concurrentie. Want die denkt alweer, oké, de Nederlandse recordhoudster, die doet net mooi in de finale. Dat jouw kansen. Dat biedt perspectieven voor een hele broodore vooral je. Maar wij als leefhebbers hier natuurlijk dolgraag Marit van der Wal erbij hebben. Hier we gewoon op rekenen. Maar een complete off-day, dat kunnen we concluderen, Freek. 3 compleet mislukte insprongen. Ja, dan komt ze toch nog dat tredje 79. Ja. Maar ja, dan best in de vrouwensgroep gewoon 8e. Precies. Hanneke Westert noteerde correct nog 1451. Oké. Ja, hij staat gewoon 6e. Het succes, dat is nog wel aardig nou ja. In deze groep. In deze groep? In deze groep. Oh, ja. Dus dat wordt echt nog een rekening. Ja. Want er zit sowieso Laura Maaien van die vorige groep, die hier al 1506. En dan hier we nog een Grietje Veldman. Precies, ik doe hem een beetje naar mezelf daar, want... Even zien je? We zien de tweede in die groep hier, 1453. Ja, daar zit ze boven. Oh, daar zit ze misschien nog op de wip. Daar omspannen. Dan is ze misschien nog 8e. Ja. Maar goed telt haar. Komen we straks een om waarom, want de uiteindelijke finalisten die roddelen er straks al een keer digitaal uit. Dus die zullen we dan keurig voor jou even een berichtje zetten. Hier zullen we naar Leonie de Recht. Ja, dit is de damesgroep F. Dit zijn dames die het alle keer een PR hebben van om de 14 meter heen. Dus die moeten verschrikkelijk door de slof springen. Je bent echt een PR-maatje. Maar goed, dat is Grietje Veldman, Jostrijk. Precies. En Sigrid Bokma zit goed. Hebben die 14,90, maar won natuurlijk ook gewoon die 15 meter springen. Nou. Ja, een misgreepje. Ja, maar het gaat goed. Terug. Ze kent haar. Ja, dit is hoe de 16 meter, denk ik. Oh. Sigrid. Wat een opbouw. Hashtag heel even. Kom eens even. Ja, Sigrid komt er even bij gelukkig. Wat een opbouw. Dikke 14 meters en die tredde sprong. Mijn misslag en dan dit. Ja, ik wist al correct dat ik finale hier, omdat Marit en Hanneke de Bouwde net weer in sprong. Dus toen dacht ik, die moet ik gebruiken als extra trainingssprong. Ja. Dan weet ik waar die Aasten ken. Dus, nou ja, dat weet ik nou. Ja, bleek dus, je ik in de Aasten voor, ja. Ja, want als die misslag met hand is dan ik nou helemaal stil klommen, hè. Maar ik vind het nog een schande, hè? Nee. Ik zal die even de droom helpen. 1622, dat is de vierste sprong van alle vrouwen. Sure. Dat is zelfs verder als Grietje Veldman van Juster. Die hier 1614. Dat is op het moment topfavoriet. Maar Satsjen, als ik dit wel mooi beet hou, dan hoop ik dat het een hele mooie wedstrijd wordt. Ja. Succes aan. Ja, bedankt.
16-22. Ja. Ja, dat ben afstanden die het dat doen. Mooi misgreep. Ja, En mij een misgreep. En daar kun je gewoon NWM mee winnen, hè? ja zeker weten. Had je dat in de finale door. Ja, Dus, nee, een hele mooie afstand. we zullen de famkes van Juster ook al omscoren in de Frieske tenue. Noah de Boer, Jelske Terpstra is daar. Nou, die zitten namens Friesland in de NWM-finale voor de famkes. Ja. Die hier naar Juster al plaatst. Want het komt dichter en dichterbij, want de lijst wordt kwatter en kwatter voor de kwalificatie. En het is nu dus bijltjesdag voor gewoon. Het is alles of niks. Ja. Het is correct vertraaien. Precies. Nou ja, waar wit. Ja, maar het zet mooi uittrekken. Ik denk, jou op jou roeren kan inderdaad, mits het, Dat het hopen ware we. talent. Ja, Kan die finale los. En dat wordt een mooie finale, Frederik. Echt prachtige Op leppers. papier is het om te smullen. Dus Auke Zielstra maakt ook nog één keer beziekje. Zijn tweede sprong. Hij heeft 4:26, 4:46, maar een hele grote dreiging. ja, En ik waar weet dat we wit. maar het om een reactie vregen kennen, maar dat... Nee, maar dit hier rent voorbij. Zo van, Vreeg ik, hè? Maar. dom maar even net. En dat snappen we volledig. Op de middelste batten zullen we dan Rianna van- Kampen. Ja. Die kans zal, ondanks dat dat extra is, wel het langste doorje. Want die ben bij mij hun eerste ronde ondergang. Nou, Susanne Mulder. Ja. Jezus, er ik goed uit, hè? Susanne Mulder Perst er ik nog een hele aardige sprong uit. zit al bij de finalisten, denk ik, want die Ja. had al 4:22. Ja, precies. Oeh, en Auke Zielstra. Ja. Jongen, die laat hem wel even zien, hè, Jere? Ja, nee, absoluut. En dat vind ik mooi, want Auke is altijd met orde in de weer. Traint er een hele protemeeske van afdeling Drielst. Is ik Mooi een hart en brein ziel. achter de schaatsen, hè? Ja. Hoe die ontworpen binnen. Klopt. Dus die had een hele prote ijzer in het vuur op lepgebied. Ja. En dat er al En springt zelf ook nog omhoog. En Mij. dat toch bloed je eigen hebt er wel eens wat bij. Zet je dat net op de eerste plak, maar joh, het is mooi dat deze sympathieke drillster het zo prima doet. En een goede NWM hebt voor hemzelf. Dat kunnen we rustig constateren. De bul trekt het wel aardig vol, want men had in de gaten, hey, het sindsje kindje en de finale moet nog komen, want zo simpel is het ook wel. Nou, ik Dit inderdaad- is nog maar een voorronde. Dat is een beller, maar dat was inderdaad ik hier van hoe liep het er niet houden. Skip kenkt die kant nog op. Ja, weet wel. Die man zit in Amsterdam. Ik zei kom gerust deze kant op, want als je Maar zie het met wel op, want het vult je hut. op als de je bul. met oorlogen best, dan komt het helemaal goed. Dus Ja, dat is alleen maar mooi. Wendy Helmes giet het nou een keer proberen. Ja, 4:50. Dat zal er omspannen. Haar eerste afstand. Maar ik test zit nog wel wat rek in hier. We komen 4:32. ik denk dat ze er voorlopig gewoon bij zit. Ja, dat Die 4:56. 4:56 zelfs, ja. Dus dan, Dan staat ze bijvoorbeeld boven Hanneke Westert. ja. Nou, Rikst van der Goot. Keert wel rechtdoor, maar het komt net vier genoeg. En zij is de laatste van de groep dames F. Daar binnen 5 Vijf, deelnemers en die gaan alle keer 1 ronde gaan, dus die gaan alle keer recht op nog 2 sprongen. Precies, dat is best 20 minuten. Liedje al ook verder, denk ik. Ja, dan maar die schans weer ombouwd worden. Ja, maar Dus dat daar is zit nog wat in. dat er vreesd wordt. Dus Ja. Kwestie van even Senioren. organiseren. Krijgen we Bram den Hartog. En die is klaar. Die komt net 4 nog. Maar ik kan toch zeggen dat hij bij een legendarische editie van de NWM deelnemer geweest is. Wendy Helmes. Wendy Helmes. Ja, die beziekert het maar vast Ja. even. Want ja, god, dat je dan toch eigenlijk zo goed als wist. Ik denk dat ze wist is van de finale. Ja. Test dan ik maar even bij die stok. Precies. Nou, die stond nou justjes te 4. Nee, ik ben de vrouw. Maar het bloed heel jammer. Maar de rest krijgen we daar een prachtige finalistengroep. Ja, daar kent alle kanten nog uit. Het wordt spannend. Jammer voor Sigrid, maar ik denk begint straks iedereen weer op 0 meters. Ja, Die zegt je 22, neemt ze mooi, omdat ze dan waarschijnlijk als lijst al hebben mooi. maar zij weet verder steken. Maar ze weet inderdaad weer de stem, want dat jongens ik gewoon. Van dit weer even voor mij een testsprong. Nou, dat weet ze nou. Anna Kramer dan op die middelste scores in een mooi Fries tenue. Trekje 64 als eerste sprong. PR van 4:27.
Dus dan is stretje 64 voor haar een hele lekkere afstand om mooi te beginnen. Ja. Eerste van het hele seizoen. En ja, het is een dik PR springt, dan zit ze natuurlijk ik bij die finalistengroep. Zo simpel is het weer. Oei, deze loop is wat minder. Ja, en dat zie je waarom, want daardoor komt die stok net Precies. voor het derde punt. Dat brengt haar uiteindelijk op. Dat is echt snelheidsgebrek. Ja, dikke poesters er nou Ja, aan, hè? Maar het is, lijkt erop dat de bui Ja, ik zei het al, door de die wind loop echt allemaal wat maar. mijn naam Dus, wordt om het heidenschip heen. Hè? Ja. En laten we hopen dat hij mooi richting de Vluizen waait, want daar kunnen we wat wetter broeken. Precies, dat lijkt genoeg. Dus ik heb wel wat bij. Wat spannend. Of het je er echt droeg aan, maar... Ik zie naar links en daar is te zinnen en daar is het licht. Dus Ja, in deze voorrondes verzin je eigenlijk wel een hele mooie finale. Want de merkst dan alles, daar ken je vanmiddag je nog hele mooie vier dingen gebeuren. Verwacht je eigenlijk in alle categorieën wel hele vierde sprongen van de winnaars. Jongen, het deelnemersveld, wat naar de finale trogiet. Dit zit er technisch heel mooi uit, hè? Bram van den Berg. Bram van den Berg, ja. En die had een PR van 96. Nou, dan doet Bram van den Berg het helemaal net zo raar. Want dit zal een hele hege 16 meter notering wezen. En hij is de laatste in die groep. Dus ook die kans is clear. Ja. Ja. Zoek hastzezen van werk de rest van de wedstrijd weer op de Ja, zeeskans aan. Dan kun je ze vast de middelste batter bieden. Maar goed, daar denk ik verder Wat naartoe. wij het regelen moesten, Frederik. Ja. Dat zit wel in de finale. Precies. Nee, maar dat... ik kan me wel voorstellen dat ze die vrouw die zei dat ze één keer aan deze batter wend binnen. Ja. Hij is het wakker sprongen. Is lastig om nou te zitten, maar even naar die orders komen. Plus je kent heel gauw bestellen. Dus. En Nou, dan kunnen we ons focussen nou even op de middelste batter. Want daar binnen nog een paar vrouwen in de race voor finale plakjes. Wij zullen dadelijk even rekenen welke mensen erop draven. Er komt aan een actuele lijst van finalisten. Ja. Ik kan er wel vast even vooruit in op die finale. Alle deelnemers mij in elk geval 2 keer springen. Hoe volle altijd er ook binnen. En vervolgens gaan op elke bad alleen nog de beste 4 terug voor nog 2 sprongen. Uit zijn bij de senioren, daar gaan de beste 8 nog terug van nog 2 sprongen. Ja. Ja, en dan krijg je alleen nog de allerbeste winnaars. Het is helemaal net een rare sprong hier, hè, van Katie Baars. nee, absoluut niet. Maar het is net 4 genoeg. Voor finale tenminste. Ja. Nee, ik denk een hele mooie voorrondewedstrijd, Frederik. Daar keert helemaal niks om. Spectaculair. Kwalitatief ziet het er heel goed uit. Ja. De goede meesten tron naar de finale en daar sneuvelie. En dat is toch ik, ja, inherent onder NMM. Toch ik altijd weer favorieten. We hebben dat juster natuurlijk als jongen. Bij de senioren hier en daar. En Joert bij de vrouwen natuurlijk, is Marit van der Wal wel de grote aanwezige voor de finale. Dat moet duidelijk wezen. Nou ja, we missen meer mensen natuurlijk, hè, want ik neem even namens Linschoten Erwin Timmerarens, de man, de man in vorm, al witte vaak dit seizoen alleen nog al oer de 21 en een hele meter west. Jouwe keer, ja. Onvoorstelbaar. Goed, die had om principiële redenen liep hij net op snijden, dus ja, nou, zo'n kampioen wil je toch graag erbij helpen. Absoluut, absoluut. Maar nood breekt wetten. Ja. Zij konden het juist er net uitspringen en dus hadden ze toch de optie om het op snijden verder te zetten. Ja. En dan is het heel spittig dat dat ten koste gaat van een paar Ja. toppers. Maar ja, En zo met Tim be it. Arends, hij kwam nog mooi een voorstel richting de wedstrijdleiding Juster Joen. Toen hij dat zo'n bij het oude omdat ze zo met de volle sprongen met de hut. Hij zei, mooi ik dan in ieder geval mijn sprongen vast nooit zien. Ja, daar ken je natuurlijk net om beginnen. Omstandigheden zijn nooit helemaal identiek. En dan... Het is ook een duivels dilemma natuurlijk. Hè? Maar nou, En stel spittig. dat de 12 van de meter sprong hier, dan zat er echt denk ik, ik heb wel een huis dat ik nog een beetje spelbederf is. Ja, maar maar dan weer het voorronde best, hè? ja, dat is dan niet. Ja, maar hij moet dan niks in finale sprongen bij wie spreken fast match. En dan een hele serie. Ja, dus zo werkt het Maar niet. zo werkt het net. Dus dat wie mooi betacht. Maar net een verkeping. Nee. Nou, Leonie de Recht. Voor haar tweede sprong. Ah, technisch. Helemaal net raar. Helemaal net raar. Nee. Ze doen het ik net gek. Alleen nog... Het is net 4 genoeg om naar de vrouwensfinale. Want ja, die vrouw die maakt gewoon intussen al een limiet hellen van 15 meter. Ja. En dat dat geen makje is, ja, dat bewijst eigenlijk toch thuis grote speed Marit van der Wal. Klopt. Want die kant dat tredje 29 als vierste. En die wordt daar in die damesgroep gewoon
8e en laatste mei. Ja, En dan had ik die orengroepen Ja, er dan net eens bij. in Dus een eigen er groep binnen al, hè? nog een heel bos verder. precies. Dus zo gauw kan het verkeren, zei Bredero. Daar ben we straks staan aan Rianne Kampen, mag ik zeggen. Ja. En dan Rex van der Goort nog. En ja, die vrouw je mij daarna, die vier vrouw mag ik zeggen. Anne Kramer mag ik nog een keer. Die Ja. mij dan nog een tweede sprong. En dan zijn we dus toch zo gauw als mogelijk opmeidje voor de finale. Ja. Want uiteindelijk, let me wel wezen, het feestje mag dan beginnen eigenlijk. Ja, nee, inderdaad. We ben je voor de finale. Waar ben je van de finale? En, Want even voor de helderheid, na deze ronde kunnen we net een kampioen uitspreken. Nee. Omdat de ene had 1 keer sprong, de andere had 2 keer sprong en de andere had Precies. 3 keer sprong. ja, nou sommigen gaan gewoon met 2 vingers in de neus limiet springen en die dachten, ik presteer wel in de finale. Zag je de teleurstelling eruit, Ja. hè? De regerend wereldkampioen. Met Een al de wereldrecordhouster, mag ik zeggen. Marit van der Wal, 8 meter, 9 lep, dus alles. Ja, die zit nou... Paak en Beppe erbij, ja. Paak en Siebe met de pet op, oud-wedstrijdleider. die zal het even En verwerken, Janke maar. met de zinnenbril. Ik hoop maar dat ze de Antje energie Stampe. die ze hier sparret, dat ze die broekt op het FK. Ja, laten we het hopen. Maar Want dit dit is is natuurlijk... knal, want daar leidt natuurlijk die wekselprijs wel voor het opgripen. Ja. Wij zeggen naar Rianne Kampen. Kampen is echt een naam hier in het Heidenskip. Er zijn hier een protte Kampens. Al hier op grote plaatsen. En deze Rianne die probeert er wat moois uit te persen. Valt me op dat we in die categorie eigenlijk helemaal je weersprong zeggen, hè? Nee, ze springen al hier mooie... Zou dat Nou, al ik van heb die het regen weer komen? Dat zou samen kennen. Dat heeft er zeker moeten krijgen. En Rianne heeft straks ik nog insprong. Daar krijgen we nog Rix van de Goot. Die heeft nog 2 pogingen. En daarna komen er dan nog 5 dames die het alle hier nog 1 keer maaien. En dat is dus nog een 20 minuutjes ongeveer. Je hebt er namelijk 3 minuten de tijd. Zodra de polstak. We hebben debatten waarom is. Het die 3 minuten de tijd om te Waar heel springen. eerlijk. Het is al wat opscherpen. Oh, het is 2 hele minuut en hij is Ja. gelijk Frederik. En dan Op is 12 het... minuten gaat het staplucht op, Ja. op oranje. Precies. Je begint op green. Hij begint op green. Na 2 minuten op oranje. Nog 20 seconden. En de meeste leppers wachten tot het oranje wordt. En dan gaan ze nevens mij nog 30 seconden. Ja. En dan gaat je op red. En als je in de red springen, ja, dan is het leuk en aardig. Ja. Maar dan kun je er een streep op zetten. de Maar dan sprong. telt hij net meer. Ongeldig. En dat hadden ze dien, omdat er in het verleden wel eens leppers waren. Die zo'n 8 weigeringen hier nog Precies. heel lang stien te griemen. De en pols te nog rechten. in verzetten. Och, Neem maar op. och, och. Ja. Nee, die in En dan ben een je nooit verdonkerd dus. middagvullend programma allemaal nog in sprong te maken. Ja. Dus dat is op zich een hele goede beslissing geweest. Om een staplachten te werken. Ja. En dan doen ze ik alweer heel lang. Ik denk al een eerder 20. Dat zo is. Minimaal. Ja, de volgende stap weer om minder leppers te letten tot de wedstrijden. En we zitten op een maximum normaal sprutsen van 48. 16 per batte. Ja. Maar de NWM is uiteraard een eigen wedstrijd. En daar kunnen misschien wel 60 leppers Ja. finale halen. Totaal, misschien wel heel leuk voor de mensen, dus er werden 210 deelnemers hier. Onvoorstelbaar, ja. Voor de, Hoe voor de dagen eigenlijk, hè? diverse voorrondes. En dan hebben we het nog net eens over de jeugd NWM. Want daar ben ik nog een 40 bij en 80. Dat weer tongetje. Dat weer Tongsie, dus... Die ja, hier een prachtig water trouwens. ja, die het troffen. Ja, een mooie wedstrijd. Ik maar zo'n publiek. Mooie kampioen. Dus de talenten van de toekomst, die moet je ook even zo'n podium mee aan. Want wie de jeugd heeft, je weet het, die had de toekomst. En die vierde heeft toekomst, die ziet er prachtig uit. Ja, ze staan te populair, hè? Ze worden wel los. Die jeugdtalentjes. Tevens op, maar had zijn eigen opvalgerol. Ja. Want ze is zo'n Friso wat in de categorie onder mij zien hier. Ja, NWM kampioen geworden. precies. Mijn IPR van oer de halve meter al. Dus het gaat ik heel tijd verder. Ja. Ik ben de jeugd en ja, die categorie die groeit ik zo bot. Hè? Als die in drills zoals hoeveel jeugd dat er onderlepen is. Ja, mooi hè. Dan moet ze meteen als een lenenstap gaan, want ze kunnen haast net berg op accommodatie. Nee, Dan moet de trainers opleiden. Ja, maar daar ben je in Driels nooit wel heel goed bezig. Want ik geloof, ze hebben subsidie kregen in verband met het Nederlands kampioenschap 4 hebben. Dat ze alles kwam die mooie Nodel komen voor de 4 kliniek. Alle legers kwam. Of de ja, dan bloedt er altijd een paar plakken die denken, hé, hey, ik vind het leuk. Ja.
Neem eens even een vriendje mee, maar ik eens even een proefsprongje meidje. En zo begint het vaak. En er drupt heel dit meer talent terug. Ja, En die krijgen een goede gedegen opleiding, want daar neemt ik een hele goed kaderroem. precies. Rem maar op, maar tevens op, maar neem ze maar op, die leiden hun eigen trainers ik op. En dat show je waarom in uitslagen. Ja, Nou, Anna Kramer, stiet weer klaar. Volgens mij. hard treden en mogelijk laatste en een wemsprong. En ze het gaat zit er weer echt goed hoor, in, hè, hè? en Ja. weer mooi rustig. En ja, ons stijl leidt het net. Nee, Het is alleen nog net 4 keer 8 voor finale, maar petje af, draai je keurig gesprongen. helemaal niet eens. Maar het tweede sprong, dat wie een hele driegende, die gang nog wel correct wierd. Maar dat is in deze groep de enige wierdsprong. Kom eens uit. Hanneke Westert komt hier even bij ons visite. Of tenminste, dat is de bedoeling. Ja, want we gaan een lesje maken van, vooral die het mij doen, dat is 14 meter 51. En wat voor plak is dat? Volgens mij is het nog een plak. En dan mij maar 8 meter aan. Ja, ik moest 4 centimeter verder. Ah, En dat is wel heel zoer dan, Hanneke. Ja, er zit nog wel meer in, denk ik, maar die 12 sprong moest ik even goed hebben. En dus mij toch nou gezellig op een bult in het publiek zitten. Ja, klopt. hij staat hier met Just de Jong gezellig. Ja. Nee, dat komt van jij er al. Ik Oké. die voor het en dan ben mijn stemming ook weer. Nee. Het komt net van Justin. Prima, Nou. prima. We lopen die. Sparring in kracht en op naar het FK dan maar. Ja. Nou, zul je maar, hoe belangrijk een per centimeter wezen Ja, kan. joh. Potverdorie. 5 centimeter. Ja. Scheiden joh van misschien wel eeuwige roem Precies. en anoniem in de bult. Ja, het Het leven is hut. is de NWM op zijn best. Zo je ze kennen. Maar van Hanneke Westert geldt dat natuurlijk even net. Die is het slachtoffer. En daar leidt die drompel dus behoorlijk scherp hè, in die vrouwengroep. Ja, absoluut. Ja, Ze bij de senioren kennen er nog wat omheen. Daar kennen we wel De omheen, junioren kennen er een heel lijn omheen. denk ik. precies. Er is best stof om van het winterroute te vergaderen met de NWM-commissie. En die zullen er ongetwijfeld hun eigen meningen ik hoor hebben. En Ja. uiteindelijk hun eigen dingen ik wil beslissen. En zei jij dat ik. Dat is hun ook wel toevertrouwd. Ja. Bij de dames zien we naar Katie Baars, die ik goed in de wedstrijd zit. En het helemaal net raar doet. En die weet dus 14,56. Dan plaats ik me voor de finale. Dan heeft ze een PR van tredje. Dus dan is 14,56 wel een heel eind. Maar ze is nooit. Oei. Had die goed. Nou, Oorgiet, nee, nee. niet er net. Nou, dat is in deze groep nog maar de tweede wierdsprong. Precies. Maar ja, ze zullen wat matten, hè? Je mat wijgen. En dan komen we er toch weer op. Het verschil tussen top en flop. Ja. Het gaat om centimetertjes. Precies. Leonie de Recht, die krijgen we dan nog eventjes in actie. En dan ben we natuurlijk heel benijd. Wat zou met die in de wedstrijdleiders precies dwangingen? Die zullen nooit de voorronde ongetwijfeld even zeggen van jongens. Dat zal bij het moeten we even oppakken, het veiligheidsbewegingen en moeten we even de vrees doorheen, denk ik. De scores met natuurlijk even weer op die middelste batten in de goede stand zetten worden voor de jongens en de junioren. En dat meestal zal dan een minuutje als 20 liet je Loerke denk ik in beslag nemen. Ja, en dan zou je in alle glorie de NWM-finale eindelijk loskennen. Nou, dat zou dan alles bij elkaar nog 5 jaar los gaan kennen, zou ik zou bedenken. Maar goed, dat zou mooi wijzen. En we hopen natuurlijk dat Jim via de livestream dat ik bijbeloer of richting het Heidenskip nog gaan. Want het waar wordt je net minder, in tegendeel. De wien lekker in de reg, de jeppers. En het is nog steeds droeg en het liep het ik nog wel even een beetje droeg te bloemen. Deze Leonie heeft een persoonlijk record van 4 meter 12. Ja, dan is natuurlijk 4 meter 56. Dat is de drompel van de finale. De beste 8 dames. Is net geheel onmogelijk, zo eerlijk moeten we wijzen. 4 meter 12 dus. En ze kwam Joet tot 3 meter 24 en 3 meter 52. Dus er moet een dikke meter bij nog ten opzichte van die tweede sprong. Maar ze is nooit. Lid van de Polstukbond Holland dus. Leonie de Recht. Daar gaat ze. Ze neemt risico's. Ze neemt een soort risico's. Ze loekt de moedere punt. En nou. Ze komt een heel eind.
wil in zeggen, de weet je buurt van hoeveel die dat is? 50. Ja, want hij leidt dat baltje op. Is dat die 15 meter? Ja, Zou me niks verbazen. dit is een... Dan is dit een hege fietje Nou, in dat geval. En per dan, fietje 12, dat zal er sowieso ongeveer. en dan waar wipt er dan uit? Maar die 56, dat is Wendy Helmers dan. Tja, verrek. Oeh, Dus dan, poepoe. dat zou toch een verrassing wezen. Nou, En dan zou dus Leonie de Recht. 1462. Ja, die leert zo. 12-voudig Nederlands kampioen Wendy Helmers naar Ja. huis. Jongen, En dan een IPR. dik naar PR. Doe maar. Zo. Nou, de speaker zei het mooi. Die zei ik van ja, wij zitten hier in de bus, alles ook leert een maatje van de finale lijsten. En we konden er vanuit in deze groep komen geen finalisten meer. En potverdorie, die Leonie de Recht, die spat met alle sportwetten. En die plaatst daar gewoon voor de finale. Mijn IPR. En kreeg hij natuurlijk ik applaus voor over de meesken. Want dat waarderen we hier in het Heidenskip. En waar weet dat naar Janne Kampen denkt, wat zij ken ik, want ik heb een PR van 24. Dan moet dat natuurlijk kapot sprong worden, want die zou nou die 62 in de munt. Dat is dus de 8e afstand. Misschien heb ik een beetje schrale troost nou extra voor Hanneke Westert. Ja, precies. Er Je nou bent toch dan... wat meer boven jou eindigen, want oors wint nog wel heel veel. Nee, hè? dat klopt, dat ken ja. En ze had Van Eem Zelskip, hè, die er net in komen. Nee, Mark klopt. van der Wal, Wendy Helmers. Ja, ze kennen onderling Ben nog net de mensen springen, zo gaat ze. Dus, nog 2 springers, meisken. Springsters, Rianne Kampen en Rikst van de Goot. Eerst Rianne Kampen dus, van het Heidenskip hier. Weet dus ik ongetwijfeld wat er hier mogelijk is, maar springt natuurlijk normaal sprutsen op die orenskons. Ik weet net dat dat een groot verschil maakt. Maar in ieder geval, haar oren is prima. Ze pakt de stok goed beter en maakt er weer een mooie sprong van. Maar het zal net genoeg wezen om het een vervolg te gaan in de finale. Haar wedstrijd zit erop. En dan krijgen we dus nu nog hier liefster Rikst van de Goot. En ik zij is lid van de afdeling het Heidenskip. Ik dacht dat zij van Warkum kwam. Dat plakje, dat stetje onder de rook van het Heidenskip, zullen we maar zeggen. Met ik een hoop liepers welkom. We zien bij de Postbon Holland voor uw neus al meestal de warming up van. Dat is een goede zaak, die had er al zin in. Mr. Bien had het ook er ook. Ongetwijfeld. Bier lekker erin. Ja. Ja, die zitten natuurlijk even dadelijk in skoft voordat de grote finale plakfinish zal. Dus we kunnen er lekker voor zitten. Klopt. En wat dat betreft, vorig jaar de finale, toen op Steun de Jong weer natuurlijk die hele filiabultje recht afgeladen vol. Ik dacht al iets van 2000 bezoekers toen, nou zo volop in de nou nog net. Dat is natuurlijk ook logisch, Joen het waar. En Joen het hele verloop van de NMM. Maar mocht er een beetje tussen zitten, je kan nog altijd deze kant op, ja, want die finale begint straks door de Jelloorkes. Zal zeker een liedje 2 oorkes in beslag nemen, want alles giet het game uit. En dan weten we dus rond de klok van 6 uur wie de nieuwe NFM kampioen 2023 binnen. En Riks van der Goot, zij droeg het de hand nog even nou. Dat is belangrijk. Soort liepers door er wat haarspray op. Maar dat stuk Rikst in dit geval net van. Zij weet het dus. Dat is het voordeel is lijstje springen mooi. 14-62, dat is de drempel voor de finale. Persoonlijke record. Ik heb het al zijn van Riks van der Goot. Is 13-64. Dus, en dat zal het voorlopig ik nog even bloeien met deze sprong. Want zij mist de polstok, griept een beetje mis met die sprong. Nou, de voorronde zit erop. Ja, en dan wachten wij even op het digitale listje van de finale. Want dat kan nou in kaart gebracht worden. Alle limietspringers binnen bekend. De middelste batten zullen we even ombouwd worden naar de afstanden die gelden voor de jongens en de junioren. Want die springen hun finale daar. De vierste batten, daar zullen de topklasse senioren in actie komen.
En op de voorste batten, de kwartste batten, daar springen straks de famkes en de vrouwen voor de NWM-titel. Voorlopig tellen we uw zegeningen, heren. Skient het Sintje, heren. De wien die er is, die stiert voor de leppers in de reg. En als het sabluwt, zou het samen kennen dat we toch nog een NWM-kampioenschap in de 34e editie krijgen. Ja, daar ligt het wel op, Frederik. En laten we er even uitgaan. Als je nou hier inderdaad even wat beweging bij de meesten in die gaan. Of even naar de tent van een versnaperingje. Of die zie ik je mooi plakje hier op een bult. Of op de tribune. En wij hebben even tijd van een lietse sanitaire stop, denk ik, Frederik, hè? Nou ja, wij maken serieus oorkes hoor. Ja. Maar zo nou, dan maak je echt even in beweging. Nou, dat kennen we even. Daarom zeggen we vanuit het Heidenskip voorlopig even is het schoftje bij komma dadelijk waarom. Live bij hem vanuit het Heidenskip met het klapstuk van dit evenement, de finale van de NWM. En zodra het dat losgaat, dan zorgen we dat bij u. We beginnen vanuit dat we een kwartier, 20 minuten toch wel nodig gaan even om te bouwen voor de finale. Hou de stream in de gaten en graag tot straks. Dat geluid is vrij goed. Ja, Juist, ik heb een steekje troost, jongen, ik heb bedrijf ook jong is. Ja. Maar dan ben je in zwart, hè? Ja. Dus je bent helemaal dat een beetje op achtergrond. Ja, weet ik. Dat kan ik zeggen. Dat kan ik Ja, maar gaan we uitzetten. Dat komt van die camera. Die pakt ze wel goed op. Oh. Dat is het, ja.
Achters joggers. Wij staan op het punt om hier uiteind te zetten met, ja, wat we het al een keer verdogen in deze NFM-editie, namelijk de finale. De eerste polsen staan voor de sconsen. En dan hopen we dat we deze finale in elk geval uiteind zetten kennen. Want de organisatie had al zijn, als alle deelnemers 1 keer sprong hebben, dan kunnen we in elk geval een officiële uitslagmeisje. Het liefst hebben we vanzelfs 2 sprongen van iedereen minimaal. En het allermooiste zo is dat we de hele finale uitspringen kennen. Maar hier is de eerste al die in actie komt. En dat Melle Veenstra. is Bij de jongens. in de jongensgroep, waar 8 deelnemers zitten, is dat Melle Veenstra. Dus die iepent het bal hier. Ja, alle deelnemers starten weer op 0. Dus de 4 sprongen uit de voorronde, die tellen hier net meer. Nee, wat dat betreft een echte finale. Daar hebben we Ricardo Fay, zoek ze. Ja, dat is ik, Ricardo Fay. Ah, begin mooi, hè? En bij de Famkes wordt ik direct Hier rijdt sprong. zorgdrager. Ja, het gaat nou goed. Ze hadden weer in de reg. Maar even voor alle helderheid, de doggen uiteindelijk, met alle limieten binnen maar op tel te gaan. 8 Famkes mij, 8 vrouwelijke doggen er mij. Ik 8 jongens. Bij de juniorengroep hebben we 10 deelnemers. Daar zijn dus 2 extra die limiet hellen gaan. En bij de senioren hebben we in totaal 17 deelnemers. Dat hier minimaal 16 west, maar daar is toch nog 1 extra bijkaam. En we springen wel in omgekeerde volgorde van de prestaties van de voorronde. Dat betekent dat Bouke de Jong straks als allerlaatste in die seniorengroep mee. Want die liep het 20 meter 76. Ja, dat is al En heel goed. ene Bart Helmholt, die liep ook over de 20 meter in de voorronde. Ja, 20 meter achtje van de midje, hè? Die mij als INI laatste. Nou goed, het maakt het verder ook niks uit, want iedereen begint op 0 en iedereen had alle kans. Klopt. Maar dat is in elk geval hoe het er hier ontdek in zal. Wij komen vanzelfs alle kandidaten wel zien. Want nee, Mireille zorgdrager bij de Famkes stiert er Jente van Kammen. Op de middelste batten zorgen we dadelijk Jasper Haanstra. En bij de senioren geven we straks naar Thomas van Midden. Nou, de eerste afstanden die staan op het boord. Ricardo Fay, die iepende mij 18,60. Bij de middelste batten is Melle Veenstra uiteindelijk met 14,86. En Mireille Zorgdrager is bij de Famkes begonnen met 12,26. Nou ja, als er niks meer bijsprong wordt, ben dat de winnaars van de NFM. Ja. Maar Ja. gelukkig komt er nog een hele regen. De eerste ronde moest wel eens in totaliteit moest je helemaal clear Ja, wijzen. dus dat iedereen wie het springt, ben zij de Ja, winnaars. dat klopt. Zo is het. Maar goed. Thomas van Midden, hij moet om te plaatsen, maar hij is er wel. Daar ben ik wel blij mee. Oud-Nederlands kampioen. En dan weet wat gelijk. En hier zien we Jente van Kammen. Sommigen hebben natuurlijk net van de mietje, maar juist er al hun miet sprongen. Dus die ben, ja, toch eventjes, hoe moest het zeggen, een skof net op die hebben wist. Nee. Niemand die wordt echt er even helemaal in komen. Het is misschien ook wel iets voordeeld, zie. Als je Middelste jongens, batten, de Jasper plaats Haanstra. Bij de jongens. hebt. Ze gaan al je rap oer en dat komt denk ik toch wel door die wie, hè. Dit is volledig in de eigen. Ja. Maar goed, je moet eerst even, dat weten ze ook in achterhollen. Na 2 sprongen gaan alleen nog de sterksten verder. Het is een wedstrijd in een wedstrijd en dat maakt het die NMM-finale ik weer, ja, heel interessant. Je moet de afstandendel zetten. Er wordt eerst inderdaad een knap afstanddel zetten en dan hoop je dat die in ieder geval goed genoeg is om eventueel een te redden. En ik dacht ik nog 4e sprong te maken, maar ik zie op uw wedstrijdformulier. Nee, staat erbij. Ik heb wel een 4e. Ja, dit ik is zie hem. de tussenlijst. Ja. Ja. De digitale lijst. Ja, wat je Precies. nou in beeld ziet, dat binnen de prijzen waar het uiteindelijk om gaat. Ja, dat binnen lietse denkjes. Ja, Maar dat binnen zulke waardevolle dingen. Want dit zijn de NFM-hingerkes die het om een nek kennen aan de ketting. Ja, en als je die in je collectie had, dan kun je zeggen van, nou, mijn carrière is Nou in ja. elk geval voor een groot paardel slagen. De goudprijs is goed momenteel en dat zijn echt gouden hangertjes voor de winnaars. En dat is natuurlijk toch wel iets
een klein noot wat je heel graag hebben willen. En de beste staan er gewoon natuurlijk na 24 jaar. Ik al heel wat mensen die zo'n hangertje hebben. En dat ik echt wel gruts kan wees maar binnen. Sommigen dragen hem altijd, orden bewaren je in de kluis. Ja, dat is kijk hoe je in kan zitten. Wij zullen steen. Irza Maats, die haar al in de 8e ronde juster plaatste bij de Famkes. Famke uit Burgum. Voormalig jeugdkampioene. Oeh, en die komt helemaal verkeerd in de stok. Ja. Ja. En die sprong is dus misleren en die had dus de twijfelachtige eer dat zij de eerste wiersprong van de NMM-finale noteert. Klopt. Goeie nieuws is, ze mij nog een keer. Jente van Kammen bij de Famkes, Nies krijgt Tolve Jensondig, de Nijenlijster. En ik Jesper Haanstra bij de jongens. Gang verder als Melle Veenstra, die kan noteert nou 15-34. Thomas van Midden kwam bij de seniorentas Santje 76. En dat is haast een meter minder vier als Ricardo Fay. Maar daar is nou Daniel Kluistra. En ik denk niet, als een raket naar de andere kant. Ja. Ik heb toch de indruk dat ze al hier een beetje rekening houden moeten met die strakke wind die in de regen. Hè? Dat is Ja, de wind is hellet on, hè? Hij helpt echt on. En voor de meeste lieppers en liepsters is dat toch een voordeel. Want dan kan de stok wat verder. Maar dat moet je dan wel even doen. Misschien het Timo van der Knaap op de middelste batten dat wil niet. Dat kan een outsider wezen. Ja? Je hebt wat moeite met de plaatsing. Slag uiteindelijk wel. En dan maar eens wat ik ken. Die had hem wel op scherp staan. Het hem wel verder zetten. Hij moet nog wat te snel. Het gaat nog krek wat te rap. Maar die had al meer in de gaten dat die stok wel wat verder kan. Dat is positief. Er is natuurlijk nog een factor, want ja, ze staan hier nou in de finale. Het gaat er nou echt om. En binnen heel soort giert de adrenaline echt door het leven. Ja, hè? nee, Dus ze rennen wat harder, ze klimmen wat sneller. Klopt. En dat had alweer invloed op hoe vier dat een stok kan. Ja, ben ik volledig met eens. Een hele hoorde insteek als een trainingssprongje. Het gaat nou ergens om. En dat doet wat mij het lief. Ja. En mijn geest. Nou, bij de Famkes. Daar staat klaar Jelske Terpstra. En dat is net Sammer, hè? Nee. Want dat Sammer een kandidaat wezen kennen voor goudjaren bij de Famkes categorie. Ja. Een PR van oer de 15 meter. 15,24. Dat is maar 1 centimeter minder als het van nou de Boerbuggerlinks. Precies. En dat bent toch wel op dit stuit, in elk geval in Friesland, bij de toppers. Dus Jelske Terpstra. Ken die hier voor dadelijk wat snelheden? Die gaat 4 stunten vlug. Ja. Nou, het zo. Ja, het is dus blijkbaar toch een tour om in te spelen op de omstandigheden. Ja, je moet er echt weer even helemaal op nij inkomen als het ware. Het lijkt het wel de winkelracht 1 of 2 erbij kan. Ja, zeker weten. Ik bedoel, het weer eigenlijk weer een beetje wien. Ik denk winkelracht te rijden. Maar nou, binnen toch 4 of 4 en misschien wel vlagen een saai zo aan. Ja, blikse kaart. Dus vaak is er aan van de bui, maar ja. Als het allemaal bij de ranen blijft. Ja, we moeten het hopen. Dus die 2 schaarsen kleren intussen. Dus we moeten wel even alert blijven. Anne Galema, een absolute favoriet. Ik denk dat hij als eerste gaat. Die staat helemaal in skaat onder dat boord. Het is toch een bloed aan in het water zetten. Dat ik was, jongen. Dus wat dat betreft, als er een moderne punt krijgt, ben dat de eerste meters, die is natuurlijk winstmax. En dat komt Anne Galema al, beste meisken. Eerste NMM-finale sprong van Anne Galema. Hij krijgt een moderne punt. En die gaat te vlug. Ja. Ja. Wel een roeme 18 meter, denk ik. Of een roeme sandje in elk geval. Maar goed. Middelste batten. De junioren. Nee, de jongens, mag ik zeggen. Ferran Houdijk. Een Hollandse troef. Van Polsbroekerdam. Ja. Oh, zit er goed uit. Ja, die... Nee. Misgreep. Nee. Ja. Nee. Die gaat uit koers. Nou, dan ben het toch lastiger omstandigheden als dat het op het eerste eigen misschien liep. Ze moet duidelijk even erom wennen dat die Winsa hut is. En daardoor moest ik een oor in een beetje aanpassen. Hè. Die moest wat langer maken, maar het wat grotere passen. Dus dat moest ik alleen maar weer even een beetje ondoren. Ja. En de coaching is daarin ook wel belangrijk. Anne Galema overigens 1848. Ja, en bij de jongens, Timo van der Knaap toch de eerste, 15-22 voorlopig. Ja. En Jelske Terpstra begon zunnigjes bij de Famkes mij al 40 gang. Ik fieste het oer. Daar staat intussen kleer. Isabel Overbeek. Ja, en dat is namens de Polstokbond Holland. Namens Polsbroekerdam.
wel degelijk een kandidaat om hier heeg in de prijzen te eindigen. Ja, zeker weten. Pept haar zelfs op. Precies, een mooie. Ik ben net helemaal op een hechte, maar is dit een zuske of een nichtje van Reinier? Ik dacht een nichtje, maar ik kan me daar niet vergissen. Ik nog wat te rap naar de andere kant. Ja, Juster technisch een hele mooie sprong die maar plaatsen voor deze finale. Nou, dan moet ze er even in komen. Het Sametien natuurlijk nog een poging. Wij gaan naar de eerste batten. Naar de senioren, want daar staat Jorn de Vries. En dat weer de verrassing van de Sneu de Moon categorie. Sprong een dik PR van oer de 8 meter 91 zelfs. Ja, bizar hè? En staat nou dus in de grote finale van het eerste in zijn leven. En dat het wel netjes hè. Ik bedoel, dit is voor Jorn de Vries gewoon technisch heel netjes. Dit is al een keer bonus. Ja, dit is puur bonus. Safir had er nog nooit west. En begint net in zo'n aardig. Nee, Jorn zal net de NWM winnen, zou eerlijk maar bewijzen. Maar het heli van zijn finale is voor hem al geweldig. En de middelste batten. Sietse Lefferts. Nou, als we het dan over favorieten hebben, man in vorm, dan gaat hij daar echt zeker bij in de jongensgroep. Zeker. Maar echt hij gaat vierste vlug. Ja. Wat is dat toch? Ze joggen me toch springen, zo Ze weet natuurlijk dat er straks 4 wordt trok in uit 2 rondes. Dus ik denk dat ze eerst al hier denken in de eerste sprong. Maar een knappe afstand dat ik bij die beste 4 zit. En dat je wel verder. Maar ja. Maar dit is wel heel. Als je dat al hè? In combinatie met die Hudewien. Ja. Dan, ja, wij als de mooiste op scherp zet, zet hem nou misschien wel op safe. Ja. Dus ja, hoe je doorst hem te zetten, maar die win in de reg. Dat vind ik wel mooi van deze wedstrijd. Hè? Ze maakt ik oors denken. Ja, dan moest er heel oors in zitten, als het ware. Het kapje wil ik prikkelen. Ja, nee, absoluut. Moest nooit denken. En dat is voor de ontwikkeling van de wedstrijd sportmentaliteit natuurlijk prima. Ja, 100% minus. Nou, bij de famkes staat weer in kleer. En ik die wil wel eens een mooie uitzitter hebben. Berber Haanstra. Tussenwedstrijd hier in het Heidenskip. Ja. Ken zij het je wat op schotje? Ja, die had de stok al wat verder zet. Ja, en die gaat ik mooi rustig. Ja, dit is voorlopig de vierde, hè? Keurig. Dat eerste plakje weer in handen van Jente van Kammen. Met Tolwien Zandig, maar dit is duidelijk verder. Dus Berber Haanstra neemt de leiding hoor. Ja, maar een dikke 3 meter notering, of een 3 meter notering, kon je toch al aardig waarschijnlijk bij die beste 4 hoor. Minne Smit bij de topklassers staat klaar. De senior, die hem ook netjes pleetste in de voorronde. Zijn beste van het seizoen zelfs. Ja, en dat is ook een jongen die een dik jongetje wel in de vingers had. Ja, let wat hopie. Een PR van jongetje zo'n 40. Ja, dat zou hem natuurlijk goed uitkomen. Maar Juster, dat zeiden ze al net zijn beste seizoen. En Juster in 1 keer. Dus, ja. Hij kende er samen steen, hè? Dan stonden we dat allemaal weer even. En maar er zijn wat minder er nou van weer te mooi zien. Zijn oren is prima, een beetje scheef in de stok, maar herstelt hem dan heel mooi. Komt ik heeg te zitten en zit er dan in de juiste koers. Ja, toch weer een hele nette sprong, hè. Oh, en de allemaal, je hebt er 1848, daar luidt het gele baltje op. Dus die markeert de eerste afstand tot op dat moment. En wij moeten naar de middelste schans, want daar staat een oren topfavoriet, maar dan bij de jongens, Brent Monsma klaar. Ik een absoluut kandidaat voor een hoofdprijs en die begint nou, in elk geval oer het baltje, valt er niks aan. Hij moet corrigeren, het is verre van volmaakt. Precies. Maar in elk geval bloedt er droeg en hij is voorlopig de eerste. Ja. Dan bij de famkes, Hieke Vogel uit mijn naam en dan ben we benieuwd naar Juster Moon. Pakte die een prachtig persoonlijk record van 4 meter zo'n. En daarmee wie ze zo waar de ene beste famke van de voorrondes. Alleen nog Noah de Boer ging verder dan haar. Ja. En nu ben we benieuwd dat zij ik in die finale potten brengen. Zit er technisch weer heel mooi uit. En dan giet ze jammerlijk naar de linkerkant en dus het werd erin. Maar als je het hebben over een sprong maar een stukje dreiging. Dat we zien kennen dat die techniek dat helemaal prima zit. Dan liet Hieke Vogel dat toch zeker zien. Absoluut. Wij kunnen even een eerste voorlopige tussenstand, Jaan.
In de jongensgroep is de te klopje afstand, want daar gaat het toch uiteindelijk om. Van Brent Monsman is correct, 16:21 voorlopig. Bij de senioren is de eerste afstand die eerste sprong van Ricardo Fay, 18:60 op dit stuit. En bij de famkes is de eerste afstand ontnota voor Berber Haastra krijgt geen 3 meter, 12:95. Ja. Maar we zitten nog maar in de eerste ronde. De meeste categorieën moet er minimaal nog 2 leppers in actie komen. Dus het is nog wat prematuur. Maar de eerste richtlijn die ben in elk geval duidelijk. Ja. We grutte batten. Dan krijgen we de eerste sprong van Jarno Hoekstra. Ik zag verrassing juster. Ja. Jarno die er samen bij stond. Maar een hele dik 18 meter notering. En ik die ken uitzitten, hè? Had ik een persoonlijk record van 59. Precies. Maar op een goede dag kan die extra op de 20 meter lezen. Ja. En dan moet je er eerst nog maar weer omheen. En dus komt er gewoon Jarno Hoekstra dus. Tjö, dat ziet er technisch heel mooi uit. En dan liet ze klimslagen, maar Ik uit koers. wel rappe klimslagen. En helaas uit koers van Dek in topafstand. Op de middelste batten gaan wij terug met de jongensgroep. En net naar de eerste de beste, want Jurre de Jong is wel degelijk de titelverdediger hier. Ja. Die won Vliene hier met een dik persoonlijk record hier. Heel verrassend bij de jongens toen. Kom Ja. maar wat lekker drinken hoor. Toen maar centimeter, 46. Ja. Doe maar wat koffie. En bij de famkes staat ik in klaar, dus ik hoop dat ze even op elkaar wachten. Nee, bij de famkes gaat eerst Noah de Boer. Ja, toch een hoog favoriet hier, maar we wel favoriet. zeggen. Ja, En dat les ik netjes, hè? direct zien, Ja, want die gaat wel dik over de 3 meter. plaatste hij juist er natuurlijk pas in de derde ronde. Ja. Het was sprong om te wetter. In haar allerlaatste sprongpas. Ja. Dus, Nou, de middelste batter, Jurre de Jong van Burgum. Ken die hem voortmengen in het geweld in die jongensgroep? ja. Denk het Oh, wel. tje. Denk het wel. Ik denk dat hij dan leiding overneemt. Ja, dik. Ja. Dat betekent dat dit al richting centimeter misschien al gaat. Oh, Zo me niks verbazen. precies. Dan ga je wel een heel lekker Dan, begin. Hij mooi begin. Zeker weten. Zeker er goed uit. In een hele stikstok hoor natuurlijk. Dus kan nog een heel lang verder. Kunnen wij terug naar de seniorenscores? Want ze springen keurig om beurten. Dat zie je wat graag. Precies. Fries recordhouder. Ben nog steeds Nat een Bransma. paar plakjes vrij op de tribune. Maar dat is ik net de eerste best inderdaad die kleerst hier. Want naar het Bransma, die had hier echt wel eens mooi hè. Ja. 20 zondag een keer. 2 verlien. Dus als iemand hier kanshaver is op papier, Klopt, dus een wil bus. de wien even verskworrend onhelpt. Ja. Klettert en klappert hier aan alle kanten. Als je de grote batten hebt, het minste last van. Want het loopt volle meer in de leiter dan bijvoorbeeld hier bij de famkes. Ja, op de eigen middelste BM. scores. Maar ja goed, dat is hoe de omstandigheden nog een keer binnen. Wat benijd je wat naar dood, want je weet ik dat er samen in één keer een hele dikke 20 meter eruit persen kan. En misschien wel een 21 meter. En die had hier eigenlijk vaak nodig. Ja, oh, dit ziet er net Oeh, heel raar nee, uit. Hij liet hem rennen. Hij liet hem rennen. Sparretje krachten. Ja. Het liep eerst even aardig. Ja, mooi is. Dankjewel. Ja. En hier hebben we alweer Leonie de Boer. Nee, Leonie de Recht moet ik zeggen. Dat is de eerste in de categorie vrouwen. Ja. Dan beginnen we nou dus ik met de eerste ronde. Kijk nog even melden dat bij de jongens, Jurre de Jong in die de vieste is, nog geen centimeter, maar wel 16,75. Dat gaat Ja. wel mooi die kant uit. Precies. En daar wachten we nog op de sprong van Martijn Sudersma. Kalmerpomp springt bij de afdeling Boetenpost. Had ik al een PR van centimeter en 2 centimeter. Voordat we daarna overgaan naar de juniorengroep. Ja. Maar dan weer Martijn dus in de voorronde, de vierde. Klopt. Afstand weet ik zo net meer exact, maar daar hielden de beste papieren. Martijn Suidersma. En die... Nou, begint voorzichtig uit koers.
Dan zien we op een grote batter dat Isbrand Galema daar simpel stuk prepareert. Hij zet hem weer een ongriezelig aan in het water. Ja, die zie je echt in de betierde groepen juist met je. Ja. Want die zei van zet mij maar even in de eerste groep, want ik moet dan even melken. Precies. Met alle rekening mee houden. Eerst sprongje weer gedaan, gewoon Ja. mooi naar hoesta. En is dus optimaal voorbereid, fysiek, zoals ze langs de pauze gaan. Ik denk dat er jonge melker heeft, want het is nog zo'n beetje melkenstijd meestal hier in het Heidenschip. Maar Giet maar redelijk hem weer, ja. Ja. Ze wel goed komen. precies. Ja, en die Isbrand Galema die springt net van niks in die Friese trui, want die staat eigenlijk het hele seizoen zo'n beetje al in die leiderstrui, gemiddelde vierste. Maar die echte topafstand, die hakt nog net zo bij hem. Ja, één keer in Burgum weer er 1 centimeter achter Bouke. Ja, Dat was heel knap. precies. 2068 weer dat toen. Ja, dat we wel een hele dikke twijn, maar dat is Maar onze echt eerste hij- 20 meter notering. Had nog geen 21 meter, Dit maar ziet hoe er leek wel goed het uit. dit? Hoe leek het dit? Ja, begint Dit mooi hè. is een heel leuk Ja, begint heel aardig. Begint heel erg aardig. En als dit zijn opbouw is, Ja, dan belooft dan het hebben we nog nog wat wat. verwacht, zie je? Bij de famkes, bij de vrouwje mag ik zeggen. Susanne Mulder. Ja, Oei, Sjurres. Dat is een Oeh. lekkere afstand, hè. Goed makkelijk, die terug. Die knalt Verder hier met even klimslagen. naar de koppositie. En net zo'n beetje, hè? Nee, Die zet even een puntje in, hè? Ja, Noah de Boer is de leidster bij de Famkes One. 80. Martijn Suidersma bij de jongens noteerde nog 16.02. Naart Bransma kwam daar 16.33. Maar ik ben ook wel benieuwd Ja. naar Isbrand. Isbrand, ja, Jochentje. 9 meter 88. Ja. Dat ben toch serieuze dat afstand, hè? succes. We naderen in de 20 meter. Dat ben ik in 6 spronkjes En mee. als het heeft door hè, de plaatsing van die beste 8. Ja, dan geven we het af vanuit het jongetje 88. Dat hij erbij zit. Dat stem maar een heel aankomst. Ja, dat zo geweldig wijs dat het net zo is, want dan wordt er nog ook griezelig voor jullie hebt. Maar Ja, we zullen naar Boa Westert. Die is ik zaterdag al in het Maasprogramma. Als enige junior toen oer die centimeter kwam. Ja. En mij je dus het bal iepen. Boa Westert. De broer van Hanneke die de finale dus miste. Maar Boa, die zit familie hier erin. nog heen geworden. Hè? Ja. Hilde van der Wij moesten we eerst er een beetje aan wennen, want Hilde van der Wij had namelijk bij de insprong gliet hij even 15 centimeter. Ja. En bij haast iedereen zei dan een mislukte insprong. Maar Hilde van der Wij die traint erop. Dat is gewoon haar stijl. Zij doet dat elke keer. Krijg als je hanteert een auto. Ja, daar zit de polstok ik op. Inderdaad, je hanteert een auto, doet dat ik. En, Maar daar er ook in de pols wolf je er. precies. Dus dat is een beetje een vreemde techniek, als ik het zo zeggen mooi. Ja, net, Maar- net gebrokkelijk. Net gebrokkelijk, maar wel een bewusten van hun. En, Nou ja, nou ja, het is er dus 4 mee gewoon misschien. precies. Persoonlijk record van 15 meter 12. Ja, Oeh. dit is overdreven. Ja. Dat mooie begrip. Want nou griep ze mis en dan gliet je 4 en ik dacht ik even maar de holle. Wat zin is toch al nou? Het is een hudden, het is een tuin. Ik wil even naar de eerste kans, want daar staat Tevens Hopma klaar. En Tevens Hopma is op 39-jarige leeftijd in topvorm. Meerdere keren al over de 20 meter dit seizoen, maar nou nog net. Nee. Maar dat is een outsider, hè? Want als die rjocht gaat, hij had de pols een bloed eind het water in, traint een protte bij Arne Galema. En als die jongens rjocht gaan en ze klemmen hem uit, Ja, nee, dan. dan verblikken wij ook. Kijk eens hoe die 21 een hele meter. Maar ja, dan moet alles wel klappen. En Maar dat het kan gebeurt dus. net zo vaak. Nee, maar wel het het- maar één keer, Dat jongen, is hè? steeds al. We hopen dat we het vanmiddag normaal moeten gaan bij een van de sprongen. Middelste batter, Ruben van Eyck. Namens de afdeling Vlist Ja. van de Polstokbond Holland. Ja, die jongen had ik een persoonlijk record van jongetje 84. Ja, daar bekeert niks om. Dus je zit in liet zijn jonkjes in Nee, deze finale. Het is knap van Jelte Volkertsma dat hij mij een PR van 1823 in dit geweld meedoen mij. En Boa Westert, hè, Santje Precies. 91. Maar de rest is alle keer ja. hegen jongetje en zelfs een protte 20-plussers. Juist. Sowieso een hele talentvolle juniorengroep. Zowel in Holland, bij de Polstukbond Holland, als in Friesland. En dat is mooi. Ik voor de toekomst van het werpen, daar hoeven we net doorheen te zitten. Ja. Het gaat helemaal goed komen.
Ik duidelijk de eerste ontnota. Ik nog maar de tweede vanzelf. Ja, technisch overigens net een mooie sprong, net een goede sprong. Maar uiteindelijk is het Philips speeltje ik weer qua spelregels vrij simpel. Wie het 14 zo met komt, die wint wel de hoofdprijs. Goeie dat ik het maar dogge. En op de gruttebatten, ik deb even benijd, ziet ze Bokma. Beste seizoenprestatie dit hier van 20 meter 86. Dat liepte er al op 2 juni in Weensum, dus dat is alweer even lean. Maar goed, persoonlijk record in van een meter trekje. En ik zie ze plaatste hem juster makkelijk. Ja. Dus we binnen benijd. Ja, leeft een beetje een wolkje, hè, begrip ik. Ja, hij zal trouwen. Ik dacht, Joet 6 dagen. Sneur, maar geloof het 12 augustus, meer ik, maar dat is wat ik dan weet heb. We krijgen nou een sloefgetanking van, we hebben melden, maar dat... Precies. Wij komen altijd. Dan gaan we er even over. Juist. Dus, maar het zou wordt mooi zijn dat er daar pronkje mij maar een gouden hengerke vanzelf. Ja, blikskinder, dat zou het wijzen. En bij de... Hij is outsider. Bij de dames zeggen we nu Laura Maaien. En die gaat eerst. Dat zegt je metersprong, hè? Zegt je nog Maar zo'n Sietse Bokma gaat ook, dus we hebben weer een duo-sprong. En Sietse zit er goed in, hè? Sietse zit er goed in. En perst er een hele beste sprong uit. Die gaat ook richting 20 meter, ja? Is dit de eerste 20 meter notering? Ah, mooi begin. Justjes verder als het balsjokketje wij zijn. Die loopt op joggetje 88. Dus, echt een excellent begin van Sietse Bokma, ja? Ja, jong. En daarom is juist ik deze man, dit is nou net hun top, hè? Daar kennen we een heel soort bij. Eerst naar de beste 8. Precies. Ja, wat dat betreft in de finale, prachtige naam, ja. Jacco de Groot, Reinier Overbeek, Bart Helmhout. Dat zijn alle namen die nog voorbij komen. En natuurlijk, ik hoorde Bouke de Jong bijvoorbeeld. Juist met 20 meter 76, hij persoonlijk record. Hier gewoon de beste afstand in de voorronde. Springt straks bij de senioren, dat is allerlaatste. Ja. De eerste 20 meter is een feit. 20 meter tredje voor Sietse Bokma. Prachtig, hè? En die schaart hem nu al, denk ik, in de top 8 alvast. Ja, exact een meter onder zijn PR. Ja. Middelste batten, jongens. Mark van der Horst. Ik een kanon van de Polstukbond Holland. Ah, die had hem lekker te pakken, hè? Die had hem lekker te pakken. Hartstikke idee! Ho, ho, ho. En ook daar is het bal geopend. Nou, en ik dat doe makkelijk. Hier nog een heel stuk stakken hoor. We zijn los. Ja, we zijn los. Finale. Inderdaad. En dit is nog maar de eerste ronde. Ja. Maar ja, dat is ook even het PR van Mark van der Horst. Ik even 2088. Ja, dat is absurd. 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 Ja, in deze groep is alleen nog het PR van Wisse Broekstra. Heger. Ja, precies. 3 centimeter. Ja, het Frieske juniorenrecord van 2091. Maar... Zo. 9,85 meter van Mark van der Horst. Die zet de juniorengroep aan het werk, hè? Ik zoek rechts deze. Dat mag ik eerst hem winnen. Jongen, jongen. Jongen, het gemak waar mij gong. Denk ik dat we eigenlijk van de NOM-titel hoe de 20 meter moeten. Nou, dat zou me net verbazen. En bij de vrouw, Demi Groothedde. Ik zijn dame die het samen in is 4 springen kan. Altijd een hele mooie, pittige orde in. En weet er op het algemeen dan ik een mooie sprong uit de persen. 16,58 meter als persoonlijke record. En een geduchte tegenstander van bijvoorbeeld een Sigrid Bokma en een Tessa Kramer en een Grietje Veldman. Dus hou ze in de gaten, deze Demi Groothedde die er nou aankomt. Permantige oor in. En dan het ze die post ook redelijk stilstaan. En Jacco de Groot gaat op achtergrond echt direct voor een haatprijs. En die had hem te pakken, hè? Die had hem te pakken. Jeetje mina. Die gaat richting de 21 meter, denk ik. Oh, Jacco de Groot. Vanmorgen stond er nog te preken hier in de Rooms-Katholieke Kerken. En vanmiddag waait er naar het publiek daar. Ja. En dit kan wel eens een hele vieren werden. Want dit gaat richting 21, dit is richting 21 meter. Dat baltje daar goed laait op 20 meter tretje. En dan, jongens. Nou, dan hebben we wel een probleem. 21 meter 16. Jongens, we giet dit hoor, we giet dit hinnen. Daarmee hier er een hele grote edities van Jedra en Wems won. Ja, absoluut. Zo. Maar we zijn aan het eerst aan het einde van de lijst. Dit is de eerste in van de metersprong in Friesland dit hier. Ja. Want die hebben wij nou net jongen van Frieskelieppers. Nee. En dan komt er zo'n sympathieke Hollander en die heet Jacco de Groot. En die denkt, nou, laten we die Friese niks even snel weten wat die in van de meterspringen is. Schitterend. Piekenvel.
Hij had vanmorgen verste zegen meegekregen. Ja, dat moet zo wezen. Nou, Rutger Haastra. Op zijn thuisbatten. Ja. Ik een jongen die 20,5 meter springen kan. Ja. Oeh. Super. die- Ja, zie je het maar Jan, de steek mooi je. erom corrigeert. Prachtige correctie. En jongen. Haha, hier komen we voor. Krek net hoe het baltje, denk ik, maar wel echt dik een jongetje meter. Goh, wat ben Dat zijn dus niet juist de minst, Frederik. We hebben in Friesland net zo volle leppers die het corrigeren kennen. Maar? De Rutger Haastra die kent het. En hij doet het nou. Hij doet gewoon een stukje Siebert met tussen. Absoluut. Hij rent even in die stak, schudt hem een beetje rug. Niet nou wel wat briekje, hè, maar Maar toch een dikke jongetje, denk dikke ik. hè? jongetje meter. En dan mag je ook gewoon waarschijnlijk tronnen de beste fjouwer. Jongetje 57 en dan mijn correctie Ja. en uit koers. Dat belooft ik Dat wat. belooft ik nou wat. Dit Wij is maken wel- kiezen, jongens, want er staan alleen nog maar tapperskleer. Tessa Kramer bij de vrouwen, maar ook een Reinier Overbeek. En ik denk dat die als eerste gaat. Reinier Overbeek, konijnen. Verste schans. Ja, die gaat als eerste. En ik dat is een kanon, beste meisken. Die kan ik 21 meter springen. Die gaat te snel. Eerst maar naar de top 8. Nou, dat is nog wat te vlog. Ja, Tessa Kramer. Tessa Kramer, wat Tje. ken je hier? Tessa Oh. Kramer, maar Sandy, die gaat echt uit koers. Ja, ze komt correct net stilhoeken. Maar wel richting de afstand van het blauwe baltje. Ja. En die 14, leidt 40 nog toch, op net. 15:38 van Sanne Mulder. Oeh, had je net nog op. Ja, die hier voor de tweede sprong al 4. Ja, verrekt. 15:38. Hij is gelijk. Ja. Reinier Overbeek gang te vlug. Maar Reinier Overbeek hebben we kennenleerd als een lepper die het altijd flikt in zijn laatste finale Ja, sprong. precies. Dus daar hebben we De nog lang jongen net van de van. 100 keer wordt er in de allerlaatste sprong kampioen. Precies. Dus die moet eerst gewoon zien dat er bij de top 8 komt. 18:43 noteert hij in deze ronde. Ja. Nou, daarmee staat hij voorlopig op het zonder plak. Nou ja, de beste 8 Ja. terugrennen, dan is het middelste batten. Werngeel shirt. Dat wil zeggen, de leider van Holland, Hidde van Dam. Namens Linschoten. Ja, die hier toch een hele kwalificatiereeks nedig. Ja. Maar Toen ja, kon er steeds trap en nou neemt er wat te volle risico's. nou hadden de Pols de kant uitzet, ja. Dat gaat correct de 4. Maar goed. Je maakt er nog ik wat, want Jongetje 85 is daar voorlopig gewoon de te kloppen afstaan. En dat is ik voor Hidde van Dam en eind. Ja, dat bloed en bloed aan voor iedereen. Tessa Kramer hier daar nog 4:90. Komt er maar op het tweede plekje op dit bij de vrouwen. 15:38. Het is natuurlijk nog maar de eerste ronde. Maar ik ben die vrouwen net in die ik te wetter giet, hè. En dat zou wel iets. Ze weet al eerst ze staan gewoon omdat ze natuurlijk de voorronde gesprongen hebben. Mooi met die polstak steenmuut. En dan kan je dat via de Zuid bouwen. En ze zal ongetwijfeld in de volgende rondes wat meer risico nemen gaan. En dan zal dat ik wel eens in een wiertsprong beteren. Maar dat is de charme van die NWM. Toch al die voorrondes, witte leppers, ik wat er mogelijk is op deze accommodatie. En dit is een absolute topaccommodatie, beste meisken. En dan kennen dus ik persoonlijke records of zelfs Frieske, Nederlandse wereldrecords. Kennen Dus het ruim gaan. Die Met het het toch weer 2 kansen tegelijk leer, dus we moeten kiezen. En ik denk dat bij de famkes, bij de vrouwen eerst gaat. Die Grietje Veldman, die juist er dat fantastische, ja ze gaan beide. Die dat fantastische persoonlijke record zetten. Begint nou voorzichtig. Ja, en ik Lucas van Eyck giet te rap. Dus dit weer wel wat Ja. meer op safe. Maar even deze Grietje Veldman hier op de voorgrond. Dat weer natuurlijk de verrassing, Juster. Hier een persoonlijk record van 14:52 en liept in één klap. Naar 16:14 en wie ja, eigenlijk op 1 naar de eerste. Want alleen nog Sigrid Bokma is hier maar verder kan bij die 16:22. Precies. Dus zo vreemd kan het soms rennen. Nou, bij de junioren. We gaan in sneltreinvaart rond met Michiel Sielstra. Had een PR van jongetje 81, maar ja, die hikt al een heel schot in die 20 meter om. En komt dat er hier misschien dan uit een keer? Nou, nog net. Wel een aardig begin. Hij moet eerst echt zien dat er bij de eerste fjouwer komt. Maar hij is wel een echte gevaarlijke outsider. Want ja, die jongen is haast 12 meter en maakt het allemachtige klemslagen. Ja, precies.
En als hij die stok een keer jocht krijgt, Ja, dan leidt er op 20. absoluut. Grietje Veldman is correct. Nou, 12:63. Nou ja, gang wordt daar het oer. Maar op de eerste bad, hè, Ja, Jan in en auto, hè. Juist dat toch ik heel verrassend. die is gewoon in de voorronde op 12 de beste senior docht blikken. Precies. Die het voor het in zijn eerste sprong, hè, bij de Ja. kwalificatie. Dat deed er juist ermee al. Sprong dit hier op 8 juli. 20 meter joggetje. Het persoonlijk record van 20:73. Dus ja, Jan de auto die het echt op een heupen kreeg. Had al een wedstrijd won. Ja, daar hebben we heel wat van verwacht, zie. En bij hem schrik je misschien ook even bij de insprong en denk, hier zak het wat. Maar als hij dat net doet, dan is de sprong eigenlijk misleerd. Ja, in dat zijn helpt geval. net. En als dat wel doet, kan er wel eens hele leuke dingen zijn zitten. Nou, hij zag het net bot en Nee. hij houdt hem Zo, helemaal stil, hè? zo. Oeh, wat jammer dat er Sabriek in het. Wat zonde, want wat ziet er wel mooi Ja. in eigenlijk, hè? Hele hoop dreiging. Wij maken het naar de Sigrid vrouwen, Bokma. konijnen, want Sigrid Bokma dit kleer. Ja, het gaat het mensen. Ja, Wij vermis je moeten al, ook wel om een minuut vringelen, maar zo werkt het net. Sigrid Bokma. vermis je al Op 16 jacht naar 20. de Ah, koppositie. zit er weer goed uit, hè. Perst er weer een mooie sprong uit. Prima Meld, begin. Nelt haar gewoon in de top van de vrouwen ontnota. Ja. Want ik hier geldt van de 8 vrouwen ben er 4 die straks nog een derde en vierde finale sprong krijgen. Ja, En de oren kan douchen. en op de middelste batten, dat is je op dit moment, Germ Terpstra. Die prachtige leper van afdeling Beensum. Hij komt van Tjom. En dat is elke keer weer een feest om deze leper in actie te zien, beste meisjes. Dus nog eens even zien. Had hij er meteen weer een schitterende sprong uit met de persen. Nou begint dat klimmen en dat gaat altijd op deze manier. En dan werkt het er hem omheen en perst er weer een schitterende sprong uit. Ja, moest wat te hut al Ja. raffelen het laatste eindje. Precies. Toen wij zien eerste sprong hier van 2034. Stier er eigenlijk met het derde punt, zie je er al in topke. Ja, Toen koerde de gestrekt uit. Maar dus dit is een prima begin. Ja, En daarmee stel je jouw kandidatuur in elk geval voor de top 4 ook in die juniorengroep. ja. Michiel Sielstra hier 1838. Sigrid Bokma komt nog tot 1481. En Jan Teer de Nauta, ja, die kan boeten de sector. Ja. Die kan maar die enorm dreigende sprong. Te 4 uit koers en dan wordt de sprong net meer opmetten. Zo zijn de regels. En desalniettemin is Bart Helmholt klaar. Sterker nog, Bart Helmholt komt deze kant al op. Die heeft het tempo er enorm in. Hij pleegt hem vanmiddag maar een dikke 20 meter sprong. En Bart Helmholt, giet die stok. Nee! Oei, wat is dit jammer. Stel als die stok wel giet. Haha, jongens. Daar Hij had het nog wel, hè? Ja, man. Dan springt er het zaal met hen. Maar... Oh, wat een dreiging. Ja, die werd toch wel aardig met die stok nog steeds met Frederik. Ja. En hij hoort maar één keer op trouw, hè? Ja, Want hij had een reputatie opgebouwd, maar te wachten tot het allerlaatste moment. Ja. De grote frustratie van alle leppers. precies. Dan steer de hele wedstrijd op nummer 1 en dan komt Bart helemaal nog één keer. Ja, maar ja, dat allerlaatste moment komt straks al, hè? Niet de tweede Nou ja, sprong, want hij moet hem opplaatsen dan voor de beste 8 nog even. Hij houdt van druk, hè? Ja, Vroeger net, maar Nee. later wel. dat heeft er hem zelf wel geleerd. En daar heeft er ik enorm mooie prestaties te leveren. En door zo is het vanmiddag al de man met de meeste NWM-titels, hè? Ja, zo'n stuks. Ja, 2 als Lexigaris. junior, 5 als senior. Ja, En hij komt net in ontdag. Dat luidt voor een vermogen in Huizen Helmholt. Ongehoud wat dat betreft. Maar er kan altijd meer bij. Zo simpel is het weer. Germ Terpstra kwam tot 8 meter 82, dus kreeg een jochentje meter. Schoot hem maar naar het derde plekje. Jelte Volkertsma het derde polstok inmiddels plaatst. En bij de vrouwen gaan we weer verder met de famkes. En daar beginnen we zo meteen weer met Marije Zorgdrager. Die Ik denk dat hij even wacht, Die want moet even ik denk dat wachten, even de list aanmaken we dat alles kansen tegelijk met de tweede ronde beginnen. klopt helemaal, Frederik. Nou, Jelte Jelte Volkertsma. Volkertsma. Begint ik heel aardig, hè? Ja, ja. Get nou wat de hut. Ja, een beetje brik nog. Valt dat wel wat daar. Maar is net helemaal tevreden en het is begrijpelijk, want ja, zoveel kansen hij nog. Ik ben net. Nee. Dat brengt us bij de topklasseskans. Ja. Want daar is echt nog één deelnemer en net de minste.
Frederik, Want Bouke de Jong... ik zal je heel eerlijk vertellen, toen die op zo'n van de mooie 20 meter joch en 60 sprong, dacht ik, bliksemkaart is Bouke, dat ik net achter die zag. Dan springt nooit meer verder. En wat doet er juist? Binnen een paar weken. Hij springt in zijn allereerste sprong om kwartier voor in, waar we dan het eerst live. Springt hij gewoon 20 meter, 76. Ik had gelukkig nog correct, jongen. Ja, we zijn erbij. Het zag er zo makkelijk uit. Bizar. Dus die kan je 20 meter springen. Ja, absoluut. Absoluut. Die bloedje verrassen. Wij zijn om. Ja, we zijn helemaal... Er zit meer in. Nou, let het maar zien, Bouke. Sure. Want klimmen kennen als de beste. Ja. En maar hij gaat aan de koers. Ja, hij gaat heel veel. Heel veel naar rust. Hij klimt zo makkelijk en zo snel. Als die pols maar trok je. Hij haalt de top wel, hè? Ja, die heeft zo'n progressie maken het oude seizoen. Onvoorstelbaar. Wij hadden de laatste senior al gehad. Dat betekent 17 finalisten. Maar wij hadden nog 2 junioren. Riemer, Dirk Krol en Wisse Broekstra. Want die groep bestaat uit 10 finalisten. Net 8, maar 10. Ja. En als die alle keer west binnen, dan kunnen we in elk geval, mocht het waar in één klap omslaan, een uitslag melden. dan Want hebben dan we hebben we iedereen een keer sprong en dan had de organisatie het jocht Precies. om een winnaar uit te Dan kan je in ieder geval voor hun goud, zilver en bronzen out. Dat is mooi. En de krollen en alles wat iets Hoop meer je maar zijn. net natuurlijk. Nee, want Maar dan kent. als leefhebbers, Frederik, wij zijn vanmiddag, dat was naar die finale dan, naar die climax. En we zijn in de eerste ronde toch al heerlijk verwend met hele vierde sprongen. En dan stiet er iemand Dirk Krol, die stiet nog clear. Ja. Dat we dat net vergeten. Want dat is een man die een hele dikke jochentje meter in de futten heeft, hè? Doe erin. Ja, dit zit. Nou, dit gaat wat. Kijk Kijk wat de hut. Ja, maar Persterik weer een mooie sprong uit. Meld hem wel in die middenmoord. Maar ja, de concurrentie is maximaal in die Ja, juniorengroep. de beste fjouwer terug. En daar is nog wel een limiet van 1838. Michiel Sielstra. Maar ja, dat is nog maar de eerste ronde die dan het eerst helemaal klaar is. Want we krijgen er nog net de minste. Wisse Broekstra. Die natuurlijk, Wisse Broekstra, dit hier, het Fries juniorenrecord met Koningsliepen maar even bracht op 20 meter 91. Daar weer er even ontdaan. En Want klopt. 2 jaar ervoor hier er het jongensrecord al Ja. zet op 2022. Precies. Op het NK in de laatste sprong. Ja. Maar als junior wie hij daar nooit weer Nee, ontdaan kwam. en dat is geen goede ontwikkeling. Tot Maar- het koningslep. Precies, in eerste dan En je twee weet hebben we dat het, oors. als je koning van Burgenburg, Ja, dan maakt je jou in een hele grote kans op de zilveren pol. nou ja, dat zit erin. hè. Leert de skiernis. Ja, nee, precies. De laatste weer ook jongetje 96 vorige eeuw. Maar dat weer wel Hannes Carrion. Ja. En die wetenschap neemt hij wel mee natuurlijk. Als junior. Als junior, ja. Hè, maar de winnaar van Koningslepen überhaupt Ja, wint vaak ik de is Friese heel titel. vaak echt de Friese kampioen. Ja, nee, precies. Dus dat zijn mooie vooruitzichten. En ik zie toevallig die wedstrijd naast Hannes Carrion Ja. als co-commentator. En dat weer de laatste. 2006. Ja, kijk nog Ja, Zilveren pols en koning van Burgum. ja. Als junior. Geweldig. Dus die zei van waar wit kan ik het stokje oordragen. Ja. Zo zou maar kennen. Nee, zeker. Ja, de Jacco de Groot. Die krijgt bij de topklasse. 21 meter 16. Ja. En dat is echt van Jacco de vierste van het hele Precies. seizoen. Zijn eerste 20 meter notering. Ja, 21. 21 meter notering, sorry. Ja. Ja. Ja, Dus ja, ze zijn los, hè? zeker weten. Nou, Bart Helmels staat nou als coach op de batten, op de middelste batten, achter pupil Wisse Broekstra. En die had wel even hoeswerk gehad dit seizoen, want Wisse Broekstra had op het punt staan om uit de eerste klasse bij te Ja, degraderen. precies. En nou, Legering. nee, hij gaat nou Nee, hij komt te er vlug. volledig in. Ja, Is echt een gruwelijk vlugge klimmer, maar ja, te de min kunst is echt om die stok dusdanig stil te klimmen dat je echt tijd krijgt te Ja, klimmen. en kijk als Bart, zet Wissem nog zelf ook onder druk, want die moet nog straks in tweede sprong om het in plaatsen van Ja. de beste fjouwer. Want die gaat er naar de derde en vierde ronde. Dat betekent dat we de eerste ronde afstreekje kennen. Dat we een tussenstand hebben. Dat de winnende afstand ontnota. De eerste afstand bij de Famkes staat op naam van Noah de Boer. 1380. Bij de Fralje staat de eerste op naam van Susanne Mulder. Afdeling Vlist 1538. Bij de jongens is op dit stuit de eerste Jurre de Jong, de titelverdediger. 1675. Bij de junioren weten we dat Mark van der Horst, afdeling Vlist, 85, voorlopig de eerste is.
Ja, en bij de topklasse senioren, de allereerste 21 meter sprong in Friesland, laten we dat zeggen. Ja. Op naam van een Hollander, Jacco de Groot, 21 meter 16. Dus ze kennen onder bak, alle keer. Ja. Te beginnen met Ricardo Fay van zijn tweede sprong. Stiert voorlopig vierde. Ja, is dit Met keurig bij, hè? 18,66. Oh, en de dames springen ook weer tegelijk. Ja, Mireille Zorgdrager leidt bij de Famkes op dit moment vierde. De beste fjouwer in de stroom naar die volgende 2 rondes. En die springen dan echt om het kampioenschap, zouden we maar zeggen. Ik denk dat ze hun beiden net verbeteren. Nee, dat gevoel heb ik, Frederik. Dus kunnen wij gauw naar de middelste batten. Want daar staat dan klaar de eerste jongen. En dat is Melle Veenstra. Begang mij 4,86. Is voorlopig Sande in die jongensgroep. Dus daar zal wat bij matten. Ja. De drompel daar voor de finale ronde is Timo van der Knaap. 15,22. Ja. Dus Nou ja, dat zit er zeker niet van Melle Veenstra. maar net in op deze sprong. manier. Nee, En sterker nog, dan is hij uitpoept. Melle is clear. Ja, daar kan een streep doorheen. Want hij kan net meer bij de bovenste fjouwer komen. En dus geen vervolg van de finale krijgen. Zo werkt het hier Ja. bij de NWM. Het is gewoon een survival als het ware. Een afvalrace. Al die En kleine... natuurlijk, als je één keer in je eerste sprong van 21 meter 16 del zet als Jacco de Groot, dan neemt hij gewoon mooi. Ik is bij de laatste 8 precies natuurlijk. En dan moet ze demmer zich op richten om de NWM te winnen. Dat Maar een de beetje tanken om een Dr. Anders P. Ja, Met een wolven achterin aan. Precies. En elke keer moest er een uit de koets. ja. Dan Nee, zag je het hier. is een beetje stoelendans, hè? En hup, en hup. klopt, dus een En dan bus. maar beziek je Moskou te helden. Ja, nee, maar er zal nog toch wel een protte bezig wezen. Maar het plakje fjouwer of het plakje 8 bij de senioren, Nou, daar Want moet je eerst bij. daar moest eerst maar wel een bij zitten. Want er is het weer gebeurd. Klopt, dus een bus. Het zijn alle keer limieten en drompels en rekkenjen. En Ja. dat maakt de NWM natuurlijk ook zo'n unieke wedstrijd. Precies. En we treffen het nog steeds, want de mensen die kennen hun unsmar op een bult. Het centje zit er lekker op te bakken. Ja, En de dat is- leppers hadden wien die er is, heerlijk in de eg. En dan word ik meteen flying, hè? Ja, nee, absoluut. Nou, deze man zal een stuk reister wezen, ziet ze Hilbrand Bosma, de wedstrijdleider namens het FLB. Want de wedstrijd kan al gildig verklaren worden. We gaan een volle ronde gaan in de finale. Maar we gaan natuurlijk voor de volledige fjouwerronde. Nou, Jente van Kammen, Tolo wie in de Santer. Maar zit zijn mooi bij de beste fjouwer. Kan dus rustig trokken. En Mr. Jen, Jente van Ja, Kammen, dit zit er beter, technisch goed denk uit. ik. Nou. Komt er net lekker achterwaai. Hier de verkeerde hand boven van een goede oudsprong. ja, en dan gaan we maar naar de eerste partij, naar Thomas van Midden. Want die stiert joggende voorlopig. Dus die moet hem nou eerst richten op die 8e positie. En dat koer er wel eens dwang in. Denk ik, ja, dat doet er. Over de 18 meter. Maar ja, 1843 van Reinier Overbeek is daar op dit stuit de 8e afstand. ik denk Nou net ja, dat er daar rond Dat is. denk maar niet eens, dat koor ik nog wel eens een poepentoer worden. Middelste batter. Jasper Haanstra. Ken die nog maar? Die stiert voorlopig vijfde. En dat is correct te min voor die laatste finale. Ja. Dan moet het nou gebeuren, maar het gaat te hut van Jasper Haanstra. Ja, ik Nee. zit erop op dit stuit. Niels Nij gaat opstijgen hier. Ze hebben je keurig onder een oudakje zetten, een soort van, ja wat is het, Creamke. marktcreamke. En als er een flap wind onder komt, maar windkracht zo, dan hebben wij toch even de indruk dat wij de lucht in gaan. Ik En dacht even weer voor de klapguip. Ja. Let ik zacht u drukken, dat gaat dan net geheel vrijwillig. Nee, Maar goed, maar we klaaien net. op dit stuit genieten wij vooral nog van hele mooie Philips sport. Ja, en dan kunnen we weer in namen troostrepen. Want Jasper Haanstra is echt clear in de categorie jongens. Die 15-34 die er hier in zijn eerste sprong is het vijfde plak. Thomas van Ja, Midden, dat verrast u eens. die zit oer de 9 meter zelfs. 30, ja, Die Safir wie die ik nog net. dat hingen wij net toch? Absoluut Nee. net. Zo Maar dat, liep het net. wij zitten er wel eens even naast. Maar die lijken wel vierde voorlopig. Ja, en daarmee laat hij nou vinden, maar krijgen ik wel een nieuwe nummer 8. En dat is dan de 1848 van Anne Galema. Hier, de Sure. Vankes, Irza Maats. Mooi! Irza Maats, die verbetert haar al behoorlijk. Ja, ze krijgt een weersprong. Nou, die doet er heel wat bij. Die doet hele goede zaken, denk ik. Is nog een jong Famke.
Dus het is al knap dat ze hier tussen springt. Ja. Is nou net actief in de eerste klas. Ze springt nog tweede klas. Ja, Misschien nee. zelfs derde klas soms. Maar Er heel rustig onder, maar ik denk... Eerst en maar. voormalig jeugdkampioen, hè? Ja, dat is toch best eens een tweede en vierde poging straks een mooiste meest. Susanne kennen komen natuurlijk dan protten. Dus maar even rustig aan, je bij Houten man. Daniel Kluistra. Santje 66 ze krijgt bij de senioren. Hij weet het. We moeten nou in ieder geval richting de 1848 van Arne Galema. Om op dit stuit bij de beste 8 te komen. Verplaatsing van ronde 3 en 4. En dat gaat net gebeuren. Nee. Teleurstelling. Hij feelt het, hij balt ervan. Jouwt de pols al een tik. Maar ja, het helpt hem net. Nee. De man die het altijd excelleert, benamen op twakampen, kan hem geweldig oplaan namens Kamp Holland. Die ik dat dit hier, die ken het nou, hier op de NFM, een keer net weer, meidje. Nee. Middelste batten, Timo van der Knaap. Die stiet dus vierde, hè? Ja. Dus die moet er eigenlijk, en Timo kent dat ik, eens even Stiet op een wip. Flink wat decimeters bij opspringen. Maar dat nou wel gebeuren. Ziet er goed uit, ja? Ziet er goed net uit. verkeerd uit. Ik denk Precies. dat er hem verbetert. Ik Ja. denk het ik. Dit gaat over de 16, denk ik. Ja, dat ben ik helemaal niet eens. En dan, nou, dan kom je toch meer in de top 3 al. Martijn Zuidersma, zegt je 0-2, loopt op dit moment treden. Dus dat er die voorbij gaat, dat is wel belangrijk. Dat kost in ieder geval een plekje op. Ze is net maar op een wip. Maar wij zullen vanzelfs bij de Famkes, Ja. want Jelske Terpstra stiert daar klaar. En Irza Maas lept er gewoon tredje in Frietig en die stiert gewoon tweede Dat voorlopig. bedoel ik. Die had even hele Die goede stiert zaken hier. vierder als Jelske Terpstra. Ja, belikstiende. Want die stiert gewoon zonder nog. Ja. Dus ek Jelske mat het nou doen. Dat gaat te hut, En dat gaat te dit snel. wordt een tour om dat te verbeteren. En ik vrees Ja. dat Jelske Het net oprijdt. wel eens een hekje ken in Ja. dit geweld. En dat is verrassend. Dat is zeker verrassend. Een van de toppers in Friesland, in die categorie Famkes, maar zo zul je maar weer. Zoals vroeger wie het vaak 1 of 2 favorieten, maar wie kan Nee. nou zo'n seizoen opnemen? Het is breed worden en dan maakt het ik mooi. Dat je dan ik even net sport helemaal ontwikkelt binnen. Hè? Ja. Nou, de senioren. Ja. Anne Galema. Die willen we natuurlijk als Heidenskipsters hier emotioneel heel graag naar ronde 3 en 4 hè. 8e. 8ste op dit moment. Maar er komen nog te over. Maar er komt nogal wat. Dus dat is net helemaal safe. Nou, moet ik zeggen 1848. Wat weet ik van Anne Galema. Dat hij volle meer in zit. Hij zou hem eigenlijk even Daar niet hier in er het net geweld. eerst mee kwalificeerd. Nee, precies. 2 centimeter te min. Dus lid we hopen van Anne Galema dat ik hij hem mengt in dat spul. Timo van der Knaap 1726, de nieuwe leider bij de jongens. Mooi. Brengt Usby aan de Galema. En het kopje zit strak. Hij wie heel scherp zei er straks Ja. in huis. Dus wij mij wat verwacht je nou? Klopt. En misschien wel al in deze sprong. Ja, het zal Ja, vast wel het zal matten. nou gebeuren met Dat is eigenlijk af. Ja, dat is heel simpel. Het En- moet nou gebeuren Ja, en het gebeurt nee, net. het gebeurt En net. dat is dus Nou ja, vol een spetterende verrassing, hè? ja belikstiende. Want nou, ja, we moeten maar hopen dat er achterste bloed. En dat is Ouwachtsen. Dat kon wel eens heel Ferran erin worden. Houdijk. Ferran Houdijk. Ja, stier 8e met 4,27. Ja, Maar die leeft er een eind bij. Zal even wachten wat er met hem wordt. Jongen. ja, en ze verhoort het eigenlijk maar de minuut. Het vliegt hen weer. Zegt je 0-2 bij de jongens van Martijn Zuidersma. Die straks als allerlaatste hebben, maar dat is wel lekker voor hem. Die stiet er nou op een wip als vierde. Ja. En dan heb ik de bevestiging. Jelske Terpstra komt tot 12,58 en is dus definitief clear hier in het Heidenskip. Ja, Dat is een 5e plak en er komen nog 4. Dus Tolen 24, Jente van Kammen. Dat is de nummer 4 positie. Daar moet nou dus ik en Isabel Overbeek oorhinnen. Bij de Famkes. En dat kennen Isabel Overbeek makkelijk. Altijd even mooi zit. PR van 3 meter, 76. Maar ze giet vies erop naar de oorkant. Ja. Die rijdt het net op. nee. En dan kan daar ik een streep doorheen, hè? Ja. En dan de nummer 3 en de nummer 1 zitten er al. Juist. Noah de Boer en Berber Haanstra. Kan Dan al is weer een Hieke Vogelken had er nog tussen springen. Ja.
En dan hebben we ze al gewoon. Dan, Want Isabel Overbeek is al west. klopt, dat is een bus. Dus Hieke Vogel kent voor haarzelf hele goede zaken doen. Ja, die werd nou al... Als die tol van 12 zondag springt. klopt. Dan zit ze bij de beste verjouwer. Maar goed, Dat mag al even. hè? met wel even slag hier dan. Theoretisch klopt. Theoretisch klopt het. Middelste batten. Junior. Nee, jongen. Sietse Lefferts. Ja. Ziet ze Lefferts. Misschien wel een van de topfavorieten. Ja, maar die Maar moet hij nooit stiert nog schellen, hè? maar zonde. Met hoe zegt je 0-2 minimaal. Oeh, En dat doet hem gebeurt net. Nee, jongen, Ai, jongen. ai, ai. Oeh. Dat is toch de man in vorm van de laatste weekend. Die onder de oren 1838 leeft het. Pot, Sammy. Ziet ze Lefferts. Ja. En ook in een huis. Over en uit. Dat is de sport. Eerste batten. Jorn de Vries. De verrassing van de voorronde. 1891 noteerde er toen. Na PR. Daar mij pleisteren van de finale. Maar daarin kwam het tot 1693 en een sprongboetende sector, denk ik. Kunnen we omzien op een fantastisch NWM, maar is wel klaar met zijn avontuur. Ja. We gaan naar de vrouwen. Want Berber Haastra, ja, die kan lekker springen. Ja, die weet al dat ze bij de beste verjouwer zit. Dat is wel inderdaad even een luxe op Is dit moment. minimaal treden. Nou, minimaal Top. vierde, hè? Wat ja, er gebeurt. Ja, stiert treden, maar kan minimaal vierde worden. Ja. Dus die kan nog eens even zien dat ze die tolen 94 flink onscherp kent. 3,80 meter op dit stuit de eerste afstand. Ja, dat zou voor Berber een mooi mikpunt wezen, want haar PR is 3,74. Een bonussprong, eigenlijk. Dus Oei. Oren is net geweldig. Oei, nee. Ja, dat markeert Zet het een dan. hapering in het laatste Precies. stukje en dat is fataal. Ja, dat breekt haar nou op. Maar goed, zet dat was sprongen. En ze is finalist. Ja. Dus En op een middelste batter krijgen we Brent Monsma. En die stiet op dit moment vierde. Maar 1621. Want de Santje 02 van Veeraan Houdijk. die Het komt er verzwargen aan, dat Martijn Seudersma op dit steeds vijfde stiet. Dus net bij de beste verjouwer. En zo verwoordt het bij de sprong. Is het schitterende sport hier in het Heidenskip. En weet natuurlijk ik een Brent Monsma. Maar onder oren nog een Martijn Seudersma. Die het hem dan uitlepen kan. Dat hij er goed aan was om in ieder geval... wat decimeters erbij te springen. nou, dit is een jongeman die springt kennen. geregeld over de centimeter in de competitie. Maar ja, de laatste week, en ik zei het al, komen ze wat moeilijker. Hij hier vooral een heel goed voorseizoen. Had even een enkel blessure gehad op in Burgum. Precies. En daarna is er nog wat ziekjende. Ja, maar goed Brent, let het nou maar zien jongen. Brent Monsma. En Oei. het is weer werken, En, hey, Lange grutte jongen, maar hij loopt er mijn eind uit koers. Ja. En ik weet net of dit wel genoeg bloedt. Hij is nog steeds vierde. nou ja, de enige die te me nog Aulia kent is Martijn Seudersma. Dus die kwamen Jurre de Jong. Het al vierde sprong, maar zegt je 74, die stiet nog redden. Dus die weet nou al, ik zit sowieso bij die beste verjouwer. Dat is het voordeel dat je wat letterlijk hebt, man. Dat heeft je zelf verzinnen. We hadden de beste 12 jaar voorrondes besleerd, komt te Minne Smit is eerste. En Minne Smit, Zo. wat doet Minne Smit? Oh, wat jammer, wat jammer. Dit hier een wijze hadden Ja. van Minne Smit. Blootsteen op 1857, ja, is nog zesde. Ja, nog zesde. Wij gaan snel gauw naar de famkes, Hieke Vogel. Want die kan nog mij naar de grote finale. Zeker weten, hier Vogel. Die met dan nou 12 in de zand en dan giet ze het van. Oh nee, dat giet ze net van. wat zonde. Jongens. Schande. Zo'n dreiging, hè? Wat een ontwikkeling maakt het dit famke toch. Ja. Nou, ze kunnen elke zeggen een nieuw persoonlijk record in het Heidenskip dit weekend. Dus En? het weekend is in principe goed. Dat is slagen. En de NFM-finale helle Is al heel knap. is natuurlijk ook mooi. Maar ja, had je Safi hier binnen. Ja, en just het, hè? Als deze stok de punt giet, jongens. Dan springt ze weer richting de 4 meter. Misschien wel een handje verder. Maar ja, dat gebeurt net. Zo simpel is dan ik weer. Brent Monsma Groot talent voor verbetert de hem wel trouwens. 1648. Oké. Dus dat is nou de Ja. nieuwe drompel bij de jongensgroep. Dus Martijn Suidersma weet nou dat hij 1649 springen Ja. had om mij te gaan. Klopt. Dus hij leidt in elk geval de lotte wat heger. Ja, dat is inderdaad, dat kan heel belangrijk wezen. Nou, was jongen wat een centimeter door aan kan. Ja, klopt, dat is een bus.
We gaan zelfs wel eens ex-equo's gaan. Ja, Bij de nee. eerste afstand, dat dan de tweede afstand tellen en dan zelfs gaat het om centimeters. Ja. Dus we zullen eerst met de binnenste batten. En daar staat Jurre de Jong klaar bij de jongens. Ja. Nou, die is al treden, kan heel goed nog verder worden, dus die is al wis van Ja. finale. En kan dus Het lijkt echt bij elkaar, hè? Die eerste afstand, Santje 02, Santje 26, alles binnen een hele meter. kan er nou een scherpje. Ja, dus Bart Helmholt erachteraan, de coach. En dan op jacht, maar de stok stiert te 4. ja, ik heb minder oren hier. Ja. Even die hapering in die oren erin, ja, en dan stiet die stok op scherp. Nou, de eerste Famke stiert klaar, nou de boer. Had al 83 noteerd. En die ken ik, de laten een stuk hoger lezen voor de concurrentie. Want ja, zij ken ik 14, maar ik 15 springen. Ja, die kennen ons wietje, de knock-out. En dan kan die laatste 2 sprongen een stuk relaxter in Ja, gaan. zeker weten. Ja, een enorme aanwinst deze dame. Wat een pit, wat een kracht. En nou terugklimmen en... Ja, het is nog net een knock-out. Komt Het is- weer in de buurt Ja. van die 83. Komt nog een beetje vlot, hè? Precies. Zit nog meer in. Zit meer in. Ze liet de rest nog even in leven, zo je ze kennen. Kun je zien, hè? Dat is een combinatie van turnen en atletiek. Ja. En dat blijkt heel geschikt te zijn voor het vierleppen. Nou, als wat een bus. kan Jarno Hoekstra nou? Ja, die moet nou echt wel 4 springen. Die is klaar. Want die hier 50-55 staan, weer de mij tredjende. Ja. Nou, ik denk net dat er hem verbetert. Nee. Wel knap dat er de finale helpt. Absoluut. Maar hij is klaar, goed. Nou de boer 1 centimeter verder, tredje 81. Nou ja. Wel constant. Wel constant inderdaad. Maar we hopen daar in de finale, werd dus Jente van Kammen, Irsa Maas, Berber Haastra en Noah de Boer straks inzetten in die ronde treien en fjouwer. Dat er natuurlijk nog een beetje bij oplept wordt. Verder mooi de vrouw die op die batten. Ja, en de laatste jongens. jongen, hè? Ja. Martijn Sutersma, Precies. die kan als enige nog wat dwaan aan de finalisten bij de jongens. Hij stiert nou 5e met 16.02. Ja. Maar om 4e te worden, moet hij minimaal 16.49 springen. Klopt. Ja, na het bronsma is aan het prepareren, maar Martijn Sutersma stiert klaar. Komt uit Kolmerpomp, maar springt bij de afdeling Boetenpost. Had een persoonlijk record van oer de centimeter. Daar komt er. En Hele wil de finale rustige of net? onderin. Nee. Nee, Het is ik het ga- eindstation voor Martijn Sudersma, die het wel prima hier en we hebben finale helle had, maar na 2 ronden toch Billies had. En dan ben daar voorlopig de finalisten op 1. Timo van der Knaap, Santje 26, 2. Ferran Houdijk, Santje 02. 3. Jurre de Jong, maar die 1674. En 4e Brent Monsma. Klopt. Wielst bij de vrouwje, Leonie de Recht. Ik omklaaien ken, die stiel 6e, gaat notenwetter. En valt dus af voor het vervolg van de vrouwliesfinale. Ja. De 4e afstand daar is Sigrid Bokma, 1481. Dat is natuurlijk een hele beste wedstrijd hè. Dan ben je gewoon 4e. Ja, dat zoek zeker, ik schrik ervan. Maar dit was haar. En Susanne Mulder, die daar nou in actie komt, die heeft de leiding met 1538. Dan naar het Bronsma, 1633 is uiteraard vies te min om bij de beste achter te komen. Ken Alles hij- of niks. Oh, en de galen maar eruit. Alles uit of niks. Nee, het wordt hem net. Nee. En eerlijk is eerlijk, dit is wel een beetje in de lijn van zijn seizoen. Ja, dat klopt. 1 keer 20 meter hellen. Ja. De allereerste wedstrijd die Boetenpost had er won, met een dikke 9 meter. Precies. Maar hij stiert net van niks in het klassement. Nee. Is hij naar de mixklasse Hij is gedegradeerd en vlak- dat had een reden. Vlak voor het seizoen van de 2e keer hard worden, maar dat bloedt zijn beste prestatie dit seizoen. Zij eerlijk bewijzen. Dat, ja, het is wat het is, vereniging. Dat is wel een PR. Dat is zeker hartstikke mooi en daar ben ik hartstikke wies mee en ik hartstikke terecht. Maar qua Liepen dit seizoen, hij komt net lekker in dat ritme. Nee, haast altijd wel rekening mee hem, want als er uit zijn slof zit, is hij weer een hele serieuze kandidaat voor een titel. Ja, schreeuw hem net al, Nee. want hij kan zomaar Fries kampioen worden. Ja? Precies.
Middelste batten. Boe Westert. Staat in die juniorengroep voorlopig op het 9e plak. Bij 1559. En daar is de drompel intussen 1838 van Michiel Silstra. Ja, Ja, en dan had Boe Westert een persoonlijk record nodig om daar voorbij. precies. En dat giet, nou, giet wel mooi kalm, giet aardig rug. Ja, perst er op zich voor zien dwan een hele mooie sprong uit. Maar ik ben bang dat het Het is net genoeg. is. Het Nee. is net genoeg voor finale. Nee, Maar knap dat hij überhaupt hier bij de finalisten zit, hè? Want precies. dat maar eerst maar eens. Nee, zo is het. En ik denk dat de juniorengroep misschien op dit start wel de groep is met de meeste concurrentie van alle categorieën. Ja, daar heeft een hele hoop mensen die het winnen kennen. De kist in 8 weken kist makkelijk 8 winnaars hebben. Precies. Verschillende. Nou, dit is het, dame. Susanne Mulder is de te kloppen vrouw, Ja. voorlopig. 1538. En dat ging makkelijk. En nou, En dat bleef bij 1538. Ja. En dan komen er nog 6 vrouwen. ja, Dus Net nog de maar mensen. zij beginnen het toemjen. precies. Maar ja, ze luidt op dit moment onder leerling die 1538 zil. Normaal sprutsen genoeg wezen voor de beste fjouwer. Maar goed, van die 6 hoeven er maar 3 heen, hè? Ja, nee, dat is ik bij weer. Nee, Dat- fjouwer. Sorry. Precies. Ja. Dat Ja. kan natuurlijk altijd, maar ik denk dat zij met 1538 wel op safe zit. Wij gaan naar de seniorenbatten. Want daar zit in diepe concentratie Isbrand Galema. En Isbrand Galema kan heerlijk springen. Want Ja. die staat treden voorlopig. Op naar En de dat gaat 200 meter. makkelijk. En dat gaat soepel. En dit gaat wel mooi. Alleen dan hij ga gaat je wat uit nog koers. wat uit koers. Dus kan even alvast oefenen op de uitsprong. In de hoop dat hij straks rjocht gaat. En dan nog een keer uitspringen mij. Maar hij blijft stevig op dat derde plaksteen voorlopig. Ja. Met 1988. En die hebben we denk ik wel mij in de finale. Ja, nee, absoluut. Middelste kans. Dus hebben we nu Ruben van Eyck. Santje 49 hier ze krijgt. Die moet een lietsmeter erbij. Hij moet richting 1838. Maar dat is wel iets wat die Ruben van Eyck van de Polstuk Holland absoluut in hem heeft. Hè? Sprong dit hier al jochetje 84 bijvoorbeeld als PR. Ik denk wel dat we de gongen er een beetje in horen. maar Qua waar, er hè? komen wat donkerdere Ja. wolkjes deze kant uit te duwen. Dat klopt. Dat is Komt een nog mus. niks uit, maar dat moet Nee. eigenlijk ik wel zo horen. Klopt. Want de wedstrijd die rent natuurlijk als een tierenlier. Het is spannend. Het goed leeft. En hier hebben we dus die Ruben van Eyck. Giet hij richting 1838. Dat giet er duidelijk net. Dus ik derken een streep doorheen. Die wedstrijd zit erop. Ja, stiert zonde, er komt niks bij. Nou, bij de Famkes, Hilde van der Wij. Ja, stiert achtste, gaat Ja. niks te verliezen met die 12,52. Precies. En maakt nou wat minder vierzakje in de pols, Ja. ja. De insprong. Ja, want die 1489 is voor haar wel een absolute topsprong. Maar dat is net onmogelijk. Het werd net lekker beet. Nee, Je liep krijgt te de vier. 4, hè? Te 4, ja. Nee, Ik Hilde van der Wij, haar wedstrijd zit erop. ja, dat lijkt toch wat hoeswerk, want dat Ja, mag ze beter gl- kennen. Ze gliet nou te 4. Ja, 10 centimeter, dat is dit prima. vangt niet meer op. Maar dit vangt net meer op. Dat giet te gek. Dan Rick. Tevens Hopma plaatst Ja. de polstak bij de senioren. En dat is natuurlijk wel een mooi verhaal. Tevens en Arne, dat binnen echt trainingsmaatjes. Die trainen hun werkelijk helemaal suf daar op de batten van Drielst. En ja, nou wil het gebeuren dat eventueel Tevens Hopma, Arne Galema uit die finale, of uit die finale, ze zit beide in de finale, maar Arne zit op dit tijd 8e en wil er dan een vierde sprong makken worden. Die dan wel natuurlijk echt gaat om de NWM-titel. Dan zou Arne Galema naar huis gingen en gaat Tevens Hopma terug en dan moet er dus minimaal 8,48 meter springen. Nou, neem van mij jongen, dat kent Tevens Hopma vrij makkelijk dwaan. Maar ja, hij wil natuurlijk meer. Hij wil ik richting die top 3. En dan weten we dat op nummer 3 Isbrand Galema stiet met jochentje 88. Op nummer 2 ziet ze Bok met 20 tredje. En Jacco de Groot onder leerling 21 16. Nee, het is gebeurd met Tevens Ja. Hopma. En dat mij we toch echt wel verrassend nemen, want hij wie toch wel behoorlijk in vorm. Had meerdere 20 meters al van zijn klassementsprong. Klopt. Springt ik mijn speelsgemak dik een jongetje meters. Ja, nee, Maar je hoort net. klopt. En dan En dan is het gewoon over en uit. weten we van Arne Galema dat Jan Theer de Nauta, Bart Helmhout en Bouke de Jong. Ja, dan hebben we het net hoe de mensen trouwens. Ik doe dan net rustig zitten, integendeel. En Reinier Overbeek. En dan hier Overbeek. Ja, precies. Nee, dat zoest hard zitten. Dat komt op een
Fjouwer verkeerd. potentiële winnaars. Dat komt op een kop verkeerd aan, maar goed. Nou, middelste batten. Doet leven. Sure. Mark van der Horst. Ja, de leer de derde. Mark van der Horst. Gaat wel mooi, hè? Gaat wel mooi. Oeh, gaat er nou wat te betiet uit. Is te rap. Maar goed, hij weet ik al. Ik ga een 85. Ik sta op de eerste plak. En er komen nog, ja, er komen misschien nog wel zo'n achter me om. Maar die springen mij er net alle keer uit. Nee. Dus die kennen Hij hem op zit meisje goed. van finale. Klopt. Hilde van der Wij, nieuws correct. Tredje 0 draaien is dus inderdaad clear. Brengt us bij Laura Maaien. Ja, die had 1490 staan. Dat is het derde plak. Maar ja, daar kom ik nog een keer achterom. Ja, belikstjener. Ik heb een PR van 16 meter zo'n, dus dat is onmogelijk dat hij gekke dingen van giet. Maar dat slag het net. Nee. Daar wordt natuurlijk ook risico genomen, dat is ik logisch. Maar om een 1490 trouwens niet zij keurig treden, hè? Ze zitten erbij. Ja, ze zitten er keurig bij. Ik zet er alle streep doorheen, maar dan ben je even te bediend. En bij de senioren. Ja, daar is een man die kan lekker vooruit springen, want dat is Sietse Bokma. Die had 20 trekjes achter zijn namen staan. Ja. Nou, daar ben net volle die je wordt maar even nog heen denderen. Nee, hij moet nog een ongeval plegen op Jacco de Groot. Nou ja, waarom ik net. PR, dat is dacht ik al van 2 te bek, maar iemand van een meter trekje. Vlien hier. Vorig jaar inderdaad. En tijdens de twakkamp. Baltje uit nog op iemand van een meter 16, dus ja, waarom zou het net kennen? Ja, dat weer het eigenaardige verleden dier. Oh nee, de eerste sprong. Sorry. Sietse Bokma. Ja, kriet er hem stil. Gaat er weg. Maar, en het ziet er weg goed uit, hè? Maar systeem in tijd. Ah, ja. Vorm in de wol. Ik zou nog steeds, hij sprong die 20 trekje toen, dat was in PR. Als vierste op de twakkamp. Ja. Maar hij had verleden jaar net een wedstrijd won. Nee. Als enige topklasse. Precies. Maar wel een dik PR-roer in 21 meter. Alleen tijdens de twakkamp en die telt net voor het klassement. Nee. Wilst ik nou toch een paar dripjes verneem en dan vrees ik... Ja, jammer. Krijgt de gauw jongens, want we winnen al mooi aan onderwijs in die tweede ronde. Nog een paar spronkjes. Dan vrees ik dat wij toch even pauzeren moeten. Ja, laten we hopen dat ik in hier zo'n hasten worden de matten oprollen, want die matten droeg blijven. De polsen moeten even aan de kant. Want ja, daar kan een protobiet 4 leppen, maar leppen maar wie het waar, dat slag het net. Die pols die wordt super gelet, dan kan net meer klom worden. En dus hebben we even een verplichte pauze. Ja, en ik denk, Frederik, ik ben natuurlijk geen waarman, ik ben geen Jan Jonkman, maar als de winnersap bijbloed, als op dit stuit, dan zou dit er toch ik weer rap voor heen waaien. Dan is het even een beste bui, een flinke snit. Die had ik al een beetje onwaar hier en daar. Het is nog maar een snitterke, maar het is te volle om terug te springen. Ja, klopt. Nou, dan kunnen we in elk geval, denk ik, Hendrik, misschien toch even voor dit moment even de stand van zaken, Jaan, per groep. Ja, precies. Categorie Famkes, op dit stuit, onder de leiding, Noah de Boer, tredje 81. Ja. Tweede der, Irza Maats, heel verrassend, van Burgum, tredje 31. En tredde, Berber Haanstra, met 12,94. De categorie Fralje, op dit stuit. Daar ben ze nog dwaande met die tweede ronde, die mat nog verder. Maar daar is eerste op dit moment Suzanne Mulder, 15,38. Tweede is daar Tessa Kramer, 14,90. En derde is daar Laura Maaien met 14,90. Ja. Sigrid Bokma zit er ook nog vlak achter met 14,81. Die tweede ronde moet nog aanmaken worden. Ja. Bij de jongens, die gaan wel de volledige tweede ronde gaan. Noem maar 1. Timo van der Knaap, Santje 26. Tweede, Ferran Houdijk van Polsbroekerdam. Santje 02. Derde, Jurre de Jong met 16,75. En vierde, mij naar de finale voorlopig, Brent Monsma, 16,48. Ja, de juniorengroep die ben nog dwaande met die tweede ronde. Maar daar is op dit stuit de leider, Dick. Mark van Houten, 9,84. Tweede, Rutger Haanstra, met die mooie acrobatische sprong, 9,57. Derde, Germ Terpstra, 18,82. En vierde, Michiel Sielstra, 18,38. Ja. En daar is Bigger Leagues en Wisse Broekstra met Santje 99, nummer 6 nog. Dus die wil heel graag nog een keer springen. Nou, dan hebben we nog 1 categorie oer en net de minste. Santje topklassers ben douande met de wedstrijd. En de eerste afstand op dit stuit komt van veteraan Jacco de Groot. Ik denk dat er zo'n of 38 is. Ja, blikzinder.
21 meter 16. Zoveel wie hij dit seizoen nog net west en zoveel wie er in Friesland nog net sprong. Nummer 1. Tweede is der Sietse Bokma, 20 trekjen. Derde Isbrand Galema, 1988. Vierde voorlopig Thomas van Midden van Vlist, 1932. Ja, daar maar je 8 man tron in de finale. Nummer 5 op dit stuit Ricardo Vaai, 1867. De nummer 6 is op dit stuit Minne Smit nog steeds, 1857. De nummer 7 is... Lucas Mag van ik even Eyck. ziekje? Lucas van Eyck? Ja. Ik ken hem even. Oh ja, die zit er. 54. En de nummer 8, ja, mij nog een paar kanon te gaan, is Arne Galema, met 1848. Maar ja, daar komen nog 1, 2, 3, 4, 5, 6, Ja, joh. En we staan zoals, hè? Oei. René in Overbeek, Jan Teerdenauta, Bart Helmhout en Bouke de Jong. Jo, neem ik wel even liepers op. Die het eigenlijk met speelsgemak die 1848 voorbij kennen. Ze kennen misschien net alle jaren hè? Nee, maar dat is al die maar wel in. dat soort zit al wel in. Dus ik denk En dat... dat is al genoeg. Ja, ik denk dat Arne het al een beetje te hollen zetten heeft, dat er iemand nog 2 keer springen moet. Maar goed, eerst maar eens afwachten wat het waar doet natuurlijk. Maar horen werden. Joha, even de gelegenheid, mocht je er ook aan wezen, even naar het huisje, even snel een kopje thee of wat anders. En blauw onder de buis kluisteren, want zodra als het hier droeg wordt, beginnen we verder met de finale van de NFM. We binnen dwaande met de tweede ronde, daar ben we al een heel eind mee. Maar voorlopig moeten we even poseren voor een lichte regenbui. Graag tot dadelijks.
Het klert op hier in het Heidenskip. Het is droeg genoeg, dus de wedstrijdleiding had besloten dat we de finale weer oppikken. We zijn dwaande met de tweede ronde in de NWM-finale. Dat betekent dat bij de middelste batten, daar de eerste deelnemer al is, Rutger Haastra. Nee. En die verbetert hem net. Maar Bloedwaardig. goed, die steert voorlopig nog op een keurig tweede plak met een jongetje meter 50. Bij de senioren, ja, de leader van de wedstrijd. Ken die er nou wat om vastknoopje? Zit er weer aardig in? Ja, zit er wel mooi in, maar iemand van de weten zegt je, daar gaat zelfs Jacco de Groot zelf niet makkelijk meer doorheen. Hè? Nee. Maar En ja, bij de vrouwen zorgen we naar Demi Grootherde. Demi Grootherde, ja, die steert vijfde. En die is dus clear. Ja, Maar 1449. dat is, En dat is verrassend. dat is enigszins verrassend, ben ik helemaal niet eens. Ah, het is natuurlijk, Frederik, verder van ideaal, maar daar kan je niks aan doen. Als je vlak voordat de onderbreking komt qua Rijnbui, als je dan meteen de nou wel jeppen moest, wist nooit precies waar je daar bent. In het Rijnwedstrijd kiest ik net een uitgebreide warming-up van, dus dan moest al ergens een beetje binnen die een beetje warm houden. En zodra de wedstrijdleiding zei van jongens, begin wel los. Ja, alle begrip natuurlijk. Dat moet dan niks zo raar mogelijk, want de loft moet een beetje dreigend. Ja, dat is dan even vervelend, maar ja, ik dat binnen de wetten van de topsport. Het kan al hier gebeuren. En hoe ging je daarmee om, hè? Maar we zeggen aan deze treien eerste sprongen, dat ze eigenlijk alle treien, zowel Jacco de Groot, Rutger Haastra en Demi Grootherde, dat ze alle treien wat mislukken. Ja, dan kon Jacco de Groot natuurlijk weg. Ja. Want die in 2016, nou, dat zou Samar echt al de winnende wijze kennen. al. Precies, dat wordt te Dus kloppen die afstand. hier de stok duidelijk verder zet. Want ja, die zijn wat denken. Dat het zal lekker gaat. Ja, nee, zeker. Hij is de enige man op deze eerdbal die het 2 keer zelfs al oer de 22 meter west is. Ja, Dus als iemand het kennis hij het. Ja, en daar hebben we dadelijk Reinier Overbeek. En dat is de eerste kandidaat om eigenlijk allemaal uit die finale bij te wippen. precies. 1843 had er steen en 1849 moet er helje om in elk geval aan in te heljen. Ja, Dus het wordt nou stadig gewoon helder hoe de finale dadelijk mogelijk verder gaat. ja, de van middelste baat, dan hebben we Hidde van Dam en die gaat natuurlijk richting die Michiel Sielstra. Die tet op nummer 4 is die met 1838 en de oorrim is min. Maar daarna gaat het dan best wel vergeeft hem en moest eens even zien, hij perst er een hele beste sprong uit. Die Ja, beduidend verder is dan 1838. En die oorrim, ja Frederik, dat dachten wij beide van, daar gaat die sprong. dramatisch. Maar daarna wordt het herstel heel knap, gaat wel wat naar links. Aan de rug moet ik zeggen, maar Ja, klimmen kennen er wel, hè? Ja. Dus, ja. hier Reinier Overbeek. Wat doet hij? Die gaat normaal sprutsen altijd Ja. mee naar finales en dat doet hij nou ook. denk ik al. Mijn speelsgemak. En Tessa Kramer. Zo! Wat doet Tessa Kramer? Oh, wat jammer dat ze wat scheef giet, want ze komt wel 4 jaar. Maar ze geeft wel een fieste van alle. Ho. Jongen, daar is ik die ontlading. Want Ja. Tessa Kramer docht het dan toch even. Geweldig. Ja, stel het in rug, Giet Frederik. Jongens. Oh, wat een hechte. Dan wordt het een IPR. Wat nou al op Sandje 24 staat. Ja, Die is wel goed door de pauze heen kan. nou. Ja, en op zich Reinier Overbeek kon natuurlijk ook heel aardig. Heren van Dam, bij de junioren noteerde Njontje meter Njontje is daarmee de nummer 3. Daar is nou de vierde afstand van Germ Terpstra. Ja, belikse. 1882. En Michiel Sielstra mij daar nog. En Germ zelf weer gelukkig. En Wisse Broekstra mij daar nog. En Riemer Durk mij daar nog. Ja. Ja, nee. Dat... Dus daar gebeurt ik nog wel Ja, wat. en wat kwalitatief. Daar ik ben een fantastische wedstrijd. Ik onderbrek die even, want de afstand van Reinier Overbeek is 20 meter 15. Tje. Goedemiddag. Met stip tweede dus. Ja. Want daarmee is hij ek, ziet zijn bok maar voorbij. Ja. En dat ging ik wel heel makkelijk dan, hè? 12 centimeter. Ja. Maar de manier waarop. Speelsgemak, hè, zei ik. Nou, jouw toon dat ik zeker nog een onverplegen ken op die 21 meter 16. Hij mat druk had. Ja, onvoorstelbaar. Dan is hij goed. Dat binnen de echte toppers. Ja. En dan Middelste batten. Daar groeit de spanning van Michiel Sielstra. Ja, die lijkt correct nog vierde, maar is nou vijfde mei 1838. En dan moet een hele meter bij om Germ Terpstra in te heljen. En die mij nog.
Krijg Likos Wisse Broekstra en Riemer Deur Krol. Dus hier is je druk op. Ja, dat kan je rustig stellen. Mooi moment van een PR. Ja, maar dat gaat net Maar gebeuren. hij gaat te vlug. Ja, wel een knappe sprong, daar zou ik niks van zeggen. Maar in dat geweld En eigenlijk past dat ook een beetje in zijn seizoen. Want hij is heel vaak correct beste van de rest. Ja. Wie leest trouwens wel de tweede junior die alle senioren de baas weer. Achter Germ Terpstra. In een wedstrijd. Precies. Dus hij kent wel. Maar dit is Joeteman. En wat die Tessa Kraan, hè, buiten de sek? Nee. Nee, nou. Hè? Dat kan ik me net voorstellen. Buiten de sek, daar word je jong. Dat zou toch sneu wezen. Ja, ja, dat is meestal thuis wat moeilijk uit te lezen, maar dan ben je meer als in dit geval zo'n hele meter naar links of naar rechts, dan ben je buiten de sector. En dat gebeurt Tessa Kraan, maar nou, hoe is het mogelijk? Zo via de afstand. En het weer de fieste. Ja, nou, ja. Grietje Veldman. De verrassing van Juster. Die kan dat verder net meer uitbouwen. Kan dit weekend verlitten met een fantastisch persoonlijk record van 16 meter 14. Maar neemt hier afskiën van de vrouwelijksfinale. Goh, maar dat ik wil die sprong van Tessa Kramer dan wel eens de stiert boeten de sector. Ja, dat stiert er. Tja, afwijking 7,51 meter. Dat hier een nieuw PR west van Santje 30 als ze riochtgang weer. Jongens, de afstand zelf is 15,59. Ja. Ja. Daarmee hier ze dus echt eerste lijn. Precies. Maar omdat het boetende sector en het verhaal is dat een van de excuses is om die sector net aan te schaffen is van nou uit onderzoek blijkt dat ze er eigenlijk nooit invloed hadden op de eindstand. Nou, Dus deze wel- dame weer dus eerste west. En je hem Dus bij deze is deze regel belachelijk. Is bewijst dat dat dus net klopt. Nee, en je hebt hier dezelfde discussie met de trainingslepen, dan Hannes Carion. Hebben we een protte schreeuw nog gekregen, kom ik even nog waarom. Want waarom gaat die regel net door? Vanwege de Bonds Holland, omdat er te vaak Hollanders tegelijk springen. En daarom willen ze sectoren horen. Dan moet ze in Holland hebben wat ontwaan, want Juist. het is een regel die is niet meer van deze tijd, Frederik. Echt, Het is volstrekt net belachelijk. uit te lezen. Je kan het net uitlezen. Ik ga de eerste sprong maken, maar ja. Maar hij telt niet. Nee, nou. Maar Sjen, hoeveel zo'n je vrij is? Ja. Van gevaar geen enkele sprake. De stok Het hier de eerste sprong van de wedstrijd West. Ja. Nou, Germ, Terpstra. We geven 4 We gaan gewoon verder. Germ, Tja, Terpstra. we geven Germ, 4 Terpstra. Oh jongens. Germ, Ja. Terpstra, daar komt hij hoor, daar komt hij weer. Hoppakee. Hoppakee. Hij benadert de eerste afstand. Die nieuwtje Jongen. 85. Ja. Maar dit komt weer in de buurt van het filmpje. Wat weer een sprong. Heerlijk. En die kan dus ook corrigeren. Hè? Ja, dat kan hij gelukkig al. Ja, we matten verder jongens, de eerste batten. Jan Terenauta. Ken ik nog naar de finale. Jan Terenauta. Ken ik naar de finale. En huppakee. Dat wordt nog spannend. Ja, dat wordt centimeterwerk. Maar wij moeten weg verder, want Sigrid Bokma is dit klaar. Je verveelt je geen seconde hier. Nee, het is... Sigrid Bokma. Nou ja, die is wist van de finale, want die bleef vierde. Ja. Die bleef vierde. Maar die 1481 en is dus op het nipperke finalist. Precies, en dat wist ik al. Dus die koer... Ik kom even waarom op Germ Terpstra. Nieuwtje 66. Mijn stip nou op de nummer 2 in de juniorengroep. Ja, mooi. Maar wat doet Jan Terenauta? Wat doet Jan Terenauta? Wat heeft hij nodig voor top 8 notering? Dat is de 854 van Lucas van Eyck. Daar maakt er hoe heen, hè? Jongetje 48. Zo. Ja. Roem er hoe heen Roem zelfs. er hoe heen, dus dat zit helemaal goed met Jan Terenauta. Ja, jongetje, ja, er misschien wat afstander op die borden komen. Precies. Dit is een wedstrijdje, hè? We hebben nog 3 junioren te gaan. En nog 2 senioren. En dan hebben we de volledige tweede ronde gewoon. En dan hebben we een gildig kampioenschap. Dus ik hoop dat het mogelijke Rijnwetter nog even wachtje wil. Ja, laten we dat alsjeblieft hopen, want de wedstrijd is vies te mooi, vies te spannend. We krijgen de 2 viesten van de senioren van de voorronde nog. Ja. Bart Helmholt en Bouke de Jong.
En die zitten beide nog net in de finale. Hier komt Bart al. 8,57 van Minne Smit. En moet er in eerste instantie voor hinnen. 8,57. Maar gaat die stok onder de punt? Ja, maar... Hij gaat scheef. Jammer, Bart. 2 keer erin, hè? 2 keer, hè? Precies, van de midje nog 20 meter achtje. En dan met roer 8,57 meter en hij strandt in het water. Dat is 4 jeppen op het scherpst van de snede. Dat ken al eer. Maar het is nog steeds zo, als Bart helemaal op mij doet, Ken er winnen. Ja, dat is geweldig. dan ben je nooit wis. Nou, Jelte Volkertsma. Ja, Wat ken die? jochentje meter jochentje. Dat Nee. is een bloedijn. Die kennen er bij wij. Dan hebben we nog 2 kandidaten in de Ja. juniorengroep die het nog finalist willen kennen. En dan gaat het om Riemer Dirk Krol. En Wisse Broekstra. dat is de man die dit hier van alle junioren de eerste sprong noteerde. Alleen, daar heb je nou even niks voor. Nee, Dus dat wordt even spannend. wat een heerlijke NOM-finale, jongens. Ik bloed het zitten. En natuurlijk winnen wij krijgt even. Dan ben we nog steeds boos dat die sprong van Tessa Kramer net opmeten is. Maar ja, Dat hier de eerste west. Het weer hij weer oordeel gewoon 50-50 west. 50. En dan, ja. Nou Maar ja, dan ben je zo'n meter 51 uit koers. precies. En nevens mij zo'n meter 49 hier de tel. Ja, ja man. dat Wij is- hebben het over, Hendrik. Ja, je- Ik hoop dat hier een winterdiscussie van komt. ja, dat hoop ik. En Want dit is net meer uit te lezen. als ze dat in Holland dan net helemaal technisch regelen kunnen, laten we dan niet wel in Friesland, man. Want jongens. Wij willen een pilotproject zonder sectoren. En dan Precies. mogelijk kunnen ze daar wat van oppikken dan. Want als, Ja. als dat werkelijk de reden is dat het net teruggaat, Nee. Het heeft wel iets zak van, het middenbroek het al. heeft iets van veiligheid te maken. En natuurlijk, veiligheid Snap van die ik. app is altijd... Snap ik, maar dat kun je steeds regelen. Juist, en met je het leiden ken ik gewoon ja van, hey, Dolly hebt snow, even wachten, dan komt snow. Dus van alles mogelijk. Laten we nog even bij de les blijven, want we zijn hier aan het kleren. Nee. Want Bouke de Gelukkig Jong mij nog. En die sprong boeten de sector, die eerste sprong. Ja. Dus die echt heel heeg in de stok zit en echt heel vies sprong. Precies. Dus die hier er, denk ik, regelmatig, ik ken wel eens even zien. Die hier er denk ik gewoon bij zetten nog eens misschien. Of in de buurt. Ja. in ieder geval. Die hier oors, Ja, jochentje 82. landingsplaats, 100 meter uit koers. Ja. Die hier er echt gewoon tussen Ja, zitten. het is dus, het is meer dan 100 meter uit koers. Ja, Ja, dat is nog geen- afwijking 709. Ik zou zo'n helemaal, het is meer dan Nou, 100 dan meter. hier die 1851 al. Nou ja, dan een 1850 is nou de limiet voor de finale. Dus oké. Dan hier de hasbis. Riemer de Krol, die stiet clear. Want let je de wedstrijd net vergeten. Die mut. En dat is een baarsprongje. En een jochentje meter jochentje voor de beste fjouwer bij de junioren. Jochentje meter jochentje. Hij kent het wel. Hij maakt er jocht in. Ja, hij zit goed, hij gaat heeg. Maar komt er 4 nog. Wol en bij haar sprong. Hij komt nee, maar Het zal net 4 nog wezen, denk ik. En dan Bouke de Jong. 20 meter 76, juster Midgie. ja. Ja, in elke orenwedstrijd hier is die Arsenal Mijnum naar de finale. Ja. En Uit dan zijn heeft, de ken ik leppen. Maar En dan is nou maar 12 je dus even net. Maar je dus net. Nee, dan hier komt het Dus stien. alleen nog Jacco de Groot heeft verder als die sprongen. Maar ja, hij moet nou eerst naar die... Ken er nog een keer z'n vier. Het Bouke kan de gebeuren. Jong. Het Ken kan je nog een gebeuren. keer z'n vier. Oh, Ja, zeker. Bouke Ken de je nog Jong. een keer z'n vier. Ja! 21 meter. 21 meter, Bouke de Jong! We zijn er nog. De meesten... Niks limiet hellen. Godverdikke, dit is de sprong van Bouke de Jong, hé. Hij is zelf verbaasd. Je Bouke de Jong. Zo toch dat hij naar het kledingslab nooit verder komt. Nee, Ik kijk eerlijk zijn. Precies. Hij is al 2 keer verder. Zeg hem Dennis neer. Hij zit gewoon... Oh. Dit is even bij hemzelf ik realiseren Ik van... denk alleen nog dat het krak net verder als bal zit. Nee. 20, 99. Oh, die ene rottige centimeter. Maar het is een 4. Ja, Prachtig persoonlijk record. dit is fantastisch. Maar ik heb hem die centimeter kunt. Jongen, ik heb hem jong. Ja. Alderaast. Ja, en had die meetstok dan. Hè? Ja, hoe zegt hem Del? Ja. Nou ja, dat digitale meten vanuit dat gaat natuurlijk alweer goud en goud heerlijk. Ja, en dan hebben we in deze ronde nog 1 sprong. Zo. En net de minste, Wisse want Broekstra. we krijgen nog een Wisse Broekstra. En die is nog net plaatst voor de juniorenfinale. Goh, wat zal deze man zweven? Bouke de Jong. Jongen. We zijn gekskerend van medie nog. Misschien zou die 21 meter ook nog wel hebben. Ja, precies. Nou ja, hij heeft nog 2 sprongen. Hij had nog 2 gewonnen. Ja, Wat doe je nou? hij is in Hopelijk. bloed voor hem, werkelijk weer. Er zit geen maat op deze jaar. Wisten de
Wisse Broekstra. Wisse Broekstra. Ik ga met naar Alles Jochentje of niks Jongetje. van Wisse Broekstra. Alles of niks Nee. van Wisse Broekstra. Nee, En die dat- moet werken en dat is hem net, ben ik bang. Nee. Ai. Wat een wedstrijd, jongens. Wat Want dit een is geen wedstrijd. jongetje meter. Nee, dit is Wat geen net? Jochentje meter. Goh. Je vleien hier ik. Ja. Van de ene emotie in oren. Klopt. Want ik denk, wat een wedstrijd, jongens. Van euforie naar diepe teleurstelling en alles ertussenin. Ja. Ja. De Hollandaise stakje uit de rond bij ons. Ja, Santje Wisse 80 Broekstra. werd het van Wisse Broekstra. Santje 80, ja. Hij Dat hield is Santje hem in 90. Ja. En dan wil ik hem zonder mij. Ja, jong. Het is, want ik herinner me Dirk Krol springt correct naar 1880. Nou, die wij van tevoren zijn, dan zit hij bij de beste fjouwer. Ja, en dan was het vijfde. Het is gewoon vijfde. Het is gewoon te min. Fjouwer junioren oer de jochentje meter. En dik ik. Heren van Dam jochentje. Rutger met Haastra shirt. aan jochentje 57. Germ Terpstra aan jochentje 66. En Mark van Hout van der Horst ter onderleiding met jochentje 84. Dat betekent dat wij de finalisten nog meer uitfilteren gaan. Dat nou in alle categorieën alleen nog de sterksten 2 sprongen krijgen voor de haardprijzen. Uit zijn de senioren, want daar binnen de 8 sterksten die het nog een gooi naar die titel doen kennen. Onwaarschijnlijk niveau. Zijn beste wedstrijd hebben we hier in Friesland dit seizoen nog net gehad, want de nummer 1 had 21-16, Jacco de Groot. En de nummer 2 staat op 20-99. Nee, het is Dan ben je echt- twaalf. En dan hier nu alle wedstrijden won hè, in Friesland. Ja, Ja, je twaalf. Ja, precies. Maar wat de beste seizoenprestatie onder de Friesen. Ja. Dus dat kan Bouke de Jong dat die meer aannemen. Wij zetten uiteen. Want op trijenskansen staan kandidaten. We beginnen met Ricardo Fay, de nummer 8 bij de senioren op dit stuit. Derde finale sprong. Ken er nog wat bij? Nee, net in deze sprong. Brengt u op de middelste batten of bij de famkes. Ik zal even zien. Timo van der Knaap staat klaar bij de jongens. Leidt ik eerst tot de Ja, nota. het Santje beste 26. Ja, daar in de winnen sprong denk ik. Zij zongen gewoon aan van waar gaat het eerst? Ja, dat is Friesland. Die wil is Ja, het. dat is simpel is, hè? Maar Timo die gaat weten eerst. dat ze net aan links springen Nee. moeten. Ek, voor de veiligheid. Precies. En niks maar sectoren. Timo kraaien. van der Knaap. Ken die zijn voorsprong nog uitbreiden? Nou, Hij zit weg goed in de stok. Hij zit weg goed in de stok. dit ziet er prima uit en ik denk dat er centimeters erbij sprokkelt. Het bloed is spannend bij de jongens, want die echte ultieme topsprong hebben we nog niet, jongen. Wij gaan naar de famkes, want daar staat Jente van Kammenkleer. Ja, die stiet vierde op dit moment. Die kan dus alleen nog maar winnen. En de beste afstand daar is Noah de Boer, trekje 81. Dat zullen ze op zich wel jeppen kennen. Jente Ja, van Kammen. zit mooi in de stok. Jente van Kammen. Nou, best wel een hele leuke sprongetje, hè? Nou, Komt dat heel rede dicht in de balsje- buurt, ja. Dat rede balsjes van de famkes, Ja, zo me niks verbazen. ze dat neemt een die beetje daar, waarom. Zelf, ach ja, ik doe dit even, maar Het is moeilijk in te schatten. klopt. Werd een stok in het zandbed komt, zij sjocht ik eens even achterom van waar zit die stok, waar staat het rede balsje. Nou, dat laten we laten dus digitaal verrassen. Het wollen in de tom omheen richting Jente, want dat weer sowieso een hele mooie sprong. Timo van der Knaap staat dikker voor, want verbetert hem naar Santje 39. Ja, en Jente van Jeetje. Kammen is wel degelijk de naaie lijster bij de famkes, want trekje 94 is duidelijk verder als die trekje 81 van Noah de Boer. Dat is alleen maar mooi. Dit wat we zien hè, in de finale. Precies. Kop over kop over kop. Ja, En dat de beste maar mag winnen. precies. Maar ze steen op nummer 4 en ze steen maar stip op 1. Dat kan. Heel makkelijk zelfs. Ja. Nou. Wat dit de voorbode is van de rest van de finale, Ja, dan... dan kunnen we wat beleven. Thomas van Midden. Stiet kleer. Jochentje 32. Daarmee stiet hij Sander op dit moment. Maar wie weet wat hij nou meer kan. Hij heeft natuurlijk niks te verliezen. Wil hem graag richting die top 3 leppen. En dan met er minimaal die 20 meter trekje van een top 3 notering. Nee. En dat gaat nou net gebeuren. Nee. Pas op, jongen. Ja, wat op is bedrog, want hij kan Ja, wel scheef, maar... gelukkig. ja. Deze man gaat natuurlijk nooit echt risico's nemen. Want ze weten die top 3 met we de 20 meter trekje. Nee, 20 meter 15, 20 meter trekje ziet ze bok, maar is gewoon nummer 4. Middelste batten, Ferran Houdijk.
Ken die voort een onval doen op die leidende positie van Timo van der Knaap. Ferran Houdijk. Kennen. Dat docht hij net. Allereerst net in deze sprong. En dan bij de Famkes. Want ja, daar is hij toch enigszins verrassend. Irisa Maats is een van de jongsten. Ja. Maar zit gewoon in die grote finale, hè? Ja, deze wordt coach toch. En docht het prima, hè? Van Kammen. En die giet Satisjen hoe het bal Zit hij er nog in, hè? Ja, het ligt het wel met 2 vingers in de neus, maar... Jeetje, mina, wat gebeurt er in die Famkesgroep? Irisa Maats, persoonlijk al van Tredje en 58. En wij denken, Irisa, kom er even gezellig bij. Is dit een IPR? Ik denk het wel. Ik denk het wel. Dan best wel leider in de wedstrijd. Nou, dat moet ze even meten. Nou, dat mag ze nog meten, ja. Dat moet werd verder weer zo'n stretje fjouwer niet horen, maar dan komt haast op het baltje, hè? 13,95. Ja. Irisa Maats hier in je jeugd bij Uzwaai. En terecht, een persoonlijk record. En een nieuwe leider in de wedstrijd. En 1 centimeter verder. Ja. Nogmaals, dan hebben we door 20 centimeter. En dan gaat het om 1 centimeter voor winst of te worden. Geweldig. Wat een finale. Wat een wedstrijd. Als elke sprong een verbetering is. Ja, mooi hè. Dan ben we er al lang. Nee, want Noah de Boer, die moet ik echt onderbak. Ja, en Berber Haastra, die het. Ik heb PR van Tredje 74, die zal wel denken. Die hoorde dames PR springen. Ik wil eerst naar de eerste schons, want daar zit Claire Isbrand Galema. En dat is toch een jongen die het heel makkelijk springt, hè? Klopt. Een jongetje in 88 en die sprong boeten de sector. Precies. Daar ben we er weer. Ja. En bij de jongens zit Claire Brent Monsma. Ja, die staat nog steeds vierde. Ja, maar die ken ik zo. Hoe die Santje 29. Hal kan die daar 2-3 meter bij springen. Richting die jongetje. Ja. Eerst Isbrand Galema. Rint lekker ontspannen. Goeie loop. Goeie insprong ik. Maar net oer het derde punt. Jammer. Neemt natuurlijk risico's. Skilde net zo vol, hè? Nee, er net vol om. Steen 12 jappers Claire. Ik denk dat we eerst Berber Haastra krijgen bij de Famkes. Die pakt hem als eerste. Ik zei het mooi kalmoer. Maar nee. in dit geweld. Gaan we gauw naar de middelste bad en we moeten trokken naar hier, want het vleent hierheen we. Naar Brent Monsma. Die had in potentie nog 2 sprongen, maar hij zal het voort wel aanballen. Net een beste oor. Nee. Draait er echt om in. Het ribbelt wat raar en dan giet zijn stok dus ik net lekker. Komt er net lekker in. Nee, op 7 telt dat meer. Dit is de ultieme finale en het gaat alleen nog maar om de eerste sprong. Ja, zo is het, Virk. En de rest is bijzaak. Het rijden met scoren die bezig zijn met het plaatsen van de polstok. Dat is altijd een beetje een nadeel. Dan zal ik rijden een beetje tegelijk vertrekken. En dat is voor het camerawerk en voor het verslag aan wat ingewikkeld. Maar wij maken het beste ervan. Ziet ze Bokma. Ja. Om prepareren. Dan springt 20 meter tredje en dan denk je, nou, ik weet net zeker dat ik er maar win ga, maar ik zal toch wel mijn NWM hang ik in de huis te gaan. En dan stiest met 20 meter tredje en gewoon vierde. Ja. Dat jouwt iets aan hoe geweldig niveau deze wedstrijd is. Vierde gewoon. Ja. Maar het jouwt misschien gewoon, dat is er zelf nog krek even een skepkebop op dan moest. Want hij sprong die 20 meter tredje, en eerlijk maar wijzen, dat ging wel heel makkelijk. Ja, dus absoluut. Jouwt wel aan, en dat weet Sally zelf als allerbeste. Ik ken jou het beduidend verder, er zit meer in. En laten we hopen, vast iets op maar dat gebeuren gaat. Op de middelste scores is Jurre de Jong er ook dwaande en de polstak bij de Famkes stiet inmiddels klaar van Noah de Boer. En daar hebben we natuurlijk uitermate benijd naar. Dit Famke uit Exmorra, bij de afdeling Drielst. Wat doet die? Tredje 80, tredje 89. En op dit moment dus stredden, omdat tredje 94 en tredje 94 van de dames van Kammen en Maats gewoon haar voorbij gaan binnen. Maar persoonlijk record van 50-24. Goed in vorm. Ja, en die springt eigenlijk elke wedstrijd wel 14 meter. Precies. Die hebben wij er eigenlijk vanuit. Dat is heel raar, Frederik, maar dat zit wel even dwang giet. Maar ja. Maar even al het bloed. Ja, eerst gaat Noah de Boer. Neemt de druk, hè? Zit er wel goed in, hij zit er wel goed in, hij zit er heel goed in. Daar komt ze aan. Ja, en ze doet het weer. Bokma gaat echt terug. Zit ze Bokma, wat doet die? Nee, die rekken de stok kwijt. Wel weer een creëze sprong.
Nee, Noah de Boer toch. Ja. Wat we van haar verwachten. En ik bedoel, heel knap, hè? Want dat doet ze toch vaak op momenten. Precies. Op het eerste moment. Ja, want dit is een dikke 4 meter Ja. notering. En daarmee herstelt ze even de, ja, hoe zit je dat, de rangorde. Wij gaan naar de middelste batten, want daar staat klaar Jurre de Jong. 14 meter. 54 meen ik te keren. Jurre de Jong. Jurre de Jong. Zo. Nee, pak meters, maar die gaat uit koers. Ja. Digitale verkeer. Ja, het hapert hier en daar een beetje, maar dat maakt ik al in het uit. Want het scorebord jouwt op dit stuit net een goede afstand tro. Maar ik meen het hier. 54. Voor Noah de Boer, de nieuwe leidster weer bij de Famkes. Ja, de wint 2 dit haar familie hebben. Ja, prachtig. Maar in diezelfde ronde neemt ze voort het stadje Precies. Baroer, hè? Ja, 4 hebben op heeg Ja, niveau. daar staat de boord. Precies. Komt nog En goed in beeld. 1884 noteren we dus Van Sietse Bokma. voor Sietse Bok. Maar ja, dat is voor de statistiekjes. Precies. Dus Jacco verder, de Groot. En dan bij de volgende. Maar eerst bij de vrouw die we nou weer. En dat is de leidende afstand. Susanne Mulder. Die nou. Ja, die 1538, hè? Ja. Dat zal toch raar springen als je weet dat er een eigenlijk verder sprong had, maar Ja. dat werd net noteerd. Ja, en dat hij ook nog 2 sprongen had. En dat. Ik en Sigrid Bokma Maar natuurlijk die maakt makkelijk. maar afwassen dat ze wel eens een sprong Ja, krijgt. nee, klopt. En dit shit. Nee. Ik weet hem net op de punt. Nee, want je zult je toch kapot balen als het uiteindelijk blijkt dat je Ja, nee. won hier en hij telt net. Dat klopt. Dus ik hoop maar dat ze dat corrigeert zelf. Ja, dat is Dan een ben we die discussie even dat kwijt. het helemaal mooi ding is. Ja, we willen dat hopen dat dat gebeurt. Wel lekker. De polstak op een middelste schools. Die stiets kleer van Mark van der Horst. Jongetje 84 en daarmee giet hij onder leiding. Maar Jacco de Grootste dekleer. En Jacco de Grootje de Kleer, dit maar 1 van de meter 16 En die gaat eerst. En dat zijn 12 jappers van de polstak van Holland. De leider van de wedstrijd. Jacco de Groot. Ken die dan nog wel lekker wat beetje, hè? ontdaggetjes, Joris? Ho! Dat komt er nooit, hè? Ja, ja, Dat komt ja, er ja, nooit, ja, hè? ja, ja. Ja! Oh, Oh, en waar gaat dit jongens. heen? Dit is Hij- dik oer dat balsje en dat lijkt al op 21 Ja. meter. Het is Dit is onvoorstelbaar. als Wat? van een andere planeet, werkelijk weer. Jongen, jongen, jongen. Ik zou deze springers vaker op Stijn. Ja. Misschien wordt het straks Want- van nooit weer roos. Hij krijgt vleugels. Jongen, jongen, jongen. Dus En bij de middelste batten geven we gewoon verder. Mark van der Horst. Maar die doet het net. 21 meter, zo'n en 40 beste meisken. Dat is de afstand op dit stuit van Jacco de Groot. Uit Kamerik. Jongen, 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 jongen. Dat hier we nog net zien in Friesland. Nee. Het hele seizoen nog net. En nu is er één man die het gewoon 2 keer over de 21 meter waait in één wedstrijd. Ja. Niks verder aan. Nee. Hij Als bepaalt een hier jongen gewoon hoe het werkt. Ja. Petje af voor Jacco de Groot. Nou, de vrouwje. Laura Maaien. Staat op dit stuit op het derde plak. Maar 14 joontje. 90. Ja, dat luidt er vrij tegen bij 1538. Ik bedoel, heel meterke, maar nee. Nee. Te volle risico's. Dat moet weg worden. En dus met Tessa Kramer of Sigrid Bokma het nou met wan. Want ja, Ja, die zit toch- staan gewoon 12 en 4e. Nou ja, wij als chauvinistische Friesen zit toch altijd een beetje. Hoeveel Friesen worden kampioen? En hoeveel Hollanders? Maar ja, bij de junioren op dit moment een Hollander onder leiding. Jacco de Groot, dat lijkt het toch wel heel erg dat die richting NWM-titel gaat. Nou ja, waar kan er 21 meter springen van de Friesen? Ja. De potentiële Bouke jongens de bij Jong. de... Bouke de Jong. Nou ja, goed. Misschien. Nee, maar ja, hij is helemaal gelijk, jongen. Dit is... Ja, maar iedereen in mijn PR boven die afstand. Nou ja, Isbrand zit er nog in. Ja, Isbrand Galema die had 21, 53 Ja, sprong. klopt. Dat is alleen Maar maar met een Skofselien in Weesem.
Nee, maar dat Maar is die ook had het één keer dien. En de rest van die jongens hadden nog nooit zo'n 4 sprong. Nee. Net één. Nee, en ziet ze bok, maar misschien dat Want Bart alles eruit, mooi zit. Nart eruit. En dan Ja. ben de enige beiden die het ooit verder winnen dan 21 geel. Klopt. Die leiden eruit. Ja, het is... Jere, Reinier. Die zult misschien wel kennen. Reinier Overbeek, sure. Die maakt ik een PR had Ja, al. maar die neemt natuurlijk En nog die een hele maakt hoop nou risico's. onder bak. Want ze die zien PR. Dat stiert Die zien nog nog op. 38. Ja, en dat sprongen als junior. Ja, precies. Dus echt die maat boven hemzelf uitstijgen. Nou, als Ian het kent, dan is hij het wel. Ja. Maar ja, deze druk is hij net wend. Nee. En dat doet ik iets mee, hè? Ja, maar misschien is eerst hier senior dat hij wel denkt, mijn tijd komt nog wel. Ik Ja. goed als Jacco de Groot. Ik bedoel, dat ben ik. Had er gelijk om. Ja, de Hollanders en Maar dit had hij nog nooit hoor. Want alle NK's waar hij meedeed, won hij goud. Klopt. Tot de laatste. Toen won hij zilver. Nee, dat ben ik me niet eens. Het is Dus alleen maar goud. En op misgang hier de zilver. Ja, nee, en het- nou moet er gewoon in de moet het grote aan de groep. Maar die serieus ontslag. Ja, nou dat goed, klopt. Rutger Aanstra. Ja, die jongen De nummer 3. Dat is het wel van Rutger Haastra. Als alles mooi zit, als de rug giet en Rutger die zet hem op in Haastra. te komen. Hij giet vol aardig rug, maar iets te min tijd. Wat met een mooie sprong. Ja, springt wel lekker verder. Ja, maar absoluut. het gaat krijg wat te vlot. Bij de junioren natuurlijk 2 Friesen, Rutger Haastra, Germ Terpstra en 2 Hollanders, Mark van der Horst en Hidde van Dam. Wat dat betreft ik daar een mooie finale. Tessa Grolje. Kramer dan. Komt je van het Heidenskip oorspronkelijk. Nog een keer staan springen en dan riocht erop. Ken dat? Bij Tessa Kramer. Zo Ken wel heel dat? mooi wijzen. Nee. Nou gaat ze scheef de orenkant Ja. uit. En waar is ze verder als baltje Ik net zou als mij? zeggen, als deze wel binnen de sector is, dan komt ze ik nog heel erg Oeh. in de buurt. We zullen haar dadelijk maar even pols, dat ken. Ja. Jongen. Wat ze er zelf van vindt. Wat een macht. Maar ja, riocht geen jet ik met spultje. Ja. Ik zeg even naar Tessa. Tessa, heeft even tijd voor u. Ja, nou, hier is het eigenlijk officieel al de eerste sprong. Maar wie krijgt boeten de sector. En nou liep het mij weer verder. 15,90. Nou, hij tot in elk geval riocht zet. Ja. Nou, hast nog een sprong als nou eens een keer riocht is. Waar komen we dan? Ja, precies. Ik zit er nou, ging nou krijg net helemaal lekker. Nee. Dus dan, ja, de week ook kwijt, dus we moesten er eigenlijk wat achterom klauwen. Nou ja, Ja, maar- als we verder. Als het juist hoe makkelijk als dan nog 15,90 zeg maar 16 meter springt, ja, dan zit hij 18 meter druk in. Ben ik van het zoeken. Ja, hij moet gewoon een keer goed Hij moet even vallen en de stok is lang genoeg. We hebben nou een sprong, Tessa. Daarom, alles of niks. Het waren goed, windje in de reg. Ja, ja, het wordt goed, ja. Ja, Oh. op naar 18 meter. Jan Terenauta. Tjö. Jan Terenauta. Had hij Wauw. dan een sprong met je leven? Oei, wat schande, maar die gaat echt scheef. Wat een mooie dreiging, hè? Oh, zeg jij maar gewoon op Ja, je eieren. het is De hier het prestaties vierde feest. die drippen er al, heren. Goh, 15,90. Voor Tessa Kramer is dus toch mijn onstaande eerste sprong van nota. En weer heel briek nog. Ja, het is onvoorstelbaar. Maar het is in ieder geval lekker dat ze nooit verder is dan die 15,59, want dat was ze krijgt best weer. We hebben het even nou. Dan gaan we voorlopig die discussie weer even naar de Precies, winterpult. hebben we het net maar roer. Moet van het winter maar eens in de vergadering. Maar wij blijven door. De middelste batten. Ja, Daar Hidde staat van Dam. die gele trui van net van de minste. Hidde van Dam. Hidde van Dam. Ja, die staat nou nog verder. Ja, jong. Maar die nieuwtje. Oh, eerst Sigrid Bokma. Ja, en... Oeh, blikse krijg net. Der wie is een haast. Gosje, Ja. die kinderen ik, hè? Oh, ja, zeker. Oeh, Dat Hidde mensen van zelf Dam. ook in de gaten. Middelste batten. Tjö. Nee. Die zit wel samen bovenin, Ja, hè? jong. De sokken makkelijke klimmers. Maar het is niet genoeg. Nee. Die blijft voorlopig de nummer 4 in de juniorengroep. Goh, die Sigrid. Ziet er mooi in, hè? Ja, dat... Ja. Want die staat nou echt nog verder. Precies. Maar is natuurlijk in potentie echt een medaille komen. Kan hem ik winnen. Ja, ik Zelfs, zeker top zelfs, draaien, maar... zelfs dat. Ja, maar kan hem ik winnen. Als zolang een tester in 18 meter springt. Dan had Sigrid kans. Ja. Had ik een PR van Santje in de lacht. Ik kan me trouwens voorstellen, Frederik, dat mensen zich toe zou vregen die wat letterisch gaan binnen. Waar is dan een Marit van der Wal? Ja. Maar ja, de charme van het vier, beste meisje van de NRW in ieder geval, is ik dat je je plaatsen moet. Maar voorrondes, maar limieten te springen, die laat met de dames op 15 meter. En dat slagen, simpel mooi. Marit van der Wal net.
Nee. Treien compleet mislukte sprongen. Maar de En dan insprong ken je van nog Trijken mazzel ha, hè, Ja. want er komen 8 in de finale en dan wordt het onvuld. Mijn mensen die het, als er maar 15 meter springen willen, onvuld met de betere 14 meter springen. Maar echt, daar zit ze net bij. Nee. Ze voelen gewoon letterlijk boeten de top 8. Ja. En Dus dan, die en is, dan mag je net bij mij doen. Nee, die is simpelweg dus al verslaan. En ja, dat is hoe het is. Bouke de Jong dan. Die stiet weer clear, beste meisje. Bouke de Jong, je zag hem daar. Achter op een batten. Onvoorstelbaar is correct. 20,99. Nou, pak die centimeter er dan nou voor ik maar bij. Dat gunnen we hem. Bouke de Jong. Ken die nog een keer, Safir? die Bouke goed, hè? de Jong. Nee. Oei. Wat weer makkelijk. Nou ja, had toch al de duivels in leven, denk ik. Maar, Ja. Nou, dan hebben we bij de senioren iedereen 2 keer jongen. Bij de junioren, daar wachten we nog op Germ Terpstra. Dat zou toch mooi zijn. En Gerrit Terpstra daar even de boel lekker op scoort. Die leidt wadden, maar jongetje 66. En jongetje 84, dat is zeker te dwan. Hij had je dus al 20 meter 34 sprong. en 24 sprong. En hij wil eigenlijk dat schansrecord van Reinier Overbeek, Ja. 2040, wil er eigenlijk van boord al gaan. Nou, dan is dit het moment. Reinier Overbeek is aanwezig. Dus die zult het dan niet gebeuren dat het echt al hier klopt. Dat zou natuurlijk geweldig wezen. Ja. Maar ja, je krijgt hem meestal net op bestelling. We weten van Het Germ Wol, als dat even goed giet. Het moet even kloppen, hè? Zijn oren is altijd rustig en beheerst. Mooie insprong. En nu raakt het klimslagen en Komt wel houdt weer er heel voor. Oh nee! Oeh, ja. Dan gaat het mis in het Ja. topje, hè? Hij mist de top. Zelfs Germ had wel eens een flaterke bovenin. Ja. Het hoe komt de beste, want we hadden Jedder jongen bij Anne Galen, maar bij Tevens Hopma, ja, en Jedder ook wel eens bij Nat Brons, maar als hij die toen Nederlands kampioen was. Ja, precies. Compleet door het topje. Hoe komt de beste? Maar het ben wel jaren misslagen. Ja. Goh. Het goeie nieuws is, hij had nog een sprong. Ja. Want wij beginnen weer bovenaan de lijst en dat betekent dat we de laatste springers in actie zoeken. Ja. Nog één keer, de laatste ronde van de NWM, waar hier dat juist er toch Ik nog zoek met niks dat zeggen. bijmeidsseizoen. Het is een marathonvoorstelling. We binnen heel lang via de livestream in de lucht wist. Maar uiteindelijk is het meer dan de moeite waard. Want wat ben we trakteert op een fantastische finale. Als zo nou alles weer gaan wat we net hopen. Dan nog kunnen we praten van een geweldig feestje in het Heidenskip met de Nederlandse manifestatie. Het weer de moeite waard. En het komt alweer goed, want ik geloof wel dat het nou uitwerpt worden kan. Nog 8 sprongen. Nou, dat is nog een liedje oerke op zijn langst. En dan zit het erop, binnen de NWM-kampioen bekend. En bij de Famkes, terwijl we nou in beeld hebben natuurlijk, de senioren. Ricardo Vai, 20,20 meter als PR. Daarmee zou hij natuurlijk de top 3 binnen knallen kennen. Ja, hij had al een NWM-titel in de boeze, maar toen weer naar junior. Ja, dat is alweer een schofkelien. Toen sprong we 2 keer over een jongetje meter voor de eerste zin. Precies. 2 PR's. Wat kan hij hier? Ricardo Vai. Hij doet zijn best, maar zijn wedstrijd zit erop. Hij werd 8e in de finale van de NWM. En dat is een puikenprestatie, hè? Dat is prima. Ja. Maar net genoeg voor het podium deze keer. Nee, en dan beschouwen we even naar de jongens Famkes. en de Famkes. En dan krijgen we eerst Jente van Kammen. Denk ik. Trekje 94. Ja, en die weet het, 50. Dat is de leidende afstand van Noah de Boer. Ja, en dat Jente van Kammen het echt op de heupen krijgt, dan kan ze er doorheen, hè. Maar dat lukt nou net. Oei, die gliert voort met de voeten. Ja. Ja. En dan is het echt gebeurd. En dan stiet ze nou treden, kan ze dus Stiet nog op brons. Ja. 1 centimeter achter Irza Maats. Jullie hebben van de dingen die ik coach wordt terug herhaald. Wat dat betreft een succesvolle dag voor Egel van Kammen als coach. Ja. Brons en zilver op dit moment. De leider bij de jongens is Timo van der Knaap. Tot nota. Santje 39 noteerde er. Ja. Maar er zijn meer die dat kennen. Er komen nog 3 achter hem aan. Dus hij zal nog een keer knallen willen. Ja, dan moet eigenlijk nog een heel meterke bij voor Timo van der Knaap. Het klinkt zo makkelijk. En misschien wel een meterke. Dat ken er wel. Tje, zit er wel goed in. Oei. Maar hij giet wet erop. Nee. En dan moet er in een wachtkamer. Dat maakt het spannend.
hij kan theoretisch ook naar vierde worden. Ja. Want de man die achter hem aankomen, Veran Houdijk, Brent Monsma en Jurre de Jong, die kennen alle keer hoe die Santje 39 in. Hè? Maar hij kan er ik maar winnen. Zo simpel is het ook weer. Het aantellen voor Timo van der Knaap is uiteenzet. Santje 39 is tot nota de leidende afstand. Maar er komen nog 3 kanon. Ja. Sintje er ook weer bij. Ja, het is weer heerlijk. Blauwe loften. Lichtblauw in dit geval. Ja, het is En helemaal Mr. niet vries, Bean niet die sjouwt maar terug met de proviant. Ja, die... Onvermoeibaar. Al 34 jaar, hè, zei ze. Ja, dat is hier altijd zo het begon. En die is net te stop. Ik denk de komende 34 jaar dat we hier nou het De sleet krijgt geen verder. te dwaan hebben. Laten we het hopen. Dat zou mooi wezen. Het had hem jong. Wij zeggen als eerste denk ik. Wat even spannend. Thomas van Midden, denk ik. Ja, Thomas van Midden eerst. Of Irisa Maas. Nou, ik denk... Maats. Ja. Dat zullen er even nog. Het lijkt het inderdaad dat Thomas van Midden bij de senioren daar als eerste gaat. Ik denk dat Iris Maas eerst gaat. Nee, ze zit wel wat aan liggen, hè? Ja. Thomas van Midden, beste prestatie, Jochetje 32 in die finale en die rijdt het correct net op. En dus Iris pakken we- Maas. Die zit mooi in een stokje, maar die neemt juist de volle risico's. Maar ze kan heel blij wezen met haar nieuwe persoonlijke record en op dit moment haar zilveren plakje. En als Berber dan wel of net verder als ze springt, zij gaat sowieso naar de huldiging. Brons of zilver zal het worden. Ja, het Dat is is wat- aanstrijken, dat jongens, want het is alles of niks nou. Deze fase zitten we nou, dus ja, er zullen ook wat meer weersprongen komen. Er moet een hele product goed gaan. Willen jou nou nog een van het goud afspringen? En op de middelste schans is nou het wut aan Ferran Houdijk van Ja. de afdeling Polsbroekerdam. En die maakt Santje oor 02, die maar- Santje 39 in en dat slag het hem net. Nee, dat bezit in ieder geval van Timo van der Knaap dat er bij de beste trein zit. Dat weet er nou al zeker. Hoor die mis wis. Ja. Ja, dan zal ik eens even een hapje inmaten, want ja, we zitten hier al een schotje. Dit was niet de steed, denk ik. Ligt in er. En fastfood, ik zeg het altijd, niks beter dan fastfood. Zeker in het weekend. Daar moet je al heel gebruik van maken. Ja, Ismael Galema staat pols te zetten. Ja, wat kent die nog, hè? Die hoeft echt maar één keer joch terug Ja. gaan. Want als eerlijk zijn, op papier, als er één is, papier. waar ik het nog van sjoch dat hij het mogelijk doen kan, Ja, als het heel eerlijk bent. is hij misschien wel de enige. Ja. In potentie. Misschien ziet ze... Ja, die maakt echt, dat ken. Die ultieme maakt er sprong. 4 boven en zelf uitstijgen, maar hij had het een keer niet. Ja, nee, en iemand heeft die polster. Ik zou ook griezelijke 4 in het wetter. Dus als die rug giet en boppen in en horizontaal eruit. Ja, dan komt die 21-47 inderdaad in zicht. Brent Monsma staat ik pols te zetten, maar wij moeten natuurlijk eerst even naar de vrouwen. Ja. Naar de famkes, mag ik zeggen. Want Berber Haastra staat nou nog vierde. Maar ja, als die 14 meter springt, staat ze niet een klap te worden. Ja, moet wel even dan boppen haarzelf uitstijgen terug naar PR te springen. Maar waarom zou dat net lukken? Onder deze mooie omstandigheden. Wat zit er nou in vet? Ja, Nee. dat is een snel afscheid op deze manier. Ja. Zo. Het is al helder. Het is al bekend. Ja. Want nou de boer is de enige deelnemster nog. En net één kan haar meer inhalen, dus... Nee. Bij haar debuut op het hoogste niveau, dit hier voor het eerst in de eerste klas. Voort en dadelijk zijn NFM-titel. Ho, wij gaan naar Isbrand Galema. Ja, dan moet het nou gebeuren. Goeie jongen in. Zweeft weer heerlijk naar die polstek. Maar hij Oei. heeft hem precies de vierste in. Ja. Oeh, Ja. we hadden er toch even een... Kreet die we net herhalen Nee. zullen. Het jouwt Dat wel vinden on- we net niet, ja. het jouwt wel... Nee. Het jouwt wel ongedreven niet van deze Isbrand. En dat is ik alleen maar gehoord. Hij hier duidelijk naar wat moois in de gedachten. En nou de boer, dat wordt dan de opvolgster van Berber de Vries. Die het vorig in 15 meter zegtje sprong. Misschien is dat nogal iets een motivatie. Nou, en wij zeggen bij ja. de jongens, nou Brent Monsma. Ja, want die stiert echt maar gewoon vierde. Die stiert gewoon vierde. Het niks te verlen. En is in Friesland toch de klassementsleider. Dus die had toch wel een bepaalde status. Precies. En maar een PR van Jochetje 37 is die Hij maakt er jocht in inderdaad. Hij maakt er jocht in, maar hij gaat elke keer direct naar de insprong al naar
voor us links. Juist. Voor hem links. En dat had toch te krijgen, maar hoe je in die stok springen. Ja, daar heeft er momenteel een probleem hoor. En dat is lastig om dat eruit te krijgen. Ja. En dus zal Brent Monsma genoegen nemen met hier wol met het 4e plak. Ja. Ja, hij helpt de finale. Hij helpt ook de beste fjouwer. Maar dat is het eindstation voor Brent Monsma hier op deze NMM. Ja, want de boer die begon gewoon vorig hier, of dit seizoen, in de 2e klas. Hè? Ja. Want vorig hier had ze een kliniek volgen. Van de eerste sprong. Vond het Tweede klas wat sprong, beetje muziekje. Precies. Goed klassement opbouwd. En daarna toen ze kwam. Ja, zij kwam, zag en overwon. Daar komt het op deel, want ze won haast alles. Dat ze weer won, zeg eigenlijk. Ja, haast alle wedstrijden. En nou dus ik haar eerste mooie NMM-titel. De winnares van de NMM bij de Famkes is Noah de Boer. Zij gaat nou uit koers, maar wint hier haar eerste gouden hengerke. Ja. Met 4,54 meter. En dat is toch een monsterachtige prestatie, hè? Ja, daar is ze blij mee. En dat snappen we. Neemt de felicitaties van vriendinnen in ontvangst. En een kroepje natuurlijk, dat zei je het. En ik denk dat dat Heitemem binnen. En die kan Gruts kwijzen. Ja, de mensen uit de atletiek zullen hem misschien herkennen. Willem de Boer. Oh. Marathon, hutrenner. Sure. Is heel goed op dat met. Maar ja, had toch wat sportieve gain op het achteroerbracht. Misschien is mij ook wel een jacht in de atletiek of in turnerij, ja, dat weet ik net. Maar de dochter had in elk geval de goede kwaliteit nodig. Nou, Sietse Bokma. Dat moeten we rustig stellen, deze Noah de Boer. Sietse Bokma boven hemzelf uitstegen, Joert nog. Ja. Had al een hele knappe serie. Precies. Maar ja, stiert met 20 meter trekking gewoon op de 4e plak. Ze is net eerst op het ereschafat. Dat moet toch lukken, Sietse Bokma. Kan er nog een beetje bovenop leppen? Nog 1 keer. Maar het doet de punt. Slag het net. Nee. Alles stiet op scherp. Monsterachtige wedstrijd. Ja. Maar geen prijs. Maar je bent vierde. Jurre de Jong. Nou, hij krijgt over een week goud, hè, betrouwerij. Dat moeten we hopen. Ja, dat dat een gouden hanger wordt. Jurre de Jong inderdaad. Ken hij nog? Is titelverdediger. Keverien. Maar weet nou dat die NMM-titel dit hier naar een oor gaat. Timo van der Knaap. Ja. Jongen. En die Timo van der Knaap is al 2 keer Prins van Burgum oprichten en wint nou de NMM. Juist. Wij hebben een nieuwe kandidaat voor het FK in. Hij presteert altijd op grote wedstrijden. Dat is duidelijk. Jongen. Dat wordt er prima. Jurre de Jong eindigt dus met het brons hier, Vliene Iergoud. Toch een knappe wedstrijd. En hij blijft natuurlijk kandidaat voor eremetaal op het FK. Ja. Maar Joert, wie hij net de beste? Nou, dan hebben we in ieder geval 2 kampioenen uit het Frieske kamp. Ja, we gaan naar de vrouwen. Maar nou de vrouwen. Want Susanne Mulder, ja, die stier heel de tijd op de eerste plak. Maar shot Tessa Kramer haar voorbij vliegen. Ah, maar die is nou net verslaan, hè? Die 15,99 is van Susanne te beleven. Maar dan moet het alweer kloppen. En het klopt alweer. En de Jen, ja, sugar zo. Jongen. Ja, dit komt heel dicht in de buurt. Dit koegel is verder en dan wordt het weer centimeter werk. Dan wordt het weer centimeter werk, Frederik, want... Het weer 15,99 van Tessa en dit zit het zien om. Lindsay Light op 16 meter dat het goed is, die rakken ze om. 15, dit wordt jongen, 15, 97, 98, 99, 16 hier, ja, 16 0. Het kan wel 16 meter worden. Poep. Wat een finale. 16-02, 3 centimeter, jongens. Het gaat echt nergens hoor. Wat een heerlijke wedstrijd. Mag ik ook mijn Tessa nog een keer? Ja, nee, zeker. En ik en Sigrid Bokma ken dat. Ja, en die ken ik nog, ja. Want zo simpel is het ook wel. Je staat nou eerste, maar je kan hem wel trainen. Ja. Mark van der Horst op de middelste batten. Die tenderleerling had bij de junioren, jongetje 84. En Jacco de Groot natuurlijk. Jacco de Groot. Ik zeg altijd de Groot, maar het is de Groot natuurlijk. Daar komt er. Het hem wel lekker beetje. En giet weer makkelijk naar boven. En hoe ver giet er dan? Jongens! Hij giet richting de 22 meter. Dit is toch net een filmpje? Het is net een filmpje. 21 zegt je. 21 47. Zo gek als een door. Werkelijk. Dit is een schaansrecord, denk ik. Ja. Verleden dier, Rian Baas, 21,69. Ik denk dat het verder is. Ik denk het ik.
Jongen. De eerste sprong eer in Friesland maken, denk ik. Zo, jongens. Extra je centimeter verder. Wat ben die centimeters, joh, belangrijk. Zo. Onvoorstelbaar. De eerste sprong ooit in Friesland maken. Nee, in het Heidenskip. In het Heidenskip, maar toch ik in Friesland? Nee, Oh. Burgum had er al 21 jaar een 90 sprong. Hij doet dat dan, denk ik nog. Nou, oké, vooruit maar weer. Ja, maar dat is Burgum. Maar dit is wel de eerste Ja. sprong ooit in het Heidenskip. En hij is gewoon elkaar. Jongen. Jongens, deze Maar- borden. 16-12 bij de vrouwen. Ja. 21-12 zondag bij de maalje. Piekenvel, werkelijk weer. Topwedstrijd. En we zijn er nog eens. Jacco de Groot, hoe krijgt het van elkaar, werkelijk weer. Wat Dit hier een- net 21 meter maken, hè? Nog Nee. treien in een wedstrijd. In één wedstrijd, hè? Treien in de NOM-finale. En in van 18 zal nog even tussen draaien. Ja, jongen. Nou, Jere, Laura Maaien. Ken die nog meedoen om de prijzen? Zit de in vrouwen- risico? Nee, beziekert het naar hartelust, maar eindigt met een wierpak. Zij zit in een wachtkamer, staat voorlopig treden, maar daar komen nog Tessa Kramer en nog Sigrid Bokma. Goh, nou ben ik benijd wat voor effect dit had op een Reinier Overbeek. Want Ja. die wordt altijd prikkelen, toch goede afstand. Wij zorgen hier een kleursteen, Ja. dat is een schaansrecord, Precies. 2022. Bij Jacco de Groot. En wat doet dat met Reinier Overbeek? Ja. Want vlak hem net uit. Ja, Rutger Haanstra, mag ik zeggen, die is natuurlijk in een juniorenwedstrijd dwaande. Ja, Rutger Maar wij Germ. beginnen, nee, Reinier Overbeek. Precies. Maar die is eerst. Ja, dan hoeft die trainer erop voor dus qua klassement. Daar staat hij op de Treden. derde plek met 20 meter 15. Ja. Dat is natuurlijk wel een behoorlijk gat. Oeh, wat Soort doet Reinier? risico's. Nee. Soms zit ik in de Kening, Jacco de Groot en de Prins, Reinier Overbeek. Ja. Ian en Traaien en Bouke de Jong stiet daar keurig tussen met 20-99. Op zilver, die krijgen we straks nog een keer. Kunnen wij mooi ons concentreren op de middelste batten? Want die strijd bij de junioren is nog lang net beslikken. Daar staat op de eerste plak nog steeds Mark van der Horst met die nieuwtje 84. Maar we krijgen nou Rutger Haanstra, no treden, met nieuwtje 57. Nou, dat is ook een jongen die 20 meter springen kan. Absoluut. En die het lekker in de wedstrijd zit. Ja, Geert Hilde nog krijgt wat te hurt hoor misschien. Toch dat hier van de twaard wankert, ja, Rutger of Germ. Want die Ken ze maar. jongetje 84 die is te biljetten. Stiet scherp, maar het is niet onmogelijk. Nee. Rutger Haanstra, laatste finale sprong. Mooi jongen in. Hij heeft hem goed beet. Oeh, nee, nou nee, maar nee, er nee, te nee. bot corrigeren. Nee, ik dacht al, hij de dribbel op laatste wie toch een Ja. ietsje schande. Nou ja, een mooie wedstrijdsprong. Precies. Jongetje 57 is absoluut een prima afstand. Ja, hij loopt op dit soort treden. Maar in het Heidenskip op de NWM kom je dan heel goed op het derde plak. Ja. En misschien zelfs wel vierde. Zij iets voor het niveau. Ja, Tessa Kramer, precies. wat ken die? Ja. Want die springt al 2 keer topsprongen, maar ze gaat heel niet breek. Die met nou vol in de onval. Dus die man een keer joch gaan. Ziet krijgen hoe 8 meter, hè? Ja, maar goed, eerst maar een zandje in. PR Sandje 24. Superloop. Tessa Kramer. Laatste finale sprong. En nou joch gaan en dat slag het net. Oh. Ja, verrassend, hè? En dan hebben we je toch een daar in een verrassing. Want Ja. dan, want bij 15-90 word je dan gewoon maximaal 12. Tweede, precies. Oh. Oei. Hè? Ik ter En Sigrid Bokma komt nog. een heeg niveau. Jongen. Voor de hierbal Marit van der Wal, zegt je 39. Nou, dus zegt je 02 Susanne Mulder. Jan Teerde Nauta als hij het kleer. Hij is de ene laatste senior die nog in actie komt. Ja, en die moet een heel dik persoonlijk record springen. Ja. Zit Maar wel springt goed in de echt wel lekker wedstrijd, een hè? Zit wedstrijd, wel goed in de wedstrijd. En dit is dreiging. Hij had het bezocht. Ja. Jan Teerde Nauta Smaakmaker, dat zeker. eindigt met 48 op het 6e plak. En daar krijgen we nog Bouke de Jong, die het al zeker is van zilver. Maar dat schitterende PR van 2099. Fantastisch. Ja, Bouke die had het ik fantastisch dingen. Maar goed,
baas boppen baas, zoals ze kennen, hè? Ja, nou Jacco dit de Groot. had je verliezen van een man die 3 keer over de 21 meter springt. Dan ga je eervol. Ja, nee, ik zou graag zeggen, daar ben je het eigenlijk net Sint-Elier. Nee. Maar natuurlijk, Bouke het nog een sprong en ze is nooit, maar... Ik maak het nou ziekje, maar ik ga nog nooit een Nee. wedstrijd zien met 1 lepper 3 keer over de 21. Volgens mij is dit een unieke. Ik denk dat je gelijk hebt. Middelste batten. Hidde van Dam. In de gele trui. En Nou, die kan klimmen nou. als een grutten. En die Hij ligt er gaat binnen. scheef. Ja, hij heeft het in de gaten, die gaat te 4 koers. En dan wordt Hidde van Dam gewoon 4e. Ja, dat is Mijn duidelijk. 9 meter 9. Ja, Goh, wat een niveau. het is echt bizar. Buiten categorie Jacco de Groot. Sigrid Nou, Bokma dan. Martin de Jong. bij de Fralie. Zit op de eerste rang. Onze huisfotograaf. Die kan even een plakje ziekje, want Sigrid Bokma maakt het onstalten voor haar laatste sprong. En daarmee gaan we dan ook de categorie vrouwen afsluiten. Zij is de laatste die nog wat doen kan aan die stand. Zij stiert nou 4e, Ja. maar 481. Vind je het net, zij sprong van Midgie in een voorronde, Sigrid Bokma, 16-22. Ja, Dan begint al weer op 0 in die finale. Maar zij had gewoon de eerste afstand van de dag. hier goud west. En dat kent dus nog steeds, want denkt wie toen had de sprong. En nou, dan moet het in de vierde gebeuren. Uit de ingekennen. We zijn benijd. Het Eén kent dus keer nog. rechtdoor. En het, Eén keer ze zit er goed in, ze zit er goed en in. het shot er best uit. Dat krijgt net Bing Bang. Nee. Oei, oei, Ja. oei, oei, oei. Dan Jongen, is jongen. het toch die Dekselse Suzanne Mulder die in haar allerlaatste sprong krijgt 3 centimeter verder springt als Tessa Kramer en wint hier met 16.02. En Sigrid Bokma, gaat hij dan wel de nummer 3 voorbij? Ja, die schoot op naar brons. Ja, dat denk ik. Minimaal 15.69. Nou ja, dat is toch een prima Ja, nee. toernooi wat ze hier springt. Precies. Maar het is slechts brons. Ja, het is... Ja. Wat een wedstrijd, Wij jongens. krijgen nog 1 senior, Ja. dat is Bouke de Jong. En wij krijgen nog 1 junior, en dat is Germ Terpstra. Ja. Nou, Bouke. Nou ja, Bouke de Jong die had de Jonne van zijn leven al. En ken er nog meer. Die Die springt kon ik wel goed zeggen. leuk. Maar hij sluit aan met een zilveren medaille, met een gouden ronde. Een persoonlijk record van 20.99. En hij had de Friese senioren hier bijzonder heeg gehouden. Met een prachtig PR. Achter de ongenaakbare Jacco de Groot. Die wint hier met 21 meter 22. De vierste sprong hier in het heidenschip. Germ Terpstra, Wat die soort kan de dat wedstrijd mooi, nog op een kop zetten hier. Ja, Stiert tweede met Njontje 66 precies. en Mat Oer Njontje 84. Ja, en dat kende. Maar dan moet dat al hier wel kloppen en rug doorgaan. Oeh, trorennen. Het hem goed beet. En no, Trorennen. en no. Trorennen. Ja. Trorennen. En eruit. Oei, ik denk het. Oeh, Ik denk het net. nee. Oh, wat scheelt het. Hij hier krekt hem in iets van die mooie uitsprong. Ja, Wat een wedstrijd. Ik derde. jongen, die persen direct. 1882, Njontje 66, 1850. Het is een serie om toch een Ja. rinkje te hellen. En dit is wel een hele dikke jochentje meter, hè? Maar het is, het krijgt net genoeg. Vrees ik. Het weet mag niet nog eens- met hem worden, maar hij... Nee. Njontje 45. Nou, deze juniorentitel gaat dus naar Mark van der Horst. Zijn allereerste finale sprong van Njontje 85 blikt de winnende. Het zilver is voor deze Germ Terpstra. Met Njontje 66. En het brons in deze categorie gaat naar Rutger Haastra met Njontje 57. Ja. Goh. Wat een finale, jongens. Dat betekent dat de weergoden dus Joert wel gunstig winnen. Dat we een volledige finale liepen kent hij hier in het heidenschip. Dat we 5 fantastische kampioenen hebben. Voor de volledigheid nemen we ze nog even op Ja, Hendrik we hebben Murk. dat even nog aan. Nou ja, bij de senioren, ja, daar is maar één man die de jacht had op goud. 3 keer over de 21 meter, maar als toppunt 21-22. De titel is voor Jacco de Groot. De junioren. De junioren, daar gaat de titel naar ik een lid van de Polsterbond Holland, Mark van der Horst. Hij wint uiteindelijk maar een jochentje meter 85.
Bij de vrouwen wie het echt bloedstollend spannend. Want Tessa Kramer liep te winnen met 15,90. Maar de titel gaat naar Susanne Mulder. Afdeling Vlist met 16 meter en 2 centimeter. Bij de jongens, daar bloed wordt de Frieske eer dan toch even mooi verdedigen. Timo van der Knaap, hij wint er heel mooi met centimeter 39. En de categorie Famkes wie ik bloedstollend langs kop over kop. Prachtige persoonlijke records. Maar de allerbeste wie je toch Noah de Boer springt voor de Rielst. Eindigt op 54 en pakt haar eerste gouden NWM-hanger. Zo is het. Wij meisje u hier op voor de prijsuitreiking. Jo kennen nog even meisje en in de vierde. Wij zullen letter de reacties samelen van de kampioenen. Die binnen haast alle keer waarom te vinden bus op de website van Omroep Friesland. Vanuit Jere zeg ik dank namens cameraman Corneille Bitiri. Die 2 dagen lang Jere hem het skompers draait had om alles voor jou in beeld te brengen. Ik bedank Hendrik Murg-Haanstra. Ik doe, wie is die samen 2 dagen even onder de pan. We hebben het best te maken, Frederik. Mijn naam is Freek Wijma. Wij hebben mij groot genoegen jou deze beelden bijgebracht. Ik zou zeggen, zie nog even gezellig mee, want de camera bloedt nog wel even op het zandbed staan. Daar zal straks de huldiging plakvinden van de gouden, de zilveren en de bronzen hingertjes. En volg je vooral straks ook uw website, want de nijpeteren die zullen nieuwsgierig wezen. Die volg je zo gauw als mogelijk. Voor nu, dank voor het zien. Het eerstvolgende grote Philip evenement wat live te volgen is 19 augustus, Hendrik. Ja, dan het Fries kampioenschap 4 hebben, de strijd om de zilveren pols. Daar ben je erbij bij, Frederik. In Weesum. Graag tot dan.
Livestream commentaar. Ja.